IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Alles onder één dak, dat is Campernet. Als dealer van Hymer, Carrado, Eriba en LMC vindt u bij ons een ruime keuze aan nieuwe en jong gebruikte campers. Maar ook voor onderhoud, reparaties en accessoires bent u van harte welkom. Zo heeft u alles voor uw camper onder één dak. Alles zien? Kom naar Drachten. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hegel Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
Er staan wat golfjes hier op de IJsselmar. De vlaggen die wapperen en de wien moet draaien. Dit is dag 2 van de IFKS 2026 op de IJsselmar bij Starem. Mart Huisman, welkom. Daar bent weer de commentator van Change Stewart in de C-klasse. Als ik maar zo'n beetje achter mij zag en doe ik, dan zag ik scootjes die het vooruit komen. Ja, klopt. Ja, goeiemorgen. Ja, de scootjes die ben nou mooi aan het varen. Ja, en zal dat nou liek het hebben van de morgen al een beetje wien. Van de morgen hebben we nog een beetje wien. Ja, daar proef ik al in dat er wat gebeuren zal maar die wien. Ja, nou ja, zoals Flint Dierik van de morgen even maar Jan Jonkman bellen. En ja, hij joeg toch wel aan dat, nou ja, omdat het nou de lucht wat warmer is en het land is nog wat kouder, zou hij er van, nou ja, daarom hem nou nog wel wat wien. Maar hij verwacht het eigenlijk dat de wien er wel wat uitvalt. Oei, en hoe laat hebben we het dan ongeveer? Hoe koerde daar al iets hoe zezen? Ja, toch wel op het einde van de morgen al. Einde van de morgen al. Dus ja. dat is budgetten, wij roem de beeklossen, die just er ik net teruggang. Ja. Dat maar we een beetje in de gaten houden. We even een beetje in de gaten houden. Maar hij zei ook wel dat op het einde van de middag zou er dan wel weer wat onheil. Dus okay, ja, dan hebben we wat meer wien. Ja, die laatste 2 klassen op de dij, de Lietse A en Grutte A, die hij juist gewoon zielekind. De C-klasse en de B nog net, die hebben wel zield, maar nog geen volledige wedstrijd. Als we even sjuggen naar de C-klasse juster. Die winnen al meer dan een uur dwaande. Ja, dan toch eruit. Ja, we hadden juist er alweer het weinig hoor. Maar laten we toch even de start meenemen. Want dat is toch een belangrijk onderdeel van de wedstrijd. Hoe is de start bij de C? Ja, nou, als we dan sjuggen naar de start, dan wie het ja, toch wel een hele hoop die wel aardig te let wieden bij de start. En dan zeggen we dat de Vrije Vogel en de Zinnekening eigenlijk wel de mooiste start hierden. Die roemen ik wel een eindje uit met z'n tweeën. Maar gedurende de wedstrijd zeggen ik dat de Waaksdom, dat die toch wel vrij dichtbij kwam. Die startte op een zondeplakje, kwamen ze boven. En bij de beneden winnen ze al vijfde. En nou ja, zoals de Sjoerd en ik het zeggen, misschien op een gegeven moment leiden ze wel virtueel op een eerste plakje. Als ze terug in het zielt. Oh, dat is wel echt een mooi vooruitzield dus. Ja. De Waaksdom. Wel ooit dat hoor. Ja, ik denk dat dat wel een van de grotere skippen is hier uit de vloot. Hebben waarschijnlijk dan ik het meeste tuig. En ja, maar die weinig wien, dan is een grut tuig ik wel even lekker. Ja. Is het een favoriet in deze klasse? Qua skip zoen we ze ja zeker. De bemanning en de skipper ik wel. Maar wat we juist al zeiden in de voorbeschouwing, ja, een echte favoriet. Die hebben we nog net, misschien een persoonlijke, maar net op basis van nee. Van uitslagen of van hoe de jaren zield is. Nee. Het is nog een verrassing wat er in deze klasse gebeuren kan. Ja, dat is het zeker. Ik denk dat er ben echt wel meerdere kansen hebben ze om te promoveren dit hier. Ja. We hint al even kwart oer het waar. Welke windkracht, of hoeveel knopen worden er voorspeld in deze wedstrijd? Ja, nou, Jan die joeg aan dat het nou een knopelstrijd zou wezen. Nou, als wij nou zelf hebben zeggen, denk ik wel dat het er een knopelsize is. Maar dat er wel wat meer ouw neemt. En ja, ik denk dat er, nou stiet er een liedje 2. Dus dat, we hopen dat dat steen bloedt. Die kunnen wel zielen? Ja, die kennen wel zielen, ja. Het liep erop dat ze zijn nou ook bezig om de start erin te lezen. En dat is de klasse zielen giet. En hopen dat het net zoals Juster, dat ze wel starten en net finishen. Oh, dat zou wel echt een hele sneuwe boel wezen natuurlijk. Ja, dat zou wel heel zonde wezen. Ja. Daar geven we net van. Dat mag we net haken. Gewoon een gas erop, zijn ze Juster. Ik al zei Walter de Vries, die hier de adviseur is op de Vrije Vogel. Ja, dat Jere kreeg van Sjoerd inderdaad, dat hij adviseur is op de Vrije Vogel. Hun zijn ervan overtuigd dat ze de hele wedstrijd eerste leiden. En dat ze er net van binnen wist. Maar nou ja, tot het moment dat de wedstrijd eruit ging, zeiden wij van... we weten dat ik net zeker, want ze binnen net meer bij de boventonnen wist. Maar, de Waaksdom zouden ze dan inhellen haar, mogelijk. Nou ja, dat wie uw analyse. Ja. En dat is goed, hè? Ja. Ja. Ze lezen de baan erin, ze binnen het waande. We zullen ze mooi rondvaren om de ton erin te lezen. Als het zo besjust, wat voor baan krijgen we het? Ik heb er net helemaal nooit zien, maar ik denk toch wel weer een op-en-delbaan. En die kan ik vrij makkelijk verslepen. Ja, dat is om beter te dwaan op de winden wat
Ja, Tijd. als er wat rommelt of hij wordt, dan wordt het wat beter te verlezen. Is dat ik net een heel makkelijke reden dan om doen te zeggen we door elke dag op een delbaan? Of? Nee, dat net. Het is wel een van de mooiste banen, vind ik persoonlijk. Omdat je dan, bij de ondertonnen krijg je natuurlijk een keuze. Ga je linksom of ga je rechtsom? En dan kom je beide, als je net bij elkaar uitkomt, dan kom je beide in Noorderslag. Maar nee, dat is net een reden om iedere dag die banen maar in te gooien. Nee, zeker niet. Dan zeggen we bij de SKS, daar zult zelf ik mij op het Ljouterscootje, dat we een baan hier mooi een dubbele gate, mooi 2 keer onder zowel en bovenin een gate. Kan dat in de IFK's gebeuren? Dat vind ik een hele goede vraag. Dat durf ik net te zeggen. Nee, dat moet ik even in het handboek zien. Ja, moet ik even in het handboek zien. Als die baan erin stiert. Ja, ik vond dat persoonlijk wel een van de mooiste wedstrijden eigenlijk. Omdat, daar heeft boven ik gewoon een gate. En dat is, dat belangrijk heel dicht bij elkaar. Dat is wel een spektakel, ja. Ja, zorgen dat ervoor dat het dicht bij elkaar blijft? Want het weer wel uniek. Dat zorgt het er zeker voor, want oors heeft natuurlijk maar die spreader en dan sluist alle keer op elkaar aan. En dan moest alle keer naar diezelfde tonneta. Ja, nou heeft bovenin ik de keuze welke tonnen dat pakt. Dus dan bloedt het dichter bij elkaar, absoluut. Ja, nou, zie ik je even uit dat in de IFKS ik een mogelijkheid wijzen kan. We hebben nog net jij de schoenen, volgens mij. Nee. Dus het nota gewoon een gate onderin bij het eind van het Vaderwiense rak werd dan de karmakkenwerk in. Ja, dat denken we. Er hing het nog geen baan in, dus dat geven we straks even zien. En dan lezen we wel, of dan laten we even met een mooie beelden zien wat voor baan dat erin luidt. Hoe ze de ton met de ronde en ja. Ja, juist bij de tonronden, het is juist natuurlijk net heel volle wien, maar juist welke scootjes die beter ronden als oren? Daar zul je zeker wel verschil in. Alleen dan hebben we juist natuurlijk net echt een wedstrijd gehad dat er volle wien stond. Dus dan is het vrij moeilijk dan om bij de ton te komen. Dus dat, ik heb het nou nog net heel volle, hoe ze ze. Moet ik net te kritisch wijzen natuurlijk, maar... als het echt heel min is, dan mijn Sjoerd en ik er wel een beetje wat van sissen. Vinden wij. Ja. En dat het een hele mooie tonronding is. Ja, dan benemen we hem helemaal. Ja, dan benemen we hem helemaal. In de boekjes. Ja, hartstikke goed. Nou, ik ben benieuwd. Het wordt nog even, maar we denken gewoon dat we een kwartier union starten kunnen, volgens mij. Ja, daar geven we vanuit. Daar geven we vanuit. Mart Huisman, dankjewel. En succes dadelijk met het commentaar Jan. Together weer van Sjoerd Hofland. We wachten nog heel even op meer informatie vanuit de wedstrijdcommissie. Maar het lijkt erop dat we dadelijk gewoon starten kunnen. Ik wens jou een hele mooie maand, mooi de C-klasse.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Goedemorgen, deze prachtig mooie morgen vanuit Staveren. Wij zitten weer klaar voor, Matt. Wij binnen er weer klaar voor. Ik stond krek al even bij Maaike. Sjoerd was nog even bezig om het skipgoeddel te lezen. En ja, het lijkt erop dat we straks van start gaan met een mooie win. Ja, maar een op een delbaan, de gatebaan, zoals we juist direct begonnen binnen. We zijn helaas net eindigen juist met de C. Ja, we zijn wel eindigen, maar net op een finish. Dus alles lijkt erop dat we dat nou wel in heli. De eerste boei is rugsom, stuurboord om. Dat is correct hebben we onze juster, toen zijn we bakboord omgegaan. We gaan nou stuurboord om. En we hebben mooie, er staat nou nog een mooi windje hier op zee. Ja, zoals ik al even zei, verwacht het de Waman dat de winnaar wat uitkakt richting het einde van de maand. Dus ik denk dat het zaak is dat we straks gelijk in één keer goed starten. Ja, we zitten denk ik een minuut is 10 nog voor de start. Zie je dat de skippen al redelijk in de buurt van het startskip blijven. Om die start goed voor te bereiden. Want dat, nou ja, de Hestel heeft hier het voor nodig. Hier zien we het startskip. Mooi rugbeeld, de 3 haringen. Het juist direct, denk ik, ondanks zoals ik ze pas zei, dat we juist net eindigen binnen, had hij toch een mooie wedstrijd zield. Veelbelovend. Deze man nek van de leger worden. Hier zien we hoe de wedstrijdleider Saskia Westerhof de startlijnen onder het uitpeilen is. Die broekt daar het welbekende stokje met een wollen draad voor. Ja, want dan zorgen ze eigenlijk dat die bovenste ton precies heeks op de startlijn precies heeks op de bienluid, hè? Ja, op het stokje zit vaak een treienhoekje van een stieltriet of een stripje. En dat het wollen tritje precies boven het stiel hangt, nou ja, dan is het heeks op een wien. Als je je rugbeeld op een kort direct 2 VIP's. Baan C hebben, mooi een groene vlaggen, stuurboord om. We hebben de klok in beeld en we starten om kwartieren jongen. We zitten 30 minuten voor de start. Dan zullen we 3 minuten die IFKS-vlaggen omheen gaan en dat betekent dat we 10 minuten voor de start zitten dan. Ja, dat we nou even zorgen naar Juster, Sjoerd. Denk je ook dat er al wat meer favorieten worden? We hebben natuurlijk net de wedstrijd uitzield, maar... Nou, die ben we misschien juster in het voorpartij een beetje vergeten Eus Nieuwenhuis, maar de Vrije Vogel. Die had vorig hier, nou hij kon krijgen in de oorsluiting vinden bij de top. Maar hij doet daar achter de eerste 3 of 4 het toch knap mooi shield. Ja, hij heeft volgens mij nog een wedstrijd doen, Flint hier. Ja, klopt ja. Dus daar kunnen we, nou, die kunnen we denk ik voorzichtig gewoon wel een beetje opschreeuwen voor het podium. En voor de rest, ja, de Waaksdom voel juist erop, hè, de man uit Workum. Ja, die hielden de gang er aardig in. En ja, maakten ik mooie lange slagen, knikje leger en gewoon zo volle mogelijk gang houden. Mooi Sando om eerste boei en op een gegeven moment, nou ja, vanuit uw eegpunt Lines op een gegeven moment op kop, vlak voordat de wedstrijd eruit ging. Ja, daar wie net iedereen het maar in is. Dat krijg ik al even met Maaike nog goed aan, maar er wie een bepaalde adviseur aan boord, dacht ik, bij de Vrije Vogel. Ja, nou, als je het je voorop leest, dan is dat soms ja, net helemaal weer
wij op hopen, maar op zich voor het eerlijke kampioenschap is het denk ik een goede beslissing best. Ja. En Hester juist nog helemaal, want hier is juist nog helemaal Walter praten, dacht ik. Ja, Walter die vertelde dat hij mij het shield op een vrije vogel. Maar die wien op zich dik tevreden. Ja, alleen op een gegeven moment op dat stik dat zij in het midden van het veld zit. Hij zei ja, wie gewoon helemaal niks meer. Nee. Om wien. Ja, dan... Maar begrepen ze de beslissing aan boord? Om Jawel, de ja. wedstrijd Ja, ja, zeker. Inmiddels ik denk nog een 1 seconde voor het 10 minuten zitten. Ja, en dan begint nou eigenlijk het spul al hè, voor de start. Je moet je nou een beetje voor in bereiden op waar het je starten willen. Ja, hier hebben we de beelden van het startskip. We kennen het net helemaal jam, maar voor zover weten hing het de IFKS-vlagen erin. Dus dat betekent dat het 10 minuten wist is. Ja, en die hing het in die hegenmergst onder de rechterkant en daarom zie je hem net. Die zit helemaal in het topke. Ja, voor Zouderse Krekkelzuiden hebben een gate. Een op- en delbaan. Maar onderin de gate. En maar toch zat het nou lieken. Een prachtig mooi windje om even een mooie pot te zielen. Ja, dan liep het er toch wel een stukje beter als Juster. Ja, hij liep het een mooie. Hè. We hebben Juster nog zeggen dat die stroken echt hoe de maallijn. Maar hele blakken stikken ertussen. En liep het nou toch een mooie constante wien hoe de hele breedte van de baan. Zoals de buurs wel eens zeggen, hij is helemaal gevuld. Precies, hij is helemaal gevuld. Hier we hebben het boordje die leidt bij het pinend. De starttonne. En daar zie ik weer iemand met een stokje en een tritsje. Ja. En eigenlijk is dat nog de enige tonne die is nou nog een beetje verslepen kerst, hè? Ja, die tonne bij het skip die heeft net zo volle invloed op eigenlijk op de startlinie. Maar deze boeien die lissen ze vaak krek een beetje verdeliger. Zodat het veld er mooi verspreid over die lijn heen. Dat één kant van de lijn volle verdeliger is, ja, dan wordt het er automatisch drokker. En dan heb je gauw een valse start. Dus weer rugs in beeld, maar de witte zuil, de lege Waldensjuggen ziet er juist wel aardig bij. Ja, Shielde denk ik op een gegeven moment op de vierde plak. Ja. Hieronder in beeldje weg hebben we de winnaars van de laatste trui hier. Vorig jaar natuurlijk Arne Heerskop. Maar vocht toen een heel full duel uit met Jochem Tadema van de Lietse Lies. Dat eindigen met een straf voor Jochem Tadema. Mooi intens moment wie dat. Dan hebben we in 2022 de trui Warpen van Ende de Vries. Vorig jaar vierde in de B-klasse. En in 2023 Gerrit de Vries, maar die Gerrit de Vries. Ja, en dan krijgen we dit hier in de C-klasse een nieuwe winnaar. We krijgen sowieso een nieuwe winnaar, ja. Ja. Door net te zeggen eentje die nog nooit woon heeft. Nee, dat... Want het gaat nog wel eens op en del in de klasse natuurlijk. Maar de skippen en de skippers. Want daar gaat het natuurlijk om. Er zit een oorlogminuut ietsje meer voor het 4 minuten schot. En als je, nou ja, dat ben je zelf adviseur. Als je nou, waar bist je nou met dwaande dan iets aan start? Ja, als je echt naar richting de bovenboei. Natuurlijk, als je eerst even naar hoe leidt die lijn erin. Nou ja, dat is vaak maar 4 minuten voor de start is dat wel. Dan verslepen ze eigenlijk net meer maar die boeien. Dus dan is dat, kerst hij wel vanuit geen weer als het wijze was. En daarna is je gewoon constant naar boven gaan, naar die bovenboei. Wat gebeurt er? Wat gebeurt er met de wien? Waar gaat er heen? Waar zit de druk wel? Waar zit de druk net? En eigenlijk heb je voor de start al het hele plan klaar van zo willen we tot dat eerste cruiserak heen. En als dan just op de startlijnen en nou ja, het wordt er dan op een gegeven moment kies je ervoor, wij willen bovenin starten en het wordt er heel druk. Maak je dan nog wel eens een oren beslissing? Of? Ja, om het risico wat te spreiden, kun je ervoor kiezen om dan correct even in een iets minder gunstige positie te starten.
zeker had je vertrouwen in je eigen skip en je snelheid, dan kun je ervoor kiezen om in die start wel een beetje minder risico te nemen. Omdat het vertrouwen hebt als het letter in het cruiserak toch wel weer goed maakt. Die voorzichtigheid is soms wel verstandig. Ja, dan hoop je eigenlijk een beetje meer dat de vrije wien heeft, zodat er wat meer gang erin is. De oren die houden elkaar wat op. Want exact. Die is het toch nice elkaar. Dat, ja. En dat is echt, zeker had je een langere serie zielen, zoals in de IFKS, dat het gaat om een aantal wedstrijden. Ja, dan moet je je risico's ook wat spreiden. En dan moet je ook weten wanneer je die risico's wel en net nemen kunnen. Ja, want eigenlijk in het begin moet je natuurlijk nog net volle risico nemen. Wiels we hier het skotje voor de 4 minuten. Punctueel als altijd, mooi op tijd. Gaan we samen, krijgen we het 4 minuten signaal. En ik heb een groot compliment voor deze meisjes op het staatsschip. Die er juist er alles aan dient om voor iedereen een wedstrijd te organiseren. Lange dagen. Maar dat is weer poel best slagen juist. Ja, het was juist er zeker een lange dag. Het was natuurlijk uitstel na uitstel na uitstel. En gelukkig binnen de Lietse A en de Grut A van start ging. Dus je echt al een tweedeling nou in het veld. Een groepje wat onderin zit en wat hem bij de startkotter. Dan die derde schot voor de 4 minuten. Ja, en we starten dus weer maar die I-vlag, de gele vlaggen, maar de zwarte stip erin. De buitenomregel, dus kom je over die lijn heen, moet je buiten de startboeien om bij waarom. Ja, dat zien we juist dan bij de Ierts wel, bij Sibren Gossen van der Velde. Ja. En dat is zeker, als je vanuit het midden van de startlijn komt, is dat een hele dure. Ja, want dan ben je 4 verwijderen van de pin, van de boeien. Ja, dan moet je wel een stukje omvaren. Dan moet je vaak iedereen eerst nog even vrij varen. Dus dan is het vaak een kwestie van turen los, let iedereen maar gaan. En dan zo snel mogelijk om het tonnen hennen. Dus dat het toch een beetje, het valt op zich nog wel mooi hoe het, maar de golven klotst een beetje, maar ik denk dat het krek te min is dat de schip er echt last van heeft. Ik zal af en toe misschien eens even een golfje tussen zetten. Ik heb een mooie Sjen waar iedereen zich positioneert. Nou, dan is het denk ik Eus Nieuwenhuis hier met de vrije vogel die van start helemaal onderin gaat. Want die vaart nou nog hoe bak behoort eigenlijk de startlijnen wat voorbij. Zul dan naast en achter de TT wel even omdraaien. Maar die maakt het duidelijk de kar om onderin te starten. Ja, en als je helemaal links in beeld, dat is het startskip. Of ze gijpen. Ja, ze moeten starten rond inderdaad, ze gijpen. En dan daarbovenin liggen al een aantal skippen die liggen daar ook leren voor de start. Ja. Het is wel wat de vrij voerder al doet. Ik hier start gewoon in plaats van gijpen, want je zit nou toch onder die TT. Ze zitten nou, ik wil een heel eind van de lijn nou. Ja. Het is nog 12 minuten, dus ze hebben wel even. Hier rugs in beeld komt de HH, Harry Heidsma. Ja. Van de Alen. En die zal ik kiezen voor een start onderin. Ja, zit hier juist aardig bij. Ik kan wel zeggen onder boventonnen. Ja, dan is het nog een oorl minuut. En nou ja. Dan binnen een peri met een stukje naar de Lineta. Nou ja, en dat is zeker voor die vrije vogel best nog een kluif. Want die skippen die nou op bakboord omkomen, ja, dat kan je wel onderdraaien, maar dan krijg je nooit weer die wiener voorlangs. Even mooi de beelden. Het is Sibren Gossen van de Gerrit Inges is dat. Die al mooi dicht op de lijn leidt. Ja, ik heb het mooi Sjen. En het is ik Harry Heidsma die nou wel omheen mag sturen, hè? Want anders komt er net meer onder. En dat weer het schot voor die 1 minuut. En nou moet je onder de line lezen. Monsieur Harry Heidsma die doort het net hoor. Dus dan zal het de Gerrit Inge wezen. En de TT die hier van staat onderin. Maar het is de Gerrit Inge die hier
bovenop de TT valt. En dit mooi net. De Gerrit Iense die zit dicht op een lijn. Ja, die mut omheen, hè? Ja, maar dat dus net. Als de TT je protesteert, dan krijgt de Gerrit Iense een straf. Ja, want de TT mag de Gerrit Iense eigenlijk gewoon tot aan de wien drukken. En dan, dan ben ze hoe de line heen, hè. Maar ja, dat is net het probleem van de TT. Die stiet dan gewoon in hun rug. Als we nog een 4 seconden hebben. En hij laat er een beetje voor links zien. Dus het is verstandig dat deze man onderin staat. Hè? Maar nou is het de vraag, die Gerrit Iense, zullen we die fok klapperen? Hellen die boei. Ja, hier heb het mooi Sjen. Ja, ze hebben wat gang in, dus ze zullen er redden. Maar hier er net krapper op moeten. Ja, en dan weer we van start. Ja, we dan zeggen dan wie er helemaal onderin lezen, dat binnen dan de Gerrit Iense en de TT. Ja, en die top en twel. TT heeft dat toch netjes diend om door de Saffe te komen. En eigenlijk dat ze een beetje meer gang hoe de stadlijnen kwamen, omdat ze een beetje meer afstand tot die boeien heen, hebben die denk ik de mooiste start. Ja, want ze hebben nou ook geen les van elkaar, hè? Dit is... Nee, dus just die TT die rent mooi onder die twaskippen die achter hem lezen wij. Ja, dan lijkt het die wel een hele mooie start te hebben, Jere. En dus even zien wat... Het is de lege woorden daarachter, de singelier. Zeker, ja, ik shoot. We hebben hier rugs in beeld de 3 haringen die kiest voor de stuurboordslag. Ja, de vrijheid in. Zal net een geweldige start herhand, denk ik, dat ze daarom verdraaien. En dan is het kwestie van futklappen en de vrije wien op zikje. Ah, die TT die komt hier geweldig uit de stad. Jan Overwiek. Ja, want dat hij nou, zoals het hier liep, dat hij nou fut zou draaien, dan zou er voor het hele veld deel kennen. Ja, precies. En op zich is dat de positie waar je wijzen willen. Ja, want op een gegeven moment zou de stoder dan voor kiezen om stuurboord oer of voor del te gaan. Als je een hele mooie slag zit, dan bloei je daar natuurlijk in. Want je wil natuurlijk wel een beetje de bakboord naar de tonnen oer horen, lijkt het mij. Ja, daarom. Dus als ik de TT wie, dan hier ik net maximaal trok om. Hè, naar die, zoals we het juist zijn, naar die leelijn. Dus die rugtelijn naar de boeita. Ik zo'n beetje jetting in. Beetje controleren, risico spreiden. Of de wien moet echt dusdanig constant wezen dat dat schenk is, dat is het ondoorst om hem in één keer on te zielen. Als je nou de orenskippen die er wat achter vallen. In beeld hebben we de Breibek. Die laat in die stuurboordslag. We zien nou die skippen zeker onder de TT, die krijgt die wien een stuk meer van links. De TTX, ze zakken alle hier een beetje naar beneden. Ja. En dat zou dit haast wel eens het moment wijzen kennen om hoe start te gaan. Dus just het zeker, maar die skippen die helemaal onder de orenkant zitten, die stuurboord fut binnen. Als zij nou hoe start gaan en zij pakken wel dat wientje, die is op rugs net, hè. Ja, dan maken ze in ieder geval een hele bult meters op die achterrenners. Ja, dus eigenlijk betekent het als je minder krijgt, dan we steeds een beetje leger sturen, steeds een beetje leger, want het wordt steeds wat minder gunstig de wien. En dan op een gegeven moment vaast eigenlijk een beetje bij de tonnen waaien. Ja. Daar hebben de hielpers weer bij elkaar. Flint en Rick. Ja, menig strijd uitvochten met elkaar. Ja. Hier hebben we de skippen die de verkeersen hebben om de stuurboordslag te maken. Dus hier de alen. En die zeggen we eigenlijk in de start al, die durfde er net meer tussen te draaien. Dus die is waarschijnlijk al achter Delgong en stuurboordfut bij het startskip. Dus het is zeker naar de dag van Just hebben we het echt trakteerd op een prachtige wedstrijd met prachtige omstandigheden. We hebben de Gerrit Iense die lieken wel aardig uit de start uit te komen. Je voelt met de top en 12 nog lezen. Ja, en die Gerrit Iense die zit nou op een positie dat ze net vrij ver draaien kennen. Dus die zal of wasje moeten
Of hoe sta je in een del sturen? Nou, dat kost het ik een bultenmeters, hè? Ja, en als de dicht op een skip zit wat boven die zit, dan komt ze natuurlijk net bij onderdeel. En het is, ik wil even een keer hebben ze daar dat witte skip in de midden. De Sinnekening van Willem Posma. Komt denk ik, de staat wel een beetje meer van boven. Maakt het die slag heel lang. Die zit daar echt wel mooi om hem aan zijn, bij de eerste trein op te melden bij de bovenboei. Dus hier de 3 haringen sjuggen. En die giet hier achter de vrije voegeldel. Of? Nee, die kennen er makkelijk voor del. En dat is eigenlijk de beste starter van Juster, de vrije vogel. Giet je nou trodde win. En dan luidt hem eigenlijk boven de turen van de 3 haringen. Ja. Dus, met jou, hoe vier die nog van die leyline al binnen? Dus weer de waaksdomsjuggen en de lonneke. Laten we even zien hoe we uitkomen. Maar je wat op die track and trace. Ja, dan zien we hier rugs in beeld de 2 gebroeders. De TT die is al draait naar de stuurbordslag en die liep het toch wel aardig naar die ton tat erin. Ja. En helemaal in het midden onder in beeld zien we de 3 haringen en de vrije vogel. En toen zijn, daar zei het al. De vrije vogel die draait hier, die staat net heel vier van de leyline oulissen. En dat blijkt ik wel hier uit de track and trace. En ik denk dat het aardig dicht bij elkaar zit. Ja? Dat we dit zeggen bij die eerste boei. Die 2 broeders die zullen voor deel komen, maar ik denk dat het daarachter vrij dicht bij elkaar om een boei komt. Ja, dan hebben we, Wiels wij zeiden dat ze misschien net helemaal trom moesten zetten tot aan die leyline. Hebben ze dat wel ding, want... ja, ze zijn er al 4 uur in. We zien hier wel dat ze hier inderdaad boppen de tonnel liggen. Het is rugsom, stuurbord om. Dus we moeten nou, voor jou in beeld aan de rechterkant van de tonnel bloeien. Dan hebben we dus de top en 12 op Ian. En het zit daarachter Willem Posma wijzen met de Sinnekening. Die creëert net wat de plakziel daar. Ik denk dat die skippen die links in beeld, hoe bakboord omkomen, daar zal zij sowieso verdeel in. Zij die wie natuurlijk, die komt erom in. Zo net de prik, kan gewoon gang zetten. Scoort een beetje losser als wat dichter bij de boei komt. Het skip onder praat houden. Ja, dat is het meest belangrijke hier, om goed ganger in te houden. Denk ik haast wel dat we ze kunnen opschreeuwen als eerste om de ton. Ja. En 10 punten voor het sprintklassement. Ja, zeker. Is zo stoel aan het einde van de weekend prijs voor Udrike, toch? Nee, dat wie ik net. Oh. Maar ik heb wel zien dat ze het bijhouden op de website van de IFK's. Oh, best wel nog. Altijd leuk. Ja, dan zal de Sinnekening er nog verdeel komen. Maar ik denk dat die treien die daarachter zitten, die zal haast gelijk maar de waaksdom en de 3 haringen en de vrije voerlon komen. Ja, en dan krijgen we de eerste momenten van bakboord stuurboord. Nou ja, en dan is het de vrije voerl die daar toch de beste papieren heeft. Want die 2 die krijgt wat voor hem lezen. De waaksdom en de 3 haringen, die zal net nooit voor hem deel draaien kennen. Nee, want die moet op een gegeven moment ik naar de tonnen ta, dan zal ze naar stuurboord moeten draaien. En dan, de vrije vogel luidt het dichtste bij de tonnen. En daar kan ze dan, net voor del, want die komt dan nog steeds op bakboord aan. Is je nou toch echt trouwens dat Willem Posma houden en keren het om die boeiazen te halen, denk ik. Ja, want was toch zijn pas zuiders, er moest eigenlijk een beetje gang naar die tonnen houden. Ja, en ja, als ze een beetje minder krijgt te wien, ja, dan gaat de gang er wat uit. En je kan ik nog eens wat stroming staan
van het wetter. En dan komt steeds een beetje meer onder die tonnen te lezen. En als je bij Jan Overwiek, als je de zinnekening die draait al. Komt er net verdel. Of ze kent de tonnen net om. Dat... Het is even... Nee, ik denk net dat ze er voordeel komen. Oei, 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 oei. Is dit op tiert dan? Ja, en wat gebeurt er bij de 3 haringen aan boord? Shit, Jerry. Het vakje klappert wel een beetje. Ja, misschien is hij daar wel wat te let draait, de zinnekening. En dan is het toch weer Eus, maar de vrouwenvogel. Die ten koste van Willem Posma en de 3 haringen het tweede plakkoe neemt. Ja, dan is het toch wel al een lietsgatje tussen de nummer 1 en 2. Ja, zeker ik nog bij de top en 12 trouwens de reden Vlaar in het wand. Dus dat scheelt toch geen hoe die situatie in de start. Maar de Gerrit Iersen. Dan lijken ze wat een mindere start te hebben, de vrije vogel. Maar dan komen ze hier toch heel knap boven inderdaad. Dan zit hier even Sjen. Ja, dan zien we toch de Waaksdom, de 3 haringen, de vrije vogel. Hier staat al een redelijke kop van de wedstrijd. Ja, dan komt je de dageraad, komt hier straks ook nog hoe bakboot aan. Ja. En dan is het, hoe komt het maar de hielpers? Ken die dan nog voordeel draaien? Als ze nou de draaihaas voor inzetten kennen, dan komen ze dan nog wel voordeel. Dus je dat de 3 haringen als strijden om de tonnen is, volgen door de zinnekening. Het zit mooi dicht bij elkaar. De TT heeft een gat, maar daarna is het mooi spannend. Als je de hielpers die draaien, die bouwen al wat marge in. Zodat de dageraad er eventueel nog tussen kan. Hier hebben we een reden Vlaar. En dat is heel lang geen hoe de situatie met Willem Posma. 3 haringen zal minen dat Willem Posma te let draait heeft van stuurboord naar bakboord. Je komt de lege wal, nou ik hoe bakboord aan en dan zien we de rugs in beeld, zien we de eenvoud en de dageraad. Ja, die moeten dan toch wel weer, die moeten de rond in aan die bakboord skippen. Dan komt ik nog de Lonneke, die luidt erbij wat heger op bakboord. Als je tussen de bovenboeieronding ik in beeld en als je dat de Waaksdom op een zechte platje luidt, dan hebben we daar ook een fluitje. Ja, dan is er ergens een situatie west met de umpire. Weer precies, weten we net. Het is dit nou ook wel vrij druk, mooie bakboord en stuurboord skippen, dus er zou wat gebeurd wezen. Ja, en dan is dat, denk ik, bij de zinnekening aan boord. Die zullen we bij u op het trekken trezen een rondje draaien. Dus die zullen weer helemaal links in beeld, erachter. Stuurt omheen, Guitro de Wien, zal daarna weggrijpen. Dus die zullen een straf krijgen van de umpire om die situatie maar de 3 haringen. Of zelf ervoor kiezen om hun fout te erkennen en een strafrondje te draaien, want dat kan natuurlijk ook. Ja, want dan neemt het eigenlijk niet straf. De kerst een strafoplang krijgen door de Empire. Maar de kerst ik zelf ervoor kiezen. En dan, normaal gesproken, dan helpt de 3 haringen nou de protestvlaggen eruit. En... Nou, bij de IFK is het zo, als je een rondje draait, dan is het vrijwaard van verdere vervolging, zeg maar. Okay. Dus dan kan, mits er onvaringskeer is of dergelijke, dan kan je om verzekeringsredenen wordt er dan alsnog een protest behandeld, maar dat is hier net zo. Dus nou, de 3 haringen kennen nou net meer een protest inzien bij de jury.
Ja, dan zullen we hier de skipmolken ook weer naar de beneden tonnen. Nou ja, dan zullen we hier links in beeld de zinnenkening. Je moet nog even het tuig weer overbrengen, want je moet echt helemaal 360 graden draaien. Hè? Ja, dus het is een oestag en een gijp met erin zetten. Nou, die hebben ze nou vol ding. Ja, dan leiden ze op een vierde plakje. En als we de sugar ze nou lezen, ja, dan kost het natuurlijk wel een bult meters. Ja, het is wel zo, hè. We zien dat alle skippen voor de wien met tuig en stuur wordt varen. Dus dan wil je eigenlijk, dat betekent dus dat de wien van rechts komt, van onderhoud bestuwen. Ja. Dan wil je aansnek aan die kant, aan de rechterkant van het cruiseak zitten. Dus dan wil je voor de wien aan de linkerkant zitten. Dus wat dat betreft, het hun waarschijnlijk 2-3 plakken kosten. Qua positie zitten ze nog redelijk goed. Ja, want dan kiezen ze waarschijnlijk, eigenlijk moet je aan de andere kant van het veldje, dan kiezen ze eigenlijk straks voor de rechtertonnen. Ja. En dan, nou ja, maar hoe we erop uitvaren, kiezen ze voor de linkertonnen. En dan is ze eigenlijk gewoon als bindskip en dan, ja, is het toch wel weer een mooie positie daar. Nou, en dat is in de communicatie aan boord, ken dat ik nog wel eens voor verwarringswaar. Van nou welke kant je nou redeneren, van boven of beneden nou, als je door de rechter of de linkerboei hebt. We zitten, het veld zit mooi dicht bij elkaar, dat is een mooie strijd samen. Dus hebben we de zinnenkening, maar daarvoor de hilpers en daar hebben we voor de vrije vogel. En daar aan kop maar het brunnetuig, de TT, de twee gebroeders. Ja, die hebben wel een lidsgatje slaan. Ja. Ja, en die zie goed nou, hè, als het voorop lijst, dan was het zo gauw als die wien heeft. Dan was het naar beneden sturen, omdat op het moment dat het dan weer wat stiller wordt, dat is dan weer omheen sturen kerst om weer wat meer gang in het skip te krijgen. Dus elk drukje wat ze hebben, naar beneden sturen, dan haal je ook controle over alles wat achter je gebeurt. Ja, want die wien gaat eigenlijk als vlagen door de mar heen. En dan wil je eigenlijk zo lang mogelijk, als je de vlaag hebt, wil je erin bloeien. Dan stuur je eigenlijk mooi de vlaag mooi. Ja. En zo positioneer je altijd tussen de tegenstander en de boei. Dit is een prachtig gezicht. Hè. Skippen die wat breed uitgaan. Vrije wien willen hebben. Hier zien we op de achtergrond de skyline van Staveren. Ik heb benijd hoe die, het is wel duidelijk dat de wien aan de rechterkant van het cruiseak zit, qua hoek. Maar dan is het even, ben ik even benijd hoe die gate erin loopt. Of het überhaupt nog, als die boei aan de orenkant, zeg maar. Hè. Dus net, we praten nou over de boei om naar de rechterkant van het cruiserak te gaan. Dat de orenboei een beetje heen loopt. Dan kan het alsnog lonen om die te pakken. Om in die vrijheid dan maar die kant op te gaan. Want zoals daar dat alles om in boei gaat. Ja, en dat zeggen we juist in de wedstrijd bij de A-klasse ook. Daar zit er net zo volle in. En dan ja, is het gewoon eigenlijk dan bij achter die voorganger onzielen. Ja, dan lezen ze die gate als het ware wat scheef in. Hè? En dan is die rug, of nou ja, voor de linkertonnen, voor in beeldrugs, die liggen dan wat dichterbij. Ja, precies. En dan krijg je toch een beetje spreiding in het veld. Ik denk eigenlijk een beetje dat iedereen om dezelfde boei gaat. Er zullen hier en daar misschien een, we je daar linksboven in beeld 2 die duidelijk een elkaar maatje. Ja, die gooien natuurlijk naar bakboord daar. Binnen de dageraad en de eenvoud. Ja, en dan schieten ze de juster net helemaal bij de wedstrijd die net eindig is. Maar hebben ze nou toch wel een mooi gotje slaan, de twee gebroeders.
Het is toch de vrije vogelwer die daar net heel gekke 4 achter zit. En nou sissen wij dat we voor de ruggentonnen kiezen, maar een sure keer dat ze de orenboei kiezen. De orenboei kiezen. Misschien laat die boei dan toch wat verdelen, hè? Dat zou samen kennen. Dat hij wat dichterbij laat inderdaad, dat je minder meters hoeft te maken. Ben ik wel benijd. Maar dan krijgen we denk ik sowieso een splitsing tussen de nummer 1 en 2. Ja, dat liep het mij want die lezen wat meer op de orentonnen. Nou is het even de vraag, hoe laat die gate er precies in? Kennen we wat een deling verwachten of zullen alles hem dezelfde kant op vormen? Hier werden beelden aan boord. Ja, bij Willem Posma. Hier zien we de vrije vogel die inderdaad de orenboei kiest. Giet haast liek op naar de top en 12. Hier kennen we wat een dueltje verwachten, Jazen. Ja, ze kiezen beide een orentonnen, dus dan is het straks weer zien hoe ze bovenuit komen. Want wij een liedje voor Sissing maar je dwan. Zat het nou liek het, denk ik dat de rechterkant een beetje verdelen geluid. Maar het zou samen kennen dat de top en 12 daar zegt het ze pas uit die stad waar dat ze heel wijs die bakbordslag hem een stuk minder kregen. Toen nu startbing en daar hebben ze de winst hellen. Dus het zou samen kennen dat als ze een beetje dichter bij de wal komen, ja, dat daar gewoon een orenstrook stiet. Dat die wien een beetje naar links staat draait er. Ja, en dan is het net zo raar dat ze dit doen. Maar dat is beter als u. Ja, wij zeggen het hier natuurlijk vanuit de beelden. En wij vielen het direct net, hè? Wij vielen hier alleen naar de airco. In wezen zitten we gewoon maar de regen naar het veld daar. Ja. Het wedstrijdwetter. Inmiddels is de 3 haringen is al strijd om de tonnen ging. De taai heeft zit er echt mooi bij. De Liereman er ook bezig. Zul je de hals een beetje erin draaien. Ja, die detail heeft inderdaad, die is een plakje op scoot. Terug de straf die Willem Posma had het. Dus hier dat het tweede skip, de nummer 4, dat is de Baakstrom, die kiest ik dan voor de linkerton. Ja, en dan van hier pensioen is het net zo raar, hè, wat de top en 12 deuren. Lieke aan die linkerkant een beetje meer winst voor mijn gevoel. We hebben bij Willem Posma aan boord. Voor mij sinds Kwanheid mij als adviseur. En dat is ik een oud skipper. Het IFK's kampioen zelfs. Het IFK's kampioen. Ziet de meter. En draait de Sinnekening hier als zegt om de tonnen hennen. Volgen terug de lege waden. Ja, hier krijgen we een interessante boeironding, hè, Razen. Ze lezen de treien dik en de schilderieën zo die de verdeel gaan. Ik denk net dat het mooi. Maar die komen hier Razen fjouwen dik om een boei heen. Varen al haast op een gijp. En dan is het denk ik Harry Heidsma die daar als binnen zit. Ja. En die zou dan roepen net ertussen, net ertussen. Die show. Net een geweldige boeironding, hè? Omdat er zat dicht op een boei zit. Iets te dicht op de tonnen dan inderdaad. Dus je hebt toch wel een godsje ertussen zitten. Maar ja, degene die er buiten zitten, die kennen dan eigenlijk maar één ding van. En dat is remje, remje, remje. Ja. Dan zie je dat je iets dichter bij de ton uitkomt. Maar... Het is nou de 3 haringen, denk ik, die daar kiest om naar de middentat te draaien. En dat is
de vrije vogel erachter die weer naar het bakboord draait binnen. Als je weer een mooie rugs in beeld. Dat zijn de twee skippen die zie je rugs boven in beeld, maar de witte turen. Ja, en het is dan denk ik toch Jan Overwiek, maar de TT die daar een stuk heger uw bakboord onder waai rint. Ja, en dan, wat wil je al zeggen, dan kan je net heel goed zien van tussen commentaar precies. En dat het ASMWers is dat de twee gebroeders van Jan Overwiek hem daar minder krijgt. Dus dat hij Wien daar een beetje naar links draait. Hij giet op dat moment hoe stag. Nou ja, dan heeft het eigenlijk haast foutloos dient. Dan zien we de fjouwerskippen die pas naast elkaar leiden richting de onderste tonnen. Dan zien we de Iert, terwijl die draait uit het richtje bij en de Gerrit Inse die gaat mee. Ja, en dat is voor de Singelier alleen maar verdediger. Hij krijgt wat meer vrij wien naast hem. Snap je de keuze net helemaal van de Gerrit Inse, want dan laat hij weer onder de Iert wel. Dus ik net een draai om over naar huis te schrijven. Liek het haar zo weer rond te draaien. Dat denk ik, ja. Ja, dit binnen... Kostbare meters. Ja. Nee, maak het toch de draai houden en kies nou ik voor de bakboordslag. Ik ben wel benijd met hoe dat Azenkiet pakken bij die eerste treien. Het is leuk dat ze toch alle treien eigenlijk, kijk wat nog een slagje durren. Ja, we hebben natuurlijk de twee gebroeders die koos voor de linkertonnen. De vrije vogel koos voor de rechtertonnen. En dan hebben we de drie haringen, die koos eerst ik voor de rechtertonnen. Ja, die is eigenlijk midden in het veld. Had hij de keuze maken om hoe start te gaan. Dus die kiest het midden van de veld. Nou, de twee gebroeders zitten dus aan de linkerkant van het veld. En de vrije vogel kiest aan de rechterkant van het veld. En dan hebben we eigenlijk alle smaken bij elkaar. Ja, en dat just het hier mooi. Hè? Dat onderin elkaar net een soort, denk ik. Dat ze azen weer bij elkaar komen. Vertekent natuurlijk op betrekkend race altijd een beetje. Dus we moeten azen nou was je hoe erin komt bij de werkelijkheid. Ja, en als het je dan straks al bij elkaar komt, dan betekent dat natuurlijk dat er een perfecte baan in leidt. Ja. Ja, en dit willen we graag zien natuurlijk, hè. Die strijd met elkaar. Spannende cruise raken. Ja, want je wil eigenlijk net dat één kant volle voordeliger is, want dan schielt alles achter elkaar aan. We willen echt zien, dat ze de skippen zo goed mogelijk voor elkaar hebben en dat het echt beslist wordt op boothandeling en de gang die je in het skip krijgen. Dus hier de vrije vogelsjuggen. Die binnen een heel lang trofaard. Hier hebben we de drie haringen. Hier rechts in beeld de guillotine, dat is de spreader. Daar kan je nou ook weer zien, er is nog steeds mooi het speedboardje bij. Ze nou en dan even het stokje omheen, het tritsje. En dan proberen ze eigenlijk, als ze die onderton misschien een beetje verslepen moeten, zodat de baan goed in de wienbloed lezen, die bovenste ton. Ja, daar ben die mensen de hele dag ook mooi. Want er is niks zo verraderlijk als de wien. Dus die zal nooit even een jaloekers zeggen van nou draai ik even net. Nee, want de wien is eigenlijk de hele dag constant wat aan het ziekje. En als het dan maar een paar graden draait, dan proberen ze de baan best zo goed mogelijk erin te lezen. Hier de drie haringen sjuggen, die het keersen voor de slag midden terug het veld. Ja. Ik wil een mooi gangje te hebben. Hoe dichtbij komen die azen bij de TT? Die is weer in beeld. Ja, die hadden we voor, zoals uit de start voor keersen om helemaal die slag uit te maken en dan op de leelijn te draaien.
Ja, maar als dit links in beeld de bovenboei is, dan is er wel weer een aardig aan hoe die leelijn heen ging. Dan heeft zijn bol weer een beetje oesield inderdaad. Nou, hier is dat ze pas ik die in de zeer dat Willem Posma bij de Sinnekening die er wat kraliger op draait wie dat die daar meer moeite mee hier. Dus ik ken inderdaad wijze Westhootse pas ik hoe hier dus dat er toch een lied stroomke stiert. Die golven die zetten die natuurlijk echt een beetje fut. Dus dan is een beetje meer slag om die arm nemen is net zo'n probleem. Maar kom eens zijn nog voor de 3 Haringendel. Dat komt je wel aardig dichtbij elkaar. En de 3 Haringen luidt op bakboord. Die het vooraan. De rent alleen naar voren. Hij liep het er voor Del te gaan, maar... Ja, maar hij is helemaal Haringen... uitstuurd. En we zien ridder Vlaren. Ja. Ja, we zien inderdaad dat de turen wat losser binnen. De grut scoort. En als ik heel kritisch mooi wijze, dan is dit eigenlijk een fout die de TT hier net nooit zo mooi. Nooit dat risico nemen, stuurde maar achter Del, dan maar een keer extra draaien. Maar had de umpire hier oordeelt dat ze fout binnen, en wat in mijn heren is dat, ja, dan kan ze naar rondje draaien en dan gaan er samen 4 of 6 even voorbij. Ja, want kiezen ze ervoor om er inderdaad achter Del te gaan, dan bouwen ze wat gang mee op. En ze hebben eigenlijk de ton al wat oesield, zal het lieken uit deze beelden. Ja, dan... Maar het is hier toch een Eus Nieuwenhuizen die de grutte winnaar is. 2 honden vechten om 1 been. En de derde gaat ermee heen. Ja, want die draait je dan naar de tonneta en dan liep het hier ook wel aardig voor die oren skippen te lezen. Ja, en dan is het zelfs zo. Dat Willem Posma... Ja, die komt ook weer dicht in de buurt. Zowel betrekkend race. Dus je hier Eus Nieuwenhuisje weer draaien naar de tonneta. En die luidt nou ik al een mooi stukje leger dan de oren skippen. Luidt natuurlijk nou ik wat dichter bij de tonnen. Ik kan dat ik wat beter inschatten dan. Wanneer er op de leelijn leidt. Ja, zit mooi. Kijk wat boven de boei. Even gang zetten. Maar die slaat je een heel gatje. Ja, en kwam die zijn pas als tweede boven. Neemt er nou de koppositie over. Ja. Kennen wij al rustig gewoon spreken van een titelfavoriet? Ja, we zijn natuurlijk nog maar in de eerste wedstrijd. Juster hebben de wedstrijd net uitmaken, maar toen ziet het er echt heel goed bij. Ik denk dat we wel... Podium erin zitten, denk ik. Dat is just hoe ze dit ik durven. Gewoon rationeel als het just in dat vaderwien ze raak. Het tekent hem dat is dan de rechterkant van de cruiszak zitten moest. Die kant uitgaan, vertrouwen op je skip, snel niet maatje. Nou ja, en dan heeft er niet een heel gat. Ja, want als je de rugs in beeld hebben de Sinnekening, die komt op bakboord straks aan. En die zou bij die orenskippen... Ja, de top en twelsters die zullen er nog wel verdeel komen. Maar de 3 Haringen wordt het spannend, denk ik. Die had ik wat lijst van de top en twel. Dus ik denk dat Willem Posma daar wel tussenin komt. Ja, die ken dan die 3 Haringen, de 3 Haringen trollen indrukken altijd wel. Ik in zelf. Ja, dan... of ze houden even heen gewoon. Komt 2 gebroeders van top en twel komt je als tweede. En die, ja... Maar de kanttekening... Dat ze waarschijnlijk een straf krijgen. Ja, omdat zij, of ze direct krijgen van de umpire weet ik niet. Omdat die waarschijnlijk net in de buurt wie. Maar goed, mochten de 3 Haringen menen dat ze het protest trots zetten moeten, dan liep het mij een ABC'tje. Een duidelijke bakbestuurwoord situatie. En dan hebben we de Sinnekening zien we hier even net in beeld, maar dan varen die nog wel een stukje terug, vind ik. Ja, dat hier net helemaal hoe een Safir eromheen. Ik kan natuurlijk wel een stuk leger sturen nou en bouwen dan een bultgang op. Proberen dan waarschijnlijk op die manier erboven langs erin. Ja, dit wie wel heel enthousiast. Maar dit wie wel... Ja, dan noteren we de 3 Haringen hier als derde en de Sinnekening als vierde. En dan krijgen we de volgende bakbestuurwoord situatie tussen de Waaksdom en de Taaihefte.
Wagens om uw bakboord. We zitten even zien hoe lang ze hier hem terugzetten. Ja, die zet de keurig de draai in. Dat doet er heel netjes. Mooi strak om een ton. Je meter te volle. Zo moet het. Nee, dit is een mooie draai. Mooi de gang in het skip houden. En dan lezen ik mooi voor de tijheften. En dan pakken zij hier het 5e plak. Volgen door de tijheften op nummer 6. Zakje iets weerom. En dan is het ook Harry Huidsma die wat naar voren is karreld. Ja, kon die zijn pas nog als tredje in de boven. Nou, ik het er hier op een zonderplakje te lezen. En hier links een beeldje, wat denk ik een loefduel. Krijg het kontje van de Sinnekening. En dan is het just hoe de wagens om daar het beeld uitvaart, maar een hele hege koers. Dan zal daar een loefduel zich ontvouwen. Ja, ik heb er straks wel even wat vertellen als we dat sjurren in het voor de winst raak. Want het is echt de tijheft die erachter nog die Saher vaart. Terwijl we Heus Nieuwenhuis daar helemaal links in beeld sjurren. Tussen nu boeirondings. Die volle lege fut valt. Het ken ik wijzen trouwens dat ze wat skippen die om bakboord onder windshielen vrij varen moeten. Als we hier ik rugs in beeld sjurren dat de Ierts wel met draaien voor de Lonneke. Nou zet de Lonneke ik de draai in, want ja, die moet er ik wel wijzen voor dat orenskip maar aankomen. Maar wat gebeurt er bij de Waagsdom en de Sinnekening? Het is de Heus Nieuwenhuis die alweer gijpt is naar bakboord daar. Loert ik er weer uit. Ja, want we sjurren eigenlijk daar net heel goed te zien. We sjurren dat hij nou aardig op de ton nou vaart inderdaad. Ja. Dus je krijgt een giel stipje rugs van de bovenboeironding en een links een stipje krijgt in de bovenboeironding. Ah, en dit is eigenlijk, als het op kop lijst, dit is eigenlijk wat Sjemworst achter die. Dat er achter die striden wordt. En Dook is gewoon op een wiendraaiingen varen. Ja, dan ga je god nooit, ja. Ja. Je sjurret. Je sjurret de rugs in beeld de Waagsdom. Ertussenin de tijheften en links daarvan de Sinnekening. Ja, die lieten krek verstrikt in een loefduel. Ja, en het is nog steeds de Twaggerbroeders van Jan Overwiek die omhoog bloed stuwen. Verdedigen voel die kant van het Vaderwiensraak. Dus hier de dageraadjuggen. Een 12e plakje, die is wat oud zakken. Waar ze pas nog op een zonderplakje. Zet ik gelijk de gijp in. Fakkeloet mooi inleider in. De 3 haringen en de Twaggerbroeders die zetten nou de gijp in. Als de Waagsdom je goed op het druk varen kan, dan kan ze er wel eens tussen skoazen. Zit aan de goede kant. Ja, die wien lieken toch wat draait
te wijzen een beetje verder naar links. Dus waar Eus Nieuwenhuizen pas profiteert het van die wien van rechts. Lijkt het er nou weer een beetje meer van links te komen. En dan zit de Wagersdom hier in de binnenbocht. Ja, want dan ben je eigenlijk wel constant bezig om te zien waar die wienwaai komt. Hè? Want zoals het wel eens is, behaalde resultaten uit het verleden bieden geen garantie voor de toekomst. Exact. Hoe misschien krekken de rechtertonnen volle mooier wijzen. Ik kan nou de linkertonnen wel wijzen. Ja, en dat is ook wat wij graag zien willen. Hè? Om die wedstrijd spannend te houden. Mooie variatie erin. Net die eentonig. Hij had hem best gehad. De vrije vogel van Eus Nieuwenhuis. En daarachter om plak 2 binnen eigenlijk voor skip maar mijn korrel strijden. Ja, die zullen hier mooi op de track en trace. Die liggen goed dicht bij elkaar. Dat zijn de 2 gebroeders, de Sinnekening, de 3 Haringen en de Waagsdom. Ja, die houden elkaar dan wat op. Krijg al even verstrikt in een loefdueltje. Ja, dan zie je een bultmeter om. Ja, je wil het toch zo snel mogelijk richting die benedenton. En natuurlijk wel in een mooi wienstrookje. Had ik dit zou wat sjurg dan liek het de 3 Haringen zo'n krijgt dan wel voor de Waagsdom del te kennen. Maar dit is nog net uit eten. Ik ben dan wel weer hele mooie beelden. Zo. Mooi hoe het veld heen. Ja, je ziet wel mooi hoe breed uit het veld dan gaat. Iedereen die ziet het zijn plakje dan op en hoopt in de beste strook wien te lezen. En de helemaal vooraan in het midden zien we Eus Nieuwenhuis en die is toch weer gijpt naar de oorkant. Dus die doet hetzelfde recept als ze pas. Ja, dan kiest hij weer voor u in beeld de linker, maar we nemen de rechtertonnen. Ja, en als het just nou die laatste skippen die het voor de Wiense rak inbingong, die hier in de turen weer hoe stuur wordt, dat betutte ik dat die wien toch weer een beetje rugser is worden. Ja, dan moeten we hier een beetje kritisch op wijzen. Ja, als je de afstand tot de boei is nog net iets heel erg, maar de turen ben net volledig aan. Krijg wat rommel snijden dan. Ja, je krijgt wat minder meters voor het. Die romte die hier er wel, hè? Ja. Zijn God hebben. Maar als we je gewoon aan dat het de bewaarroen is, dan... Hij had hem wel onder praat liggen. Dan rint dat skipje mooi. Peri waarom hij het skip helemaal opknapt. Lijkt vroeger altijd als... ja, wenskip wie het eigenlijk net echt, maar gewoon een recreatieskip in Snits. De Wetterlaner. En daar zijn mijn ploegje hun schouders onderzetten en hem weer wedstrijd kleermaken. En net onverdienstelijk als we dit zo zeggen. Nee, zeker net. We krijgen weer posten zoals een 2-2 splitsing. Dan liep het nou wel op wat we dit zo zeggen. Rint de vrije vogel er nou wel heel aan uit, hè? Ja, die hoeven hem alleen maar thuis te brengen. Hier hebben we de tijheften. Ja, zit er echt net heel fier achter.
Mooi op het zesde plakje. Je ziet wel wat meer dat de 3 haringen naar de linkerton regeert. Zullen wagens dan hun wel volgen? En dan zullen de Sinnekening en de Top en Twel, de 2 gebroeders, die zal dan de ruchtertonnen kiezen. De rugs in beeld, echt aan de kant zien we de vrije vogel. Ja, die is echt vrij. Dat is echt een vrije vogel. Of is dat wat een ondermaatse grapje? Ja, we hebben wel eens beter dan. Dat kan zeker wel minder, Jet, sinds Juster. Ja, dus weer de 3 haringen die je weer als 200 tonnen gaan. Die pakt de linkerton. Dan zal de Top en Twel, die zal tredden liggen. Die pakt de ruchtertonnen. Ja, misschien dat bij de 3 haringen, vergelijk met Eus Nieuwenhuizen, dat het dan een stuk beter is gegaan, hè? Ja, die had de turen wat strakker om wanneer ze om de tonnen liggen. Dat wil je eigenlijk zien. Je wil eigenlijk zo min mogelijk ruimte hebben tussen de tonnen en het schip. Als je direct in beeld dat de Sinnekening ik voor de ruchtertonnen kiest. Die komt er dan als 5e om in, hè? Dus ik zeg dat de tweede gebroeders ik nog steeds de protestvlagen het hingen. Dat zal nog steeds voor die situatie in de start wijzen. Ja. Ja, het kan ik wijzen dat ze alsnog op de head, dat ze echt in de 3 haringen protesteren. Want werd het voor u leek alsof hij het een simpele bakboordstuur wordt, kan het ik wijzen dat zij menen dat de 3 haringen op het allerlaatste moment zijn koers heeft veranderd. Waardoor zij net in de mogelijkheid wien om hem vrij te varen. Dat is het enige verweer wat ik niet kan voorstellen. Maar goed, dat is speculeren. Ja, dus we zeggen dat de Alen de tonronding inzet en Rugs de Lonneke. Die pakt over de tonnen. Ja, en dan luistert hier wel een heel eind onder, hè, als lege waarden. Ja. We kunnen jou er net helemaal mooi omheen komen. Ja, wat geraas. Ik kan er nou wel echter Delke misschien ietsje hoger op sturen, maar ideaal is het zeker net. We jaren hier iedereen weer een beetje de tuigen stellen. We jaren de lieren draaien. Vaak als je voor de wing gaat, dan zit je de tuigen vaak wat hoger op. Dus hier zeggen dat iets wel om de tonnen gaat. Als je mooi de fokkeloer, dus we eruit gaan in lei. Dan grijpen ze daar naar daar. En de turen als we aanlutsen worden. Misschien hebben ze hem, als je dan weer naar het wimpeltje sjoeg, hebben ze misschien wel weer wat de tuur te strak. Dat wil je natuurlijk ook net. Je wil er wel zo volle mogelijk gang erin houden. Als je de ronding van Remy de Boer maar de eenvoud. Ja, we zien nou mooi hè, dat die golfjes die telkens in de koppel slaan. Ja, dat heeft toch wel invloed op zo'n skip. De scootjes zijn natuurlijk skippen die eigenlijk bouwt binnen voor het binnenwetter. Dus die willen op goal vrij makkelijk fut zetten. Ja, want dat binnen platbodems, en die liggen natuurlijk net heel jip in het wetter. Nee, ze hebben in de vergelijking met een Tjalk bijvoorbeeld een minder volle kop. Dus ze zijn wel minder geschikt om op goal te varen. Dus wedstrijden op de Iselmaar moest altijd rekening houden dat die goal daar een beetje fut zetten.
Dus weer de track en trace. Ja, en dan met de vrije vogel de slag helemaal oud maken. En zo goed als draait op de leelijn. En de twee gebroeders is ik weer Oestargong, liegt het. Kiet hij dan weg voor de Waagsdomdel. Ja, dat is net helemaal duidelijk te zien hier op de track en trace wat hij doet. Het lijkt er in ieder geval wel op alsof de voorsprong van de vrije vogel beslist net minder wund is. Nee, die kan mooi zielen. Net te heeg. Hier hebben we de 3 haringen in beeld. En giet hij dan azen voor Jan Overwiekdel. Hier voor de Sinnekeningdel. Daar luider ik al voor. We zien natuurlijk krijgen de 3 haringen en de 2 gebroeders, de top en 12, zeggen we tegelijk om beide om een oren tonnen draaien. Ja. Dus wel even... wist je op het trek en trace dat de Waagsdom voor de 2 gebroeders Delgong is? Behoorlijk. Ja, die had ik eerst voor de linkertonnen samen met de 3 haringen. En Jusje hebben we koprenner in beeld. Ik heb het mooi sjen. Dus je hebben de 3 haringen en daar hebben we de witte turen. Ietsje rugs in beeld en links, helemaal links in beeld hebben we de Waagsdom. Zal een stukje leger lezen. Dan lijkt het hier ook wel in de buurt te komen van de 3 haringen. Ja, ik denk dat we Jan Overwiek wel voorzichtig kunnen schrappen voor het podium in deze wedstrijd. Ik denk dat de 3 haringen en de Waagsdom ik al een behoorlijk gatje slaan naar hem daar. Ja, want de top en 12 die denk dat we die hier helemaal rug zo in beeld zeggen. Ja. Die de bakboordkoers heeft. Ja, dan heeft hij net een beste slag maken. Misschien komen ze haast nog sterk weer waarom, dat zou samen kennen. Als je daar boven in beeld de 3 haringen en de Waagsdom. 3 haringen draait keurig op een lijn van de Waagsdom. Net helemaal boven in beeld zeggen we de vrije vogel. Die is haast bij de tonnen. En daarachter loopt uw skip. Daar zitten wij. Mooi dicht bij de ton. Eerste rang. Ja, als we kijken even de beelden bij waarom zeggen van de drone, dan kerst ik mooi zien dat ze hem onderin is een bol wat heger als bovenin. Ja, hier heb ik alweer de eerste taskagers van dit mooie evenement. Ja, fantastisch is dat wel om te zien hoe volle mensen als je van geniertje hier even naar de Sedikta komen. Mooi op het dik zitten en dat zie je ons zien. Het is natuurlijk ook prachtig waar om even op het strand te lezen hier. Hè. We hebben de eenvoud. Remy de Boer. Ja, hier hebben we al de ronding van de vrije vogel. Ja, en nou is het aan zo mooi om even te zien. Voorop laat die fokkeloert, die laat ook leer. Die silsazen naar de bovenboei erin zetten. Of ze kiezen ervoor om Fut de Gijp in te zetten. Ik heb hier uit deze beelden hebben we dat mooi even zien. Hoe ze dat doen. Ja, want eigenlijk komt de wien dan straks rug van achteren. En dan wil je de turen zo breed mogelijk uitzetten om zo volle mogelijk wien te pakken. Ze hadden nog wat heen hoor. De boeien die lezen een beetje meer naar rug staan even de koers die ze nou varen. Er zijn natuurlijk ook nog de mooie bakbootskippen die eraan komen. Dit is weer zelf op stuurboord. Dus ze hoeven natuurlijk geen enkel risico te nemen, maar Sangrut God achter hun.
is het maar de witte turen en het groene scootje, de 3 haringen. Ja, die zou je dan waarschijnlijk als tweede bob me komen. Helemaal rugs in beeld. Zullen we de zinnenkening? Ja, dat ken ik wel eens even. Maak het de slag helemaal uit tot aan de lane. Hoe dichtbij komt die bij de Waaksnoazen? De 3 haringen die zullen wel verdelgen in. Maar ik ken Willem Posma hier melden bij de noemertrij onderdoor. Als je weet dat de vrije vogel gaat inmiddels de koers naar de ton inzetten. Dus mooi achter de bakboordskip en del ging. Ja, dan is het God alleen maar grutter worden. Ja, dat heeft een goed in. Heel mooi Shen. Zet Willem Posma ik wel weer aardig 4 terug. Ja, en ik denk dat de Waaksdom dan nog wel verdeel gaat. Maar gemak. Hij draait nou, maar... Valt hij er vrij snel in, dus dan lijkt het mij dat ze wel weer een ietsje te vierzield binnen. Dus we hier zeggen dat 3 haringen naar de tonneta draait. Die neemt dan dat tweede plakje hoor. Lieke Sapos bij de benedenboei ik al op het tweede plakje te lezen, maar nou helemaal. Dus weer rugs in beeld ik het finishkip juggen, ja. De IFK's. En nou worden de gaten tussen, noemen ze hier 2 draaien, al wat grutter. Ze hebben zo pas echt nog 4 dik om een benedenboei gong. Zal dat de aas wel een beetje gebeurd zijn, had er geen gekke dingen gebeuren. En dan zullen we weer de Waaksdom. Die neemt dan het derde plakje hoor. De Waaksdom op stoom. Ja, en dan zullen we even naar de Tiet en dan hebben we nou ook al een oere zield. Ik denk dat we nog 1 keer naar beneden te gaan en dan bovenin finishen. Als je de top en 12 aankomt, die draait hem dan nog voor de zinnenkening. Wordt wel een beetje leger, maar lijkt het de tonnen wel berinnen te kennen. Maar die heeft de zinnenkening op een kont houden. Die gaan iets legere hoek, dus die kan iets meer de turen laten vieren, iets meer gang. Dat mooi Shen. Dan blijft het windje toch mooi stabiel staan. Ja, dan volgt het maar weer. Shen en dan zullen we daar Ja, dan blijven we hier. de Taijeft Daarom. komt hier aan. Maar ik Harry Heidsma liep het dat. De Alen, helemaal links in beeld, die komt ik nog op de ton aan. Ik heb toch ik wel aardig rom te varen. Nou, zult de taai heeft er wel voordeel kennen, maar de Lonneke en de Dageraad die daar krijgt onderzetten. Dat is wat gevaarlijk. Net verdeeld, denk ik. Je ziet dat de Taijeft de draai in zet inderdaad. En die hebben we dan op size. Ik zet weer op size del.
Hier de Lonneke en de Dageraad zeggen. En hier links in beeld zal de Alen er nog tussen scoren. Daar hebben we hem al. De Lonneke en de Dageraad met even een wachtje. We draaien al voorzichtig. Het zwart ziet er mooi op die 10, Mart. Het zwart ziet er mooi op die 10. Beter let als net. En dan ben ik even benijd. Hè? Ze hebben natuurlijk HH in het zeil staan. Ja. En nou je de skipper Harry Heidsma. Maar nou ben ik even naar keer. Voor mij is het schip eigendom van Eddie Haven. Zou HH dan staat voor Harry Heidsma of voor Heidsma en Haven? Of zou er een orenbetekenis wijzen die wij net kennen? Ja, dat is een goede vraag, Sjoerd. Misschien iets voor uw razende reporters om eens... Nou heb ik wel wat geruchten gehad, maar ja, daar ben ik nog net helemaal zeker van. Doe wist meer? Nou ja, ik heb wat gehad dat Eddie net meer helemaal erbij zit. Oké. Hij is er nog wel bot bij belutsen bij het schip, absoluut. Maar hij shield net meer. Hij shield net mij. Oké. Zijn broer wel. Die zit wel aan boord. Nico. Zijn dochter zit aan boord. Net als mij, Marit. Dus hier de tonrolling zeggen van de Lonneke en de Dageraad. Dan hebben we de eenvoud. Die gaat je nog voor de lege Wardendel. Dan zak het de lege Warden weer een beetje weer om. Dus de eenvoud die schoot het platje op. Kwam je krek als 11e boven. De lege Warden hier 3 plakjes verlen ten opzichte van de vorige tonronde hier bovenin. Dus Nieuwenhuizen helemaal links in beeld al hard van beneden. Ja, dan zien we hier iets in min van de beeld de eenvoud. Die het er gelijk voor keer om te giepjen. Ja, dan natuur aan bakboord. Nee, volg maar daar. Die kant op. Hier de Ierts wel aan. Op waar naar de spreader. Die op plakje 12. Ja. Ik 2 plakjes verlen. Ten opzichte van de vorige bovendeurronding. Dan is je toch alweer een behoorlijke spreiding, hè, voor de wien. De Breibek, de debutant. Hille Wiggers. De Ierts wel, die zou hier de gijp inzetten. Dus je hoe vier dat ze naar beneden sturen. Ja, dat durven ze net, maar de eenvoud die, ja, toch wel. De eenvoud die gijpt wel weer om. Nou, en dan zal ik denk ik aan een Scott jaren dat de finish erin laait, want Eus Nieuwenhuis die rond nou de benedenboei. Wilst hier zo de singelier. En een trekje. Een plakje boen.
Ja, want ik ben er leeg geworden en de Breibeksje met een protest vlagen. Het liep het wel vlaggetjesdag, Joert. Ja, die situatie hebben wij net helemaal helder. Hebben we in ieder geval net in beeld zien. Maar ze hebben binnen wel een hele hoop vlaggetjes inderdaad. Wat op zich mooi is, hè, dat het kan. Dat ben de afspraken die we met elkaar maken in de zielsport. Als het net meer is, protesteren, dan kan een oordelen. En dan krijg je gelijk of net gelijk. Ja, dat is... Dat zei jij dat eigenlijk, hè? Ja, zeker. Het jet, mensen die vinden het toch altijd vaak wat lastig en er lijkt toch wel een beetje een taboe op. Ja, het jet gewoon bij het speeltje. We hebben regels met elkaar praten. Nou ja, dan moet ik de consequenties daarvan aanvaarden. Zien we weer dat het veld zich mooi verspreid heeft door de maar. Zien we de gijp van de single hier. Eigenlijk wil je dan zien dat de fok en het tuur tegelijk ook in. Dat ze op hetzelfde moment weer staan. Achter in het veld. Ja, ik kan mooi zien dat ze daar echt heel breed uitlezen. Ja. Helemaal verspreid door de wedstrijdbaan. Het lijkt alsof Harry Heidsma daar op links nog verder naar links staan. Zou er dan wat meer wien wezen? Of? Nou, dit denk ik een adviseur aan boord die nogal fan is van de linkerkant, denk ik. De Waaksdom. Jeroen Sietsma. Hier, de Iert wel. Dan is het nou zaak dat je rustig bloe aan boord. En ik zie correct trouwens het Zwarte Wierf achter in beeld varen. Die binnen het inzielen. Maar daar hebben we nog even een lietse rectificatie op dan. Juist er in het voorpartier zijn wij dat Willem Kramer treden wie wilden in de C-klasse vorig hier. Maar dat wie natuurlijk het Zwarte Wierf. Dus bij deze hebben we dat even rechtgezet. Ja, je ziet dat de 3 haringen bij de benedenton binnen. Die kiest je voor de rugtertonnen. En er is de vrije vogel al even omheen. Hè? Ja, die giet alweer hoe star haast denk ik in het cruiserak. Die is een heel lang uit. We hebben de single hier. Pas op een trekkende plakje om de tonnen. En daarachter nog de Breibek en de Gerrit Iensen. Die het veld sluit. Dan zien we daar inderdaad helemaal rust in beeld met de witte tuur. En dat is, dat is de vrije vogel. Die ben al weer draait. Ja, maar ik filmde maar die kant op. Ja, en dan zit daar de Waaksdom een beetje verder achter. Dus 3 haringen, een beetje uitroend denk ik. Als er niks geks gebeurt in het cruiserak, dan gebeuren dat dus podiumkandidaten voor Joert. Ik dat ze alle 3 voor dezelfde tonnen kiezen. Dus de wie misschien wel zat draait dat hij aardig verdediger is worden. Daar liep het al op. Zo, het finishkip met de blauwe vlaren erin.
Dreg 1. Het liep het echt een beetje stiller te worden qua wien. Heb ik het idee. We hebben de golfkes natuurlijk nog wel wat. Dus weer aan boord binnen van het startskip. Dus denk ik de waakdom meer terug cruisehaking in. Daarachter binnen dan links in beeld Willem Posma en Jan Overwiek. En misschien dat we daar wel weer even een splitsing krijgen qua boeien. Lisse beide oeren oren boeg. Dat denk ik wel, want dan liep het al op. Dan Overwiek kiest de hele tijd voor de linkertonnen. Nou in beeld rugs. Kwam er natuurlijk aan die kant van het veld ook heel mooi wel uit de start. Ja, en hij is toch, dus de vrije vogel daar, die zit nou haast in het hart van het cruiserek. En die had hem in mijn optiek net heel heeg op bakboord. Wat zij durven is wel goed trouwens. Ja, toch zich te positioneren in het midden van het veld. En dan kun je altijd reageren op wiendraaiingen. Ja, want eigenlijk wat je wil is dan tussen de chinstander en de tonnen bleeuwen. Ja, zolang het je net te 4 naar de buitenkant van het veld zitten, dan kun je altijd op die grote wiendraaiingen kun je altijd meedraaien. Dus dan heb je altijd zo dat je concurrenten nooit meer profijt hebben van iets als wat Sto heeft. Natuurlijk altijd een beetje meer profijt kennen wel, als zij die hoeken een beetje groter maatje. Maar dan is het heel consoliderend ontzielen. Daar heeft het toch Harry Heidsma weer van hem al weten te schudden. Kijk nou, ik weet weer waarom. Dus die select achter Sinnekening in. Dus daar, de Lonneke zeg een giepje, die zal dan voor de linkertonnen kiezen. Ja. Dus nou zien we dat Harry Heidsma best wel een stukje met del houden om tussen die tonnen te komen en om een beetje een knappe ronding te hebben. Hij loopt wel deun op de tonnen. En dan wordt het wel kan het wel eens een moeizame draai worden. Als je de tijhefte nou ongeveer om de tonnen is, de rugtertonnen, dan zal Harry Heidsma op aansluiten. Maar ja, die met er echter del, ja, dan wordt dat wel een hele brede tonronde. Ja, die komt je net heel lekker uit. En dan is het de dageraad, maar ja, Rijnwie Leenstra die daar misschien van profiteren kan. Ja, want hier komt wel een gatsje. En de Alen shield hem zelf eigenlijk een beetje klemmen onder de taaihefte. Ik ben wel heel let naar die grut scoort. Als je weer gebeuren, denk ik dat de dageraad weer een volle mooie ronding krijgt. Er zal een stuk heger uitkomen als door skippen. Ja, hier zal voorzichtig al wat vreugde ontstaan. Je zullen nou wel weten dat hun net zo volle meer gebeuren kan. Je wilt dat die hoeken trouwens enorm binnen. Hè? Het verschil tussen Jan Overwiek, de helemaal links in beeld, en helemaal rechts in beeld. Dat is denk ik Willem Posma. Ja, want die liet je zelf, want die liet je bij door dezelfde boeg, hè? Ja. Maar Jan Overwiek had hem volle better. Ken Hegen. En ik als het vergelijkt met de vrije vogel, die had hem net beter. Dus dan kan Jan Overwiek nou nog profiteren van de gunstige wien. En dat het goed is, vaart er dan aanslengt dan de minnenwien in. En dan kan de Roestar. Nou, dan gaat er weer aardig voor Willem Posma del, denk ik. Maar
daar zit nog wel wat actie. Ja, dat zijn wel hele grote verschillen hier. Heel mooi in beeld gebracht. Dus hier, als je hier hebt het wel een beetje zien dat de zinnenkening die vaart eigenlijk weer richting de twee gebroeders, om het zo maar te zeggen. Ja. Dus de twee gebroeders, sorry, we moeten de naam moeten we net vertalen. Wils de twee gebroeders hem eigenlijk een stuk heger het, volgens door de Lonneke en de eenvoud. En als je weer helemaal onder in beeldje in de track and trace we de 3 haringen en de waagsdom en die hem ik helemaal trots zetten. Dan is dit wel eens keer hoe die daar straks moet komen. Ja, de vrije vogel die is er alweer bijna. Ja, die is heel nog het zit weer een 150 meter met tot de finish. En dan ondanks een beetje misschien toch een lichte teleurstelling van Juster. Van die wedstrijd die eruit ging is een nou mooie sportieve revanche. Hier zien we ze. Op de achtergroen nou links in beeld komt de twee gebroeders. We finishen tussen het finishskip en de bovenboei. Hier het finishskip net helemaal in beeld. Je zal een beetje verder naar links lezen. Dat is het. Ik heb het mooi zien. Ja, dan ben ze daar al bijna. En de vlaar op het finishskip die... Is die gunstig voor de stuurboordkoers? Ja, exact. Als je erin zal. Dus zoals hem hier straks alleen maar rommer en rommer krijgen. Ja, en dan hebben zij inderdaad, wat ze pas al zo, dus een mooie revanche voor Juster. En wat een afstand het naar de rest van het veld. Een heel groot gat. Zie je dat de bovenswitter nog even niet helder wordt. In de wagens met de 3 haringen en ik nog een heel eind. Ja, die zit weer links in beeld. In het verlengde van de spreader. Ja, dan ben die wel een heel eind. En dan heb je zelfs een tijdslimiet. Ja, dan zullen ze dat gekke wel redden. Dat is toch 20 minuten. Ja, er binnen wel een skip en die... hier kloppen ze al even op het skip. Daar zullen wij onze collega-commentator zitten. Ja, en je bent een beliertje. En dan heb ik echt een hele mooie wedstrijd zield. Ja. Twadde boven uit de startwaai en nam al vrij snel het eerste plakje hoor. En hun marge alleen maar grutter maken en grutter maken. Ja, dat wie hartstikke best. Goed de leading oernam en daarna bijna foutloos zield. Ja, en dan is dat na hun eerste overwinning van Flint hier een mooi resultaat. Ja, hier krijg ik nog mijn potlid op scrum. Misschien ik heb er nou wel iets meer opschroeven als sowieso promotiekandidaat. Ja, mooi. Mooi voor deze ploeg. Volgt hier natuurlijk promotie. Krijg Misroen. Nou ja, dan is het wel mooi dat het hier daarna in ieder geval beslist net minder gaat. Nee, het is dan natuurlijk altijd even een oude wachtje. Dan kom ik 3 degradanten bij. Wat kan je daarvan verwachten? Hoe ontwikkelen orenploegen zich?
Wat krijg je voor nijmateriaal? Nou, we zien natuurlijk onder 3 haringen, hè, dat die verbouwing die ze dient hebben, dat het wel... Daar is het beslist net binnen van worden. Juist ziet ze er al mooi bij. Juist dat het skip gewoon wat makkelijker traveert gaat. Accelereert wat sneller. Ja, hier hebben we in beeld de top en twel en de eenvoud. Maar daar links daar hebben we de zinnenkening, ik nog. En dan zal je straks nog meer links in beeld. Die lezen dan een stuk heger zal de 3 haringen en de waagsdom nog aankomen. En ze krijgen een hele mooie koers door bakboord, de top en twel. Dus misschien was het zo dus altijd wat minder wordt. Misschien wel draaien met hem. Ja. We hebben de 3 haringen. Een mooie wien. En ik daar zal een stuk opluchting wezen aan boord. Dus hier ik het cameraboordje in beeld hebben. Zorg je voor de mooie beelden vanuit het water. Hebben ze schön je weet al wel dat de 3 haringen hem nou weer een stuk heger het als de Sinnekening en de Wegenbroeders. Achteraan komt nog de waagsdom. De bloed is toch spannend hebben de Sinnekening en de Wegenbroeders. Die komen moeilijk van elkaar af. Ja, die liggen mooi bij elkaar. Dus ik wil even Sjen wat straks wanneer de 3 haringen hoe de finish komt, dat ze de protestvlaggen er nog steeds zien hebben. Dus ik weet dat de 3 haringen een beetje meer uitvallen moet weer. Dus als hem straks hoe stuur wordt weer mooi hebben. Ja, het zou me niks verbazen dat ze die protestvlagen eruit halen. Je kan wel... ondanks dat ze waarschijnlijk wel gelijk zullen krijgen, zitten ze er sowieso zelf niks mee op. Want ze binnen al voor de Wegenbroeders. Je draaien zijn naar de finish staan. Ja, en dan zullen zij het tweede worden. Ja, het is best genoeg. Thomas de Boer met de 3 haringen. Uit Enkhuizen. Ja, dit is zo mooi wat bleedskip aan boord binnen. In Italië hebben ze kloppen op het schip. Dus hier de bleedskip aan boord, hè, maar hun tweede plakje. Ja. Ja, en dik verzinnen. Dik verzinnen inderdaad. Kwam al stred uit de startwaai en knapt worden. Ja, dan is dat ook wel mooi voor deze ploeg. En dat geldt ook voor de volgende in lijn, de Waagsdom. Ja, want die zal je tredden worden. Kwam als zeg erboven. We hadden toch 3 inhellen. Verliet hier nog actief mijn oorskoetsje. Jeroen Sietsma. Toen Sielden zijn nog maar de Breibek.
ook naar de finish daar. Ik hier zal wel gejuicht worden. Zullen we daarachter zullen we nog de Sinnekening en de twee gebroeders aankomen. En lijkt het dat de Sinnekening en een keer bissebliert. Mooi plekje voor de Waaksdom. En dan hebben we denk ik al met al best een leuke wedstrijd zien, Mart. Een hoop verschoningen zien en een mooie wedstrijd. Ik zie hier nog dat de twee gebroeders hoe de Sinnekening hinnescoot, dus die zal je vierde worden. Ja, het toch knap stand houden. En de Sinnekening vijfde. Nou ja, dan bedanken wij iedereen als eerste voor het zien naar de C-klasse. En dan schakelen we nou eerst even naar Maiketa. Maar vervolgens gaan we terug naar de B. Zeker. Skipper Eus Nieuwenhuis en bemanning wint Juwet de C-klasse. Mooi scootje Vrije Vogel. Hier bij Starem Dai 2 van de IFKS. En wij hebben de wedstrijd volgen together met skipper Harm van der Weijden van de Nijerij. Scootje in de Lietse A-klasse. Leuk dat is de best. Ja, goedemorgen. Mooi om hier te zijn. Ja, mooie wedstrijd om te volgen. Of, Ja, zeker. En er staat wat meer wind dan voorspeld. En we hebben een hartstikke mooi overzicht vanaf hier. Dus helemaal top. Ja. Wie het een wedstrijd waarin de Vrije Vogel 4 uur te roen en eigenlijk wel het verzijn weer dat die winnen zoeken? Nou, mooi om te zien. De Vrije Vogel was niet als eerste om de boventon. Maar die koos bij de gate eigenlijk mooi de slag waar de wind ook een beetje aan het ruimen was. Dus die sloeg daar een groot gat met de rest. En was daarna eigenlijk niet meer te houden. Nee, dus ze hebben terug te woen. De start is al. Er zit een flink gat tussen uiteindelijk. Er waren ik wat protesten, dus verderop in het veld gebeurde nog wel aardig wat. Wist al, werd die protesten wien? Ja, ik had het idee dat er bij de bovenboei wat gedrang was. Bakboord, stuurboord. Dus ik heb het idee dat daar nog wel wat rode vlaggen zijn getrokken. Volgens mij 4 als ik zo goed geteld heb. Dus er zullen nog wel protesten worden uitgewerkt vandaag. Ja, dus we met de rekening houden met een voorlopige uitslag eigenlijk. Dat denk ik wel. Ja, nou, dan wachten we dat al. Ik hoop net voor de Vrije Vogel dat het nog maar hard in te bijten heeft. Maar dat zal hopelijk wel wat afvallen omdat zij vrij voorop voeren. Ja. Dan zie je zelf in de Lietse A-klasse op de Nijedij. Hoe bist u ooit bij het scootjeszien daar terug te komen? Nou, in 2014 zijn we met Orionis, de studentenzelfvereniging, begonnen met de Elisabeth. Hebben we toen 2 jaar in de kleine A gevaren. Nou, het was eigenlijk een beetje uitproberen. Het was toen nog een initiatief van de oude garde van Orionis, zeg maar. En eigenlijk na 2 jaar vonden we het zo mooi dat we besloten met de studentenvereniging een eigen schip te kopen. En dat is de Tiet Zilt Leren geworden. Die vaart nog steeds in de kleine A. Ja, nog hield hij het mooi Orionis? Ja. Orionis heeft het schip inmiddels afbetaald, dus het is volledig een eigen eigendom van de vereniging. En varen daar nog steeds actief mee. Ja. En toen bist u zelf, ik op skipper op West. Ja. En vervolgens dacht je, ik wil nog ziel blijven hier in deze klasse. Ja, ik mocht in 2016 en 2017 met de Tiet Zilt Leren varen als schipper. En in 2015 was ik tacticus bij Daan van der Meer. Maar ja, je mocht dan 2 jaar schipper blijven en dan was het tijd voor de volgende. Dus ik had in 2018 opeens geen team meer. En ik belandde in een scootjegat, zal ik het maar even noemen. In een gat, ja. En ik miste het toch wel aardig. En ook nog wat mensen om me heen. Een groepje mensen die allemaal eindstudietijd begonnen met werken. Zoiets hadden van, nou, we willen toch nog wel even wat jaartjes door. En toen hebben we een groepje mensen bij elkaar verzameld. Niet alleen van Orionis, maar ook van diverse zeilkampen. Holte zeilkampen, het Vossenhol, nog een paar andere clubs waar veel gezeild wordt. En zo ontstond een team voor het schip wat toen nog de Eemlander heette, in 2019. Ja, en ik Daan van der Meer neemde het al. Hij is ik teruggegaan naar dat scootje vanuit de Orionis, die studentenvereniging in Amsterdam. Ja. Hij zit nou op de westenwind. Ja. Merk dat er een soort nieuwe aanwas komt vanuit jongeren en dat die toch besmet worden met dat scootjevirus? Nou, dat idee heb ik wel. Er zijn toch behoorlijk wat teams met een hoop jongeren aan boord, zou ik maar zeggen. Dus inderdaad de westenwind, de Tiet, maar ook de opstekker in de kleine A. Wij dan met de Nijedij. Ik denk ook de 3 gebroeders. Nog een paar van dat soort teams. Dus een hoop jongelui die zijn besmet met het virus. Ja, en dan wist zelf al mooi de Nijedij, bist al aardig een periode skipper. Hoe gaat het mooi de Nijedij? Nou, ik denk dat we hartstikke tevreden mogen zijn. Dit is voor de Nijedij, sinds het schip dan Nijedij heet,
2021 hebben we het schip gekocht en in een stichting gezet als het ware. Is dit ons 5e jaar met de IFKS. We zijn al een keertje 3e geworden, we zijn al een keertje 2e geworden met de IFKS. Dus het blijft voor ons lonken om nog een keer dat extra stapje op het podium te maken. Maar de concurrentie is hartstikke goed, het ligt dicht bij elkaar. Dus spannend is het zeker. Ja, maar het komt heel dichterbij. Wat dost er dan alle jaar aan om toch dat plakje heger te pakken binnen de Begelijks verhoringen onder het Skipwest? Nou, een voorbeeld is dat we sinds dit jaar een nieuw grootzeil hebben. Nou, dat is voor ons wel even nieuw en ook even wennen. Het oude tuig was 15 jaar oud. Dus hebben we nog flink lang mee gezeild en ook goed mee gezeild, denk ik. Maar het is nu wel weer even zoeken naar de trim. Ook wisselingen in bemanning. Het is elk jaar toch weer 3 of 4 mensen die of ermee stoppen of andere prioriteiten hebben. Waardoor je weer nieuwe mensen moet zoeken. Dus het altijd trainen, materiaal op orde hebben. En zorgen dat je erbij bent met de start. Ja, en hoe gaat dat dit hier? Want Lemmer Ahoy, wie zeggen goed uit, hier wel heel oorwaardig nou. Huddewien, hoe ging Lemmer Ahoy? Lemmer Ahoy ging eigenlijk super. Ja, we hebben gewonnen. Dus, en er stond veel wind. Ik denk dat we met het nieuwe tuig op dat moment goed van de start kwamen. Dus daar kijken wij heel tevreden op terug. Mooie opening van het seizoen ook voor ons, was de eerste wedstrijd van het jaar. Ja, toen stond het tuig er goed bij. Vertel eens Minies, krijg ik wel even. Bij Slag om Hee gingen we meer lichtwaar. Toen kwam het toch een stukje minder. Ja, lichtweer is voor ons is nog wel even zoeken. Daar moeten we flink op trainen en aan werken. Zeker met zo'n nieuw grootzeil. Dus bij de Slag om Hee kwamen we eigenlijk niet goed uit de start. En als je dan met lichtveer, met veel klasses door elkaar vaart, dan heb je ook vaak hinder van de schepen voor je qua wind. Het duurt heel lang voordat dat effect weg is, hè, dat je in die vuile wind blijft liggen. Dus we kwamen moeilijk op gang. Niet een enorm goed resultaat geboekt, maar wel heel leerzaam. Daarna ook nog eventjes met wat experts in de zeilmaker wat getraind. En even iets meer aandacht gegeven aan de trim. Dat gaat al stukken beter. Ja, juist hierheen wellicht waar. Je hebt hier 2 keer een start. Ja. De eerste keer wie die er toch weer uitgang vanwege te weinig wien. De tweede keer starten je hem weer. De eerste keer is er heel goed bij. Ja, de eerste keer was eigenlijk zoals we het plan van tevoren hadden bedacht. Pinnen en starten, vrij varen, zorgen dat je geen vuile wind hebt. En met licht weer, dan heeft het bij ons de voorkeur dat je vrij vaart. In plaats van dat je wordt afgedekt of te hoog moet knijpen om bij de rest weg te komen. Het ging hartstikke goed, dus we baalden er wel van dat hij eruit ging. Maar ik denk dat het wel een terechte beslissing was als je kijkt naar de wind op dat moment. Tweede start ook goed weg, alleen iets te gretig geweest bij de boventom. We kwamen daar net te strak aan, we konden geen opzitter meer maken. En de ton geraakt, ja, dan weet je wel wat er moet gebeuren. Ja. Rondje draaien en achteraan aansluiten. Dus, nou ja, uiteindelijk win je hem nogende. Ja, 9. Ja. 9e. Ja, dus dat wie ik word eigenlijk een beetje spietig voor je dat die tonnen rekken waard. Want ja, je hem er gewoon bij goed bij. Ja. En ja, dus hij is al podium plakken, daar ga je hem wel voor. Ja, het voelt een beetje alsof we de streper aan het begin van de week te pakken hebben. Aan de andere kant, het kan natuurlijk ook zijn dat je nog een keer zo'n dag hebt. Dus we moeten heel, heel scherp zijn. En uiteindelijk gaat het erom wie de minste punten verzamelt aan het eind van de week. Ja. En daar letten we op. Ja, de streper, de wedstrijd is dus al loeken maakt. Ja, als het er allemaal begint, dan kiest dus no give out meer maakt. Exact, precies. Ja, en hoe liep het dat voor jou? Want de wien liep het nog redelijk, nevens mij. Had je daar rekening mee? Dat is de steenbloed. Nou, de voorspelling was eigenlijk dat hij nu wat minder zou zijn. Dus ik ben al hartstikke blij dat de wind staat. Ook in de wedstrijd van het Zeenet zagen we echt wel een mooie, stabiele wind. Wel met wat schiftingen. De voorspelling is dat hij naar het noorden gaat. Hij komt nu nog wat meer uit het oosten. Dus ja, daar moeten we rekening mee houden in de voorbereiding van onze wedstrijd. Dat we daar ook optimaal gebruik van maken. Mocht het zo zijn dat hij dan tijdens onze pot van richting gaat veranderen. Ja, het is nog net zo 4 weg krijgen aan. Het is natuurlijk nog de B-klasse. Ja. Dus is dan even inzielen en even vieren hoe het alle jaar gaat. Maar kisto met deze wien die we nu hebben al een beetje bedenken van welke fok zet ik erop? Dat is nou toch een midwaar of het wordt een lichtwaar fok? Nou, dat is een goede vraag. Wat voor ons altijd lastig is met dit soort voorspellingen is, ga je dan ook nog even invaren van tevoren en met welke trim doe je dat? Het liefst wil je dat die trim gelijk is aan je wedstrijdtrim. Dus nu zouden we geneigd zijn om nog even te twijfelen van gaan we lichtweer of midweer trainen. Ik denk mid en dan ook de wedstrijd daarmee varen. Omdat er gewoon meer wind staat nu dan voorspeld. Ja, en als die wien eruit zakt, stel je voor, hè? Of juist onloekt in welke situatie dan ik. Meest een fokwisselje tijdens de wedstrijd. Gebeurt dat wel eens?
Ik zie het niet vaak gebeuren. Wij hebben het wel eens gedaan. Het kost natuurlijk wel tijd. Je kan het eigenlijk alleen downwind doen. Dus als je een groot gat hebt en je wordt niet afgedekt of je ligt goed qua positie, dan kan je dat overwegen. Aan de andere kant, het is ook maar de vraag of het voordeel van die nieuwe fok opweegt tegen de tijd die je verliest met die manoeuvre. Ja, en mag dan ik bijvoorbeeld het grutziel, de trim weer aanpassen? Ja, de rakbanden, dat wordt natuurlijk wel wat ingewikkelder. Dat zie je ook nog wel eens gebeuren tijdens de wedstrijd. Maar het zit er met name in de bolling, in de trim, de piekenval, onderlijk, de halstalie. Soms zelfs nog een stukje dirk, een stukje kraanlijn erin. Dus er zijn genoeg instrumenten om dat aan te passen. Ja, maar liever dus net. Liever blijf gewoon varen op de trim, zoals je die met de training 's ochtends bedacht hebt. Ja, precies. Nou, ik hoop dat dat voor de gebeuren zal. Dat hoop, ja, daar gaan we wel even vanuit vanzelfs. Dat is toch een goede start hast en een goede wedstrijd. Ik de komende weken nog. En dat juist gewoon lekker in de Oudstreep wedstrijd wordt. Ik hoop het ook. Ja, heel veel succes en leuk dat het er weer is. En we zoeken die grif nog op het wetter. Dankjewel. Dankjewel. Ja, dadelijks dus. Harm van der Weijden in de Lietse A-klasse. Mooi scootje Nijedij hoort. Goed in de gaten. En hij hoopt dus dat zijn ouwloeker al west had. Want de rest van de week met een mooi zield worden. We hebben ook reactie naar de C-klasse. We wachten nu verder naar de B-klasse. Die het elk moment om alvoeren hopelijk starten zal. En ik wees jou, ik werd een soort willen bij die wedstrijd. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Als je je bijl nooit slijpt, word je een oude man met een botte bijl. Als het te laat is, slijpt iemand hem voor je. Dan ontdek je hoeveel sneller het al die tijd had gekund. En dan wil je de verloren jaren inhalen. Wees geen botte bijl. Slijp je digitale gereedschap. Studio1.nl
In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Goeiemorgen allegeer, sjoggers en harkers naar IFKS TV. We binnen Joet in Starem en we zullen zien naar de B-klasse van de Iepen Frieske kampioenschappen Scootje Zielen. Starem, de tepel van Friesland, de punt waar de wien omheen draait. En we hebben Joet een gate, een op- en delbaan, die we stuurboord om gaan. Dat betekent dat we eerst om de eerste tonnen gaan naar de start. Dan hebben we een spreader en dan moeten we tussen tonnen treien en fjouwen terug. En dan moet je de skippers kiezen of we gaan de linkerkant op of de rechterkant. En aan welke kant zal de wien beter wezen, aan welke kant komt de skifting. De waar-apps worden alle keer besjoen. En het lijkt erop dat de wien misschien een beetje uitgiet, maar ze sjuggen het onkomen met de Weidse Zee hier op Starem. Mijn beter plak. Er is geen mooie plak om te zielen als het net de hut waait. En Joet hebben vandaag. Tjenjen praten. Wietse Bandstra, oudskipper van de IFKS. En... Hi, Manus Offerman. Hi. Nou, we kijken naar Staveren. Superleuk. We hebben nu al wat meer wind dan er voorspeld staat. We hebben zo'n 9 knopen wind als we naar buiten kijken. De voorspelling is dat hij langzaam via het zuiden naar het noorden gaat draaien. We zijn benieuwd wanneer dat gaat komen. Om 1 uur staat de windtip voorspeld, die de grootste draai gaat maken. We zijn inmiddels 2 minuten 20 voor de start. Ja, Stavoren met een mooie punt gaat de wind straks ook over de baan heen, krijgen we een grote draaiing. Omdat de wind nu uit zuidelijke richting is, krijg je als het ware dat de wind om de stad heen gaat draaien. Dus zullen we ook een soort standaard buiging op de baan zien. Met die buiging kunnen de schepen een klein voordeel behalen door proberen een soort binnenbocht te vinden. Ja, Wietse, waar zou jij gaan starten? Ja, nou, dat kan me nou nog net zo goed zien op een mar. Hé, maar die buiging, hè? Ik heb wel eens gehoord van het Brown-Willy effect. Dat is in de UK. Hier hebben we het Rear Cliff natuurlijk. Dutty punt ik wat. En hebben we hier een stroming of zo. Ja, het Brown-Willy effect is een iets ander effect dan dat we hier hebben. Dat heeft wat meer te maken met neerslag. Wat we hier heel erg zien is dat omdat de punt als het ware weerstand creëert, gaat de wind de punt volgen. Wat ik verwacht eigenlijk is dat degenen die bij het startschip starten met vrije wind weg kunnen komen en dan richting de haven kunnen varen in de lange slag, eigenlijk het grootste voordeel gaan behalen. Maar ja. Hier zeggen we de eerste skippen zich al oplijnen. 1 minuut de Scott is er west. En de vlagen, de butenomvlagen, die is correct.
Delgung, de Japanner. Dat betekent dat skippen te betiert binnen, moeten ze buiten om. Ze mogen net meer dippen, ze moeten buiten de starttonnen om en weer opnieuw terug de line. De eerste vakjes klappen al. Er is eentje daar, ik denk de Grutte Geert, die lijkt al vrij dicht op een line. Maar het ging dus die kan aardig mijn gatje eronder zien. Starttime, maar hier hebben we het dichtst bij de pin. De tonnen die hier onderin loopt, die het heel mooi gat onder zich. Eger van de Hoef, maar de Trijgenbroeders. Oh, de Triade, die heeft een gang. Die gaat onder de line heen. Die zal vals wezen. En dan is het dreig voor het comité om te zien of de rest ik te betiert is of net. Lietse Lies giet ik al gangmooitje. 4 seconden nog. 3, 2, 1, 0. Oh. Wat zal er barren? Is het individueel of algeheel? Ik denk dat het algeheel is. Algeheel, ja. Dat betekent dat het startcomité weet dat er meerdere schepen te vroeg zijn, maar niet meer weet welke schepen te vroeg zijn. Het is verwarrend, want individueel klinkt alsof er 1 iemand te vroeg is, maar dat is eigenlijk meer dat er bekend is wie er te vroeg is. En nu is het logisch, je zag een hele bubs in het midden over de lijn gaan en dan is het onduidelijk, omdat er zeilen van de andere schepen tussen zitten, onduidelijk wie er dan allemaal te vroeg is. Wie het te volle om te tellen zo snel. Maar in ieder geval de Triade, die wie al vrij betiert door de line. De Lietse Lies, die kwam ik te betiert op gang. Ja. En de Gallemadamme. Nou, en nu zie je ook meteen dat eigenlijk iedereen vaart even door heeft, maakt even wat gevoel. En als ze er niet zo goed voor lagen, gaan ze toch al terug. Want nu gaan we een nieuwe startprocedure in. En dan gaan we weer opnieuw 5 minuten aftellen. Eerst wacht het comité altijd even totdat iedereen het signaal goed heeft meegekregen. En gaan we een hele nieuwe startprocedure in. Ja, en die duurt dan net weer 10 minuten. Want dat is normaal, hè, de eerste start. Maar dan gaat op 6 minuten de algehele vlag. Dat is een gele vlag, mooi een blauwe runner omheen in een puntje, een driehoekslag. Die gaat er eerst uit en dan gaan we naar 5. Dan hebben we weer een signaal op 4, dan op 1 en dan op 0. Mooi de skippen tussen die 2 tonnen starten. Ja, en wat wel heel leuk is om te vertellen, eigenlijk alle schepen hebben aan boord een eigen klokje mee. Je mag geen telefoons of andere middelen aan boord hebben, maar een klok mag wel. En daarmee houden ze eigenlijk de tijd bij. Want de vlag is leidend, het geluidssignaal is eigenlijk meer indicatief. Ondanks dat het wedstrijdcomité natuurlijk zijn best doet om dat precies te doen. De vlag is leidend en met het klokje aan boord kan je het ook op afstand goed de tijd blijven volgen. Ja, en het waait net zo hut, hè. Er binnen toch wat skippen wel wat verder terugveert. Ik denk dat Gallemadamme die met opzet, dat ze weer bij de line komen. Want het is wat lastiger positioneren, hè. 6 minuten, dat liep het lang. Maar het is sikzaam, maar voorbij natuurlijk. Ze moeten opzitten. 6 minuten is inmiddels geweest. Ja. En dan zullen we voor een 4 seconden de 4 minuten komen. Soms wat het comité dan ik wel doet, is dan de pin wat heger lissen. Hè? Dat het wat makkelijker is om de tonnen om te sturen, om te zielen. En dat het wat dreger is om het te betiert doorheen te gaan. Ja, en dat is eigenlijk heel goed, want op die manier controleer je ook dat de baan in zijn volledigheid eigenlijk gebruikt wordt. Omdat dan de pin ligt iets hoger, iets een klein beetje voordeel, daardoor willen mensen daar ook gaan starten. Want anders bij het startschip starten van nature iets sterker, puur omdat je daar wat langer over bakboord kan varen en dus langer het voorrang hebt op andere schepen. En het startschip is noffelijk dat als er minder start heeft, dan is het makkelijker naar stuurboord gaan. Ja. Nou, we hebben inmiddels nu nog iets meer dan 4 minuten. Ja, als je hier dan zo al met de scootjes, vind ik altijd heel bijzonder, is anders dan de kleine bootjes die ik gewend ben. Kleine bootjes gaan altijd stil liggen op de lijn.
Nou, hier zien we de groene vlag, betekent dat de stuur wordt rondgaan. De gele vlag is de 4 minuten en dan hebben we op een gegeven moment een zwart stip. En de blauwe rand, witte binnenkant, rood midden vierkantje is de 5 minuten. Zometeen gaat de 4 minuten vlag eruit, de gele vlag, als het 1 minuut is. En dan bij het startsignaal gaat ook de blauwe-wit-rode vlag eruit. Ja, die gele mooi zwarte stip, dat nemen we wel de Japaner. Hij lijkt het totaal net op een Japanse vlag, maar het is wel makkelijk. Ja, het onthoudt goed. Ja. Nee, wat heel leuk is met het verschil met de scootjes en de kleine bootjes. Met kleine bootjes ga je eigenlijk altijd stil liggen op de lijn en ga je dan aanspringen vanaf een 25 seconden bijvoorbeeld voor de start. Daardoor creëer je eigenlijk een beetje vastigheid in je positie. Maar zeker met weinig wind met scootjes kan dat eigenlijk niet. Het duurt gewoon te lang voordat je op snelheid bent. Soms wel 2 minuten als het echt weinig waait. Ik denk ook wel als vandaag zit je toch ook al gauw op een 50 seconden of zo. Voordat zeker wel, ja. Vanuit iets gang naar topsnelheid bent. Dus wat je ook ziet is dat het veld rond blijft varen. En wat daar heel erg lastig aan is dat je dus ook een heel dynamische omgeving hebt. Dus schepen hebben voorrang op elkaar. En die moeten dan eigenlijk een positie kiezen ten opzichte van anderen. En dat vergt gewoon erg veel precisie. Dus wat je veelal kan zien is dan bijvoorbeeld schepen die nu vanaf hier achter het startschip kunnen we net zien aankomen varen. Die gaan zo meteen omhoog draaien richting de lijn. Schepen die vanaf de andere kant komen, moeten voorrang verlenen aan de schepen die van achter het startschip vandaan komen. En die moeten dan gaan kiezen, gaan we ervoor overstag en met ze mee? Of gaan we later, eerst achter ze lang, dan pas overstag? Ja. Die moeten precies timen. Eerder een gat zie wolk nou al hoe stag van die oren. Die bakbootskippen kunnen dan nog het gat verdedigen. Hè. Die kunnen dan een beetje afvallen. Maar dan moet je zeker weer meer gang wat ze weer daarna outremmen moeten omheen sturen. En er was graag bij zo'n start dat er wat romte onder die is. Want de kist op die 30 seconden, dat is nog hest, een beetje afvallen om een beetje gang te krijgen. Nou, dat zie je hier nu inderdaad gebeuren. In het midden van het veld zie je... Ja. Ik kan niet zo goed zien. Ik denk dat dat Arne Heerskop is. Ja, die indraait onder de 3D. Ja. En die heeft een heel mooi romte onder hem. Maar de Galamadammen die kunnen misschien ook nog wel onderdraaien. Als ze dat door. Oors heeft de Engelsman hier een hele mooie positie. De Galamadammen draait nou al. Dat jouw Arne Heerskop, het bruine skip, het vierde skip van onder. Dat we het 1 minuut schot. Arne Heerskop heeft hier de kans om zijn eigen snelheid te bepalen en te accelereren en mooi gang over die linie te gaan. Ze nemen al wat meer afstand, lijkt het. Mm-hmm. Hieronder hebben we Willem Kramer, met Dokkum, die heeft ik een hele mooie positie om precies te timen en op gang over die linie heen te gaan. Het is nog 34 seconden. Ik zou nu al een beetje accelereren had ik Willem Kramer weer. Ja, daar gaat de fok ik al aan. De Boppen zit de lietse die maakt het ik al gang. Dit lijkt het een hele mooie start. Ja, het allerbelangrijkste is nu gewoon snelheid maken. Ja. Je wil op snelheid, op 0 op de lijn zijn. We horen hier ook wat geschreeuw op de achtergrond van dat er voorrang verleend moet worden. Dat er... Oh, wat een mooie start hier bij de pin. Jee. Heel mooi. Ja. Ja. Machtig. Hele mooie start. Een heel soort skippen die hashtag gelijk over de linie gaan. Skierenlijn. Nee, toch net. Welke vlag gaat het omheen? Individueel, de Finse vlag. De blauwe plus. Ja, er is dan dus iemand te vroeg. We weten niet zo goed wie op dit moment. Nummer 15. De Frans skip. Blauw huis. Ja. Die witte betiert. Oh, dat is ook, als ik daar zo kijk, ook wel verwacht. Want die ligt ook wel heel erg in een groepje. En dat is het moeilijkst, want dan kom je met snelheid op iemand aangevaren. Ja. En dan moet je omhoog. Ik denk dat hij in de Oestag trekt door de Lindenwest is. Hij eerder boppen drukt. Ja, en hij shut het. Hij gaat op die het weer om. Dat is kill. Dan moet hij nou wel weten dat hij net dippen mooi. Hij met buitenom. Ja, hij stuurt nou al naar de pinneta. Oh, wat een eind wat je dan om moet. Bliksem.
Maar de race is nog lang. We gaan verder. Hier heel mooi om te zien met hoe de Lietse Lies hier boven Dokkum uit kan lopen. Ik dacht eerst dat Dokkum een betere start zou hebben, maar Lietse Lies knijpt de Gallemerdammer er heel mooi uit. Lietse Lies loopt hier ook echt best wel hard ten opzichte van de anderen. Dit beeld, Manus, dit liep toch gewoon op jachtjeszielen, hè? Dat ze zat dicht, toch? Ja. Dit liep toch America's Cup is dit is toch nog volle mooier dan de American past. Zak liek dat ze opgaan. Ze gaan hartstikke hut, Gallemerdammer zakte langzaam achteruit. Je zit wat in de uitschieter wie van de Lietse Lies. Ja, want dat krijg je heel erg op het moment dat je dan achter of om een beetje aan de achterkant van iemands anders zeilen komt. Daardoor wordt de wind afgebogen en krijg je daardoor iets minder wind. Maar ook een iets negatievere hoek. Je moet daardoor gewoon iets lager varen. En dan hier de fokklappering. Ja. En dat is heel moeilijk. In deze situatie moet je ook gewoon wachten. Want je kan niet door iemand heen, helaas. Overstag. Dan moet je gewoon wachten. Want degene boven die heeft dan nog voorrang. En dan moet je eigenlijk wachten tot het gat komt om daar weg te komen en weer terug naar vrije wind te varen. En Manus, wat denk je? Zoenen die skippen die bij de pin starten midden. Zoenen die vader het zwarte wief vadelk in. Had ze nou een stag in als stuurbord. Dit is wel heel krap hoor. Ja, hè? Je ziet nu wel dat er gaten gaan vallen. Ja. Dus kijk, ik denk dat Heerschop hier nog niet weg kan. En de Lietse Lies niet, omdat de Heerschop nog niet kan. Ja. Maar dat begint nu wel te komen. Ja, en daar boppers zit Wietse Heerschop. Ja. En ik denk dat Orne Heerschop er net vadelk in. En dat Wietse lang terugzet. Want die heeft prachtig mooie vrije wien. Hij stuurt een beetje leger als Bas Krom de boppen liek het. Ja, dat zou goed kunnen. Hij houdt hem op gang. Ja, en ik denk dat hij dwaande is van ik wil ervoor zorgen dat mijn broer en de Lietse Lies en Dokkum dat die net van mij del kennen. Ja, zeker. Die maakt hem ook naar de leerlingen daar. Ja. Nou, en dit is ook wel heel erg leuk om te zien, want hier zie je nu dat de Lietse Lies hier best voor in beeld macht heeft over Dokkum. En ook eigenlijk macht heeft over Heerschop boven hem. Heerschop gaat nu ook overstag. Dan komt hij in die zogenoemde vuile wind van de Lietse Lies. Maar Kenny var Wietse Heerschop del. Ja, dat ziet er wel goed uit hoor nu. Dat is ook de grote truc, dat als je er denkt dat je kan en het ziet er goed uit, dan moet je ook gaan. Want als je dan gaat wachten, dan komt er daarna een moment waarop het langzaam verslechtert. En eigenlijk wil je gaan op het moment dat de situatie er goed uitziet en eigenlijk aan het verbeteren is. En niet wachten tot die dan weer verslechtert. Want dan, dan heb je eigenlijk al het verlies genomen. En het ging makkelijk, hè? Ja, het gaat heel mooi. Heel mooi. Goed inschatten van Anne Heerschop. Hij kent vast zijn broer Wietse Heerschop del. En hij kent voor de rest van het veld ek del. Al die bakboordskippen, ik Bas Krommel bakboord, dat kan hij makkelijk verdel. En ik de Lietse Lies kinderverdel en ik Dokkum kinderverdel. Ik denk dat we de eerste trui al weten bij de Wopperste tonnen. Zeker. En wat ik wel heel knap vind is, ondanks dat... ik denk dat het eigenlijk vooral komt omdat er best een groepje bij het startschip lag. Want dat het daardoor in een groepje varen is eigenlijk altijd langzaam. En dat je daardoor eigenlijk nu ook het verschil ziet. Want we hebben nog geen grote draaiingen gezien. We hebben hier misschien een klein beetje binnenbocht effect van, nu in dit geval Dokkum op westenwind daar ergens in het midden. Ja. Maar dat heeft vanuit de start nog niet zoveel effect gehad. Ja. Oh, wat een mooie beeld. Maar de stad Staren. Staveren in het Stavers. Dus daarvoor in het Hollands. Ik ben nu wel benieuwd hoe lang de Grutte Geert van het Wietse Heerschop hier door gaat varen. Hij gaat al ree. Hij gaat toch al, hè? Daar liep mijn Bas Krom maar de verwisseling. Ja, want dat wou ik net zeggen. Ik denk dat hij ook op Bas Krom heeft gewacht, eigenlijk. Ja, misschien wel, hè? Ja, dat hij het gewoon net niet ging halen. Ja. Ik denk dat het liep het erop alsof ze al de leerlijnen hebben. De skippen die aan de bakboordkant van de baan, die let hoe stag in, die binnen alle keer die de tonnen misschien al een beetje oerzield. Had ik het zo sjug op track and trace. Ja, ik ben ook wel benieuwd dan, want nu komen we nog in de draaiing van de punt. Of we daar dan nu ook nog het effect van gaan zien. Want je zag het net een heel klein beetje in het beeld. Dat het scheepje die erachter ligt toch wat lager stuurde dan Inkelsman en Lietse Lies. Ja.
Dan ben ik wel benieuwd of dat dan al de draaiing is van de punt. Het zit wel ongeveer op de goede plek in de baan. Daar gaat om de haven heen. Alles wat hoog is heeft meer weerstand. Daar gaat de wind zoveel mogelijk omheen. En een haven met veel en hoge mastjes in dit geval en een stad ernaast is gewoon een hoop weerstand. Ja. Nog even ter herinnering, we hebben een stuurbord ombaan. Dus we gaan in de klok in. Daarna komt er een spreader. Wat wel knap is om te zien, is dat Inkelsman nu best wel hard lijkt te lopen op de trekker. Hier kijken we even naar meer het midden van het veld. Is de westenwind en ik denk de 3 gebroeders. Ja. Die liggen daar eigenlijk net onder de leyline lijkt het. Dus ik vraag me af hoe ze dat gaan doen. Want dan moeten ze een overstag gaan maken. En omdat de gate stuurbord rond is het ingewikkelder qua regelgeving dan als we het bakbord rond zouden doen. We gaan nu met de klok mee om de bovenboei heen. Kijk, daar komt al de Inkelsman. Ja, mooie noordgang. Ja. Giet hij om de bopperste tonnen. Knap hoor, dat hij dat zo de leyline heeft gevonden in 1 keer. Ja. Het is toch een grote afstand, dus moeilijk in te schatten. Je projecteert eigenlijk de hoek die je over de andere boeg gaat varen, projecteer je als het ware vooruit. En dan moet je gaan inschatten of je dan wel of niet de boei haalt. De westenwind vaart je nog terug. Ja, dat vind ik wel heel bijzonder om zo dicht naar de boeien te gaan. Want dan komen ze zo meteen, hier komt de westenwind van over bakboord aan. Dan heeft hij voorrang. Dan heeft hij voorrang. En de andere schepen, die moeten ook om de boei heen. Ja. Die komen daar dan met z'n allen een klein beetje in de knoop misschien. En die stewardschepen, ik denk dat hier de verwisseling van Bas Krom, dat die nog wel verdeld gaat. Ja. Maar dan wordt het spannend, maar die stewardschepen. Ja. Die met de afgang houden. Dat ze er van langs kunnen. Of ze met hem al heen houden, dat het heel duur is voor die bakboordschepen om terug te zetten. Ze mooie terugzielen. Ze hoeven net om die tonnen heen eerst. Maar dan verneuken ze hem zelf een beetje. Nou, hier hoor je het al. Bakboord wordt er nou neer. Westenwind. Chin, het zwarte wief liekt het. Zwarte wief stuurt nou omheen, maar is aan de letterkant. Ze moeten rij. Ja. Westenwind draait nou om de tonnen heen. Ja, het is heel kostbaar voor het zwarte wief. Ja. Maar volledig binnen de regels. Ja. Nou is het de eeuwtje 2 die bakboord Robert liekt het. De Uterstriet erop dik bakboord. Chin, waar je dat? De skekel van Jelle Los. Nou is het ingewikkeld, want nu lijkt het ook of we zo meteen bij de... Oh ja, nou dan zie je ook meteen hoe dichtbij het is. Net. Ja, moest hij een beetje uitsturen? Zal hij hiervoor protesteren of net? Nou, het is dicht op elkaar, maar het is wel netjes. Het cool correct. Ja. Zullen we zeggen. Ja, zeker. Dit is iets wat op de wal uitpraten we een keer mooi punt. Ja. Ja, om hier een protest op in te gaan dienen met alle dingen, alles wat er omheen komt kijken en ook het gevaar voor jezelf. Want bij een protest kan alle partijen kunnen in principe een straf krijgen. Dit is niet het risico waard. Soms is het een beetje geven en nemen. Ja. We maken je op voor het Vaarde Wiense rak. Ja. De zaal gaat uit. De fok gaat te Loevert. Er komt een dikke peel in. De loet. En hier zie je ook meteen hoeveel het dan kost. Hè. Dan dat je, even kijken wie dat dan zijn. De schakel zag je daar net ook. Eigenlijk hield hij de 3D en ik denk dat de F? De F was. De F kon de Uterstriet. Dan zie je gewoon dat de schakel de 3D tegenhoudt. En dat de Uterstriet er eigenlijk gewoon tussen kan draaien. En dus gewoon 2 plekken pakt. Ja. En verwacht ik een skifting in de wien? Ik denk het toch net echt, hè? Dat de een kant van de baan nou beter is. Het is vooral belangrijk om vrije wien te houden. Ja. Nou, zeker nu zo in het voor de Wiense rak. Probeer hem een beetje vrij te blijven.
ziet dat schepen dat ook hun best voor doen. Dat ze toch elkaar af proberen te dekken. Want ja, als je iemand letterlijk de wind uit de zeilen neemt, dan gaat hij minder hard. Dat kan je in het voorwindserak mooi doen dan het schepen die voor je liggen. En wat wij hier zeggen is dat de meeste skippen die willen toch de steward, de rechtergate pakken. En die proberen nou al verder wien dat op de ziekje. Hier hebben we een loefduel, mooi. Eger van der Hoef en de Uterstriert. Hier ben we aan boord. Hier gaat het wat rustiger rond daar. Kan nog wat dronken worden. Nou, dat is ook heel belangrijk. De hartslag gaat omhoog. We moeten gewoon goed gedronken worden. Ja, het is daar echt een loefduel, hè? Het zijn gewoon 4 schepen. Flink omheen de schakel. Ze willen kosten wat kost. Maar de klok mooi. Rugsom. Ja. Bij die onderste tonnen. Maar daardoor varen ze wel een soort extra meters. Ja, nou en dat kan heel kostbaar zijn. En dat is dan het grote geluk in dit geval, denk ik, voor de schepen die hier links bij ons in beeld liggen. Gallemedam en de 3D. Want die verloren net wat. Maar omdat ze zo een eind elkaar omhoog gaan loeven, varen die gewoon veel meer afstand. En kan er toch een plekje gepakt worden. We zitten hier natuurlijk te zien naar de Battle of the Brothers tussen Arne en Wietse Heerskop. Bij de start wienen ze al heel dicht bij elkaar. Arne leidt nou voorop. Ik een filmpje maken bij de opening van Hielpen, ophielpen. En we gaan impeteren hoe de doelstellingen van Arne en Wietse in dit filmpje. Nou man, wie ben je hem eigenlijk? Nou, ik ben Arne, schipper op de Engelsman. Ik ben Wietse, schipper op de Witte Keer. En hoe komt het dit hier? Wie gaat er win? Daar gaan we achter komen. Dat weten we nog niet. Dat moeten we maar bekijken de aankomende dagen. Is er dan ook een grote strijd tussen jullie twee? Onwijs. Elke avond aan de keukentafel. En giet de ploegtactiek ik zien intreden van dit hier? Sorry? Giet de ploegtactiek ik zien intreden van dit hier? Ploegtactiek? Ploegtactiek. Dus tegen elkaar? Maar met elkaar. Met elkaar. Nee. Ja. Nou ja, je hoort het. Bij de ene wel, bij de andere niet. En wie van je hebt dan de beste papieren? Hij. Waar zie je hem zelf dit hier eindigen? Welke positie, welk plak? Kun je hem daar iets van een uitspraak hoe dan? Het zou mooi zijn als we op podium eindigen. Ja. En op welke plek maakt dan niet zoveel uit. Maar dan zou het wel leuk zijn als het met z'n beiden zijn. Helemaal eens. Podium en het liefst met z'n tweeën. Nou, dat is mooi natuurlijk. En hoe is je varstseizoen in dit hier? Prima. Net iets minder dan de jongen naast me. Ja, wat is er bij die beter die in dit hier met het varstseizoen? Nou, wij hebben denk ik het geluk gehad dat we redelijk constant zeilden. En dat we daardoor eigenlijk altijd wel een beetje bovenin in het klassement zaten. En Arne had Lemmerooy ook kunnen winnen. Alleen daar hadden we geen aftrekwedstrijd. En een valse start kostte hem daar de kop uiteindelijk. Nou ja, dit jaar met de IFKS heeft hij wel een aftrekwedstrijd. Dus dat geluk heeft hij dan misschien de aankomende dagen wel. Nou, goed om te horen. Ik wens jullie ontzettend veel succes dit seizoen. En we zien jullie voorbij komen bij de livestream van de IFKS TV. Succes! Super, dankjewel. Ja, Arne en Wietse Heerskop. Ze proberen elkaar in de underdog of in de favoriete positie te drukken. Maar ik denk dat ze beide een hele goede kans maken. Ook al is het dat Wietse nou wat minder goed lijkt. De laatste treien hier binnen de winnaars geweest. De jonge Jan van Bart Westerhof, die nou in de A-klasse zielt. Met hier daarvoor Emanuel Herrehooghiemster. Die zielt ik nog in de A-klasse. En Henk rechts, maar de treien Dwarpen. Die nou ik in de B-klasse zit, maar Enne de Vries woon in 2023. We maken eens op voor de gate. Wat zeggen we maar eens? Ja, dit is altijd een mooi moment, want hierin convergeert het veld weer bij elkaar. Oh, dit is mooi, hè? Zo was het Gent, toch? Ja, oh wat leuk, ja. Dat Inkelsman en Lies allebei een andere ton kiezen. Ze komen dus dusdanig gelijk aan dat ze echt tegelijk de tonnen ronden. Het Wietse, of het Arnewal op Pier te scoort on.
Ja, ik denk het niet eigenlijk. Nee, hè? Nee. Dat doet de Lietse Lies beter. Ja. Maar goed, ze zijn nog aardig liek. Ja. Ja, wat het lastige nu voor de Lietse Lies is dat je eigenlijk wil wachten met de overstag gaan, totdat je een beetje voorbij het veld bent. Want door een veld heen varen kost gewoon wind. Het neemt het wind een beetje weg. Daar heeft Heerschop het iets beter voor elkaar. Die is al namelijk meteen aan de goede kant van het veld uitgekomen. Ja, wat Zeggen we verschillende hoeken. Waar gaat het dichtste naar de tonneta? Ja, ik heb het idee dat ik boven Boei eigenlijk bijna hier recht midden in het beeld ligt. Dus dan denk ik dat zo over bakboord varen toch iets effectiever naar de ton toe vaart. Maar ik en het liep het dat de gate ietsje dichterbij lijkt. Maar ja. Maak het net zo heel... Nee, het is niet veel. Nee. Nou, daarom is denk ik ook dat ze ervoor kiezen om allebei een andere kant op te gaan. Want dan is de tonronding zelf gewoon heel erg belangrijk. Ja. Ik ben wel heel erg benieuwd wat hier nu gaat gebeuren. Want we zien hier dat zo meteen 5 schepen eigenlijk tegelijkertijd aan gaan komen. Ja. En dat wordt toch best een knokpartij dan. En dat was net in het midden zitten, hè? Ja. Eger van der Hoef leidt nou al in het midden. En hij kan net rechtsom, hij kan net linksom. Hij moet wachtje op die oren skippen. Ja. Die heeft recht van paard. Ja, het is eigenlijk heel simpel. Je kan het een beetje voorstellen alsof je op een rotonde zit. Je hebt een 3 scheepslengtes om de ton heen. Krijg je recht op ruimte als binnenste schip. Dus een beetje hetzelfde als ik ben al op de rotonde als auto. En iedereen die dan nog daartussen wil komen, dat mag niet. En dan alle schepen die samen binnen in een zone zijn, daar gelden dan ook weer de onderlinge andere vaarregels. Daarom wacht de Utestriet, de F, de Wietersaan, wacht nou op het zwarte wier voordat die om het tonnen giert en zij gaan buitenom. We hebben de GD, de Gallemadame, die eerst om het tonnen giert, dan pas de Skeerkel en Eger van der Hoef, maar de Trijgerbroeders uit de Gediek, die moet wachtje voordat zij er omheen keert. Ja, en Eger is denk ik hier ook de grootste verliezer. Dan kom je midden uit. Dat spelletje is al bij het boventon al begonnen. Ja. Heel moeilijk om daar dan tussenuit te zeilen en eigenlijk een kant te kiezen. Oeh, dit is spannend. Het lijkt erop dat de Utestriet, we hebben een woord binnen Joert, dat die hem tussen probeert te gooien bij het Zwarte Wief. En het Zwarte Wief giet er rom omheen. Ik denk net dat zij volle hege sturen kunnen. Dus dan litten zij een gatsie waar de Utestriet van kan profiteren. Die kan dichter om het tonnen. Ja, nou dat mooi dan. Ja. Ze een gatsie, ze gaan er tussen en ze lissen wat heger. En ook in het Zwarte Wief net meer oestag. Want dan komen zo'n bakboord uit de strietje. Ja, en ook dat is net al begonnen. Want je zag dat bij de benedenton kwamen ze aan. Bouwden ze om voor ons nu de linker ton heen. Maar moesten ze nog een gijf doen. En ja, een scootje draait nou eenmaal niet zo hard. Het zijn grote, zware schepen. Er moet een hoop gebeuren om hem rond te krijgen. En is het gewoon heel moeilijk. En als je te hard stuurt, verlies je te veel snelheid. En nemen ze dus eigenlijk de ton te ruim. Ja. We moesten goed onderhellen. We moesten bij wij sturen en dan mooi een precieze combinatie van sturen en net te volle remmen. Dat zie je hier mooi bij Blauwhuis. Nooit verder dan 44 graden sturen. En op tier te scoren doen. En de fok zo los mogelijk, maar dat die net klappert. En als dat beter dus naar die oren, dan kist het volle houden achter hem. En dan kist het als macht om terug te zielen of de kist vet klappen. Als het de derde wien beter is. Wat ik wel denk, dat eerlijk gezegd nu, de Inkelsman lijkt het hier nu wel het beste te doen. Die vaart naar de goede kant toe, in mijn optiek. Al richting de buiging op de baan, rondom de haven. Lijkt ook goede snelheid te hebben. Ja, we kunnen nu op dit moment niet de Lietse Lies zien. Die ligt hier iets rechts buiten beeld. Ik ben wel benieuwd waar ze zo uit gaan komen ten opzichte van elkaar. Maar ik zou in willen zetten op de Inkelsman. Het lijkt ik dat de Engelsman een beetje heger kan sturen dan de Lietse Lies. De Lietse Lies lijkt nou meer je te klappen hoe de midden maken. De Engelsman die heeft nog een lange slag op het bakboord. Dus je de Utestriet die hier toch wat les van het schipfarm lijkt het. En die maakt het nou ook een slag op het stuurboord. Ja,
Ja, en hier zie je ook het spelletje een beetje ontstaan. Dus je kan in het treintje blijven liggen, achter iedereen aanzeilen. Dat doe je eigenlijk alleen als je denkt dat die kant echt goed is. Of je kan, zoals de Uten Street deed, even een tussenoverstag maken. Alleen het lastige wel een beetje is aan een tussenoverstag maken. Een overstag kost gewoon, wij rekenen dat in afstand, toch gauw 2, misschien 3 scheepslengtes. 2,5, 3 scheepslengtes. Ten opzichte van een schip wat gewoon rechtdoor vaart, verlies je dan dus toch gewoon 50, 60 meter. Wat je weer terug moet winnen door in dit geval vrije wind te varen. Dit is een mooi beeld. We sjuggen hier Farin in beeld. De Lietselies die de orenkant op ging en een tussenslag op bakboord maakt. De Engelsman van Arne Heerskop die is direct rugsom naar Starem Tassielt en gaat nou ree naar Sjobota. Kennen zij de tonnen al aan? Of moeten ze nog een tussenslag mooi en kennen ze var de Lietse Liesdel. Het leek het erop dat de Engelsman de tonnen helpt zou. Ja, en ook voorlangs gaat. En zeker voorlangs. En de tonnenhelly, dat is nog krap. Ze binnen op Tiertgoen. Ja, keurig. Nou, en dat is denk ik, name of the game als je hier nu zo top 3 ligt. Is de simpele dingen in ieder geval goed doen. Probeer niet over de leyline te varen. De leyline is de denkbeeldige lijn die je op je beste koers aan de wind naar de boei kan varen. Want elke meter die je extra vaart moet je gewoon weer inhalen daarna. En in dit geval de simpele dingen goed doen. Ja, op de trekker kunnen we het heel goed zien. Je ziet ook snelheidsverschil. 6,5 knoop ten opzichte van 5,5 knoop van de 6,5 knoop van de Inkelsman en 5,5 knoop van de Lietse Lies. Dat is een soort, hè? Ja, dat is echt wel veel. 6,5 knoop al. Ja. Echt. Dat is echt een soort. Zet hij, de juiste slag liek het. Ja, en wat leuk om te zien is dat iedereen toch nu best vrije wind heeft kunnen vinden. Allemaal in een eigen lijn. En nu allemaal een tussenslag heeft gekozen. Wat ik wel bijzonder vind is de Zwarte Wief gaat daar ook mooi op. Wat lijkt leyline achter de Ebenezer aan. Ebenezer is net overstag gegaan. Maar ik ben wel benieuwd, want de Ebenezer lijkt wel voorlangs te gaan. Die komt denk ik bij de Grutte Geert of bij de Westenwind straks uit. En daar komt dan het groepje toch echt wel weer dicht bij elkaar. Hè? Ondanks dat ze allemaal een andere lijn kiezen. Ja, dat is ook het mooie van de gate. Hè. De kansen die bluwen goed om vrije wind te houden. De kist kiezen beneden. Welke kant dat op hier? Je sjuggen de westenwind. Die had ik een tussenslag maken. Die moet nog een slagje naar Sjobot om de tonnen te gaan. Het lijkt erop dat al die Sjobot skippen die daar op de leyline liggen, dat die een wat beter hebben dan de skippen die tussenin hoe bakboord de slag maken. Ja. Die varen wat leger. Dus de wind toch wat draait naar een beetje krompen. En hier gaat Anne Heerskop. Maar een gruttere voorsprong als krijgt. Voor de boppenste tonnen. Op waai naar de spreader. Ja, deze voorsprong is echt groot aan het worden. Knap hoor. Dat je dan zie je dus ook dat de keuze van de gate is hier dus het grootste verschil gemaakt. Hij heeft vrije wind gekozen. Hij heeft gekozen voor de gate waarvan hij dacht dat het het beste was. En het pakt ook echt zo uit. En een overstagje minder, hè? En een overstag minder. Dat scheelt natuurlijk ook een hoop. Ja. En hij wil weer, hij kiest je boppen in al, om weer die ruchtere gate tonnen te pakken. Ja, hij is direct skyped. Hij wil die binnenkant verdedigen. Dat als de Lietse Lies echt die kant op wil, dat hij direct omheen kan en de binnenste positie verdedigen kan. Ja. Ja, en wat zo knap is nu met deze tonrondingen ook, is de truc, zeker als je dan zo'n gijp achteraan doet, is dat je het gewoon relatief langzaam wil doen. Een beetje de mantra, slow is smooth, smooth is fast. Zeker met weinig wind. Je wilde gewoon rustig sturen, rustig je handeling afmaken om maar die massa van toch 18 ton op gang te houden.
Ja, vind je dat de Lietselies nou te volle stuurt? Ik had eigenlijk wat meer, ik denk dat Bas Krom nu gaat doen, hem iets hoger houden, totdat je bij de boei bent en hem dan wat rustiger af te vallen. Ik vond het inderdaad wel wat aan de scherpe kant. Zo mooi om te zien. Of Bas Krom die had hem een beetje heger, hè? Maar die had ook wel hard om. Ja, en hij had de bopperswet had hier nou ik in. Ik denk dat hij echt binnen wil komen, dat hij hut aan het sturen is. Het liep het ook wel aardig. Maar dat lijst wel stil als hij het stuurt. Ja, en dat is gewoon het moeilijke hieraan. Je wil eigenlijk die snelheid erin houden. Maar ik snap de beslissing van Bas wel. Zeker als je daar boven wil blijven liggen met de verwisseling zo boven de Lietselies. Wil je toch gewoon, eigenlijk is dan positie belangrijker dan snelheid. Want nu kan je iemand af gaan dekken door je positie. Al vind ik het wel een beetje ver weg, eerlijk gezegd. Maar dan kan je proberen dan eigenlijk de ander te vertragen en die in te halen. Ja. En ze hebben het gat, hè, met de top 3. Ja. Maar ik denk dat de Lietselies, die komt al een beetje omheen. Om toch hun positie te verdedigen. Misschien iets meer vrije wind te krijgen. Wat heel leuk is, de Ebenezer van Willem Kramer, die zijn gepromoveerd uit de zee. Ja. En die liggen dan nu 4. Dat is wel echt knap, hè? Ja, machtig, hè. Maar er kan een soort gebeuren in een hier. Ja, misschien heeft ze meer traint. Hij wint natuurlijk voor het eerst skipper. En ik denk dat het groeiproces in de eerste 2 jaren die het heeft. Die binnen volle grutte natuurlijk dan als dat 20 jaar mooi zielst. Mm-hmm. Ik denk dat de verwisseling eigenlijk wel een protest heeft, als ik zo kijk. Dat liep het wel, hè? Wanneer zou dat dan Bart wezen? Ja, het is mij even onduidelijk waar dat vandaan komt. Misschien is het dan toch bij de eerste bovenboei. Maar ja, dan hadden we ook wel meteen een vlag misschien gezien. Nou ja, misschien hebben we het gemist. Die wie wel wat raserij toen die eerste tonronding. Mm-hmm. Zoeken. Hier zien we nu ook dat de westenwind wordt overstag gedwongen. Het witte schip een beetje rechts in het midden van het beeld door de skakel. Dat is ook, de westenwind moest hier ook wel, want ze lagen nog onder de leyline. Maar wel jammer dat ze dan toch zich echt zo laten dwingen en niet hun eigen moment kiezen. Want nu gaat de skakel overstag, mooi op snelheid op de leyline. Zijn we 2 overstagen kort achter elkaar, moeten veel snelheid tussendoor maken. Dat is best prijzig om dat te doen. Een skeerkel vaart geen meter te volle. Hij gaat al rij. Ja. Hij wil var die orenskippen die daar op het aankomen, wil hij bluwen. Dat liekje mij de Galamadamme. Die toch ik wel aardig in het vaarhuis zit. Dat is wel mooi voor de jongens. Simon van der Lingen. Oh, maar er komt nog eentje eroverheen. Hè. Dat liek het mij dan de Treiendwarpen van Enne de Vries. De oude goede verwachting. Dit is nu echt een heel moeilijk moment. Want je ziet hier dat ze met z'n drieën eigenlijk tegelijk eromheen komen. Het binnenste schip, de schakel in dit geval, heeft het recht op ruimte. Dus die mag zijn eigen boeironding hier bepalen. En gaan ze dus ook proberen bij elkaar in te draaien. Ik ben benieuwd, de Galamadamme ligt wel dichtbij, de schakel. Dus kijken of die hem hoog houdt en dan toch ertussen probeert te prikken. Nee, ze binnen al te 4. Ja, ze wachten gewoon. Ja, ze wachten. Maar wat doen ze nou? Varen ze nou die hele tonnen voorbij? Waarom vallen ze net ouw? Ja. Dan gaan ze toch voor die Oregay-tonnen waarschijnlijk. Maar ja, die Treiendwarpen ken ik nergens in. Oh, en waar ervan profiteert is de Eelkje 2. Ja, je vaart dan toch heel veel extra meters. Ja. En ik snap het gewoon niet zo goed. Dan zijn ze toch bang dat de Eelkje daar hun omhoog gaat houden. En ja, geven ze eigenlijk de positie weg. Oh. En de Eelkje ducht dit heel netjes. Dreksgijpen. Mooi, de binnenkant. Die kant wonen ze waarschijnlijk toch al in. Ja. En met goede snelheid. Mooi goede snelheid hadden ze. Eger van de Hoefkieterik achterom. En een Galamadamme, ja. Die moeten nou haast wel die orentonnen kiezen. Ze hebben misschien wel een beetje vrije wino. Maar ik denk dat ze je wat plakjes verspillen. Ja, dat denk ik ook. Nee, en we gaan het hier misschien nog een herhaling van zien. Want er komen nog weer 3 hoop op zegen. Is volgens mij de middelste. Nee, dat is een Brunskoetsje. Dat is de Utestriet. Oh ja. Daarachter zit Blauwhuis. En Blauwhuis het dan 3 skippen inhellen naar
de valske start. Dat is knap hoor. Dat Dat is heel knap. Nou ja, het voordeel natuurlijk, als vals start, dan is wel weer vrije wien. Dat is wel zo. Ja. Maar dat is een bittere pil hoor. De afstand die je extra moet varen voor dan een beetje vrije wind is niet... Blauwhuis doet het net zies. Ik zie de loete die er al indrukt worden. En de zaal zal nou gijpen. Dan gaan die ek voor een stuurboordsronding bij de gate. Hier onboord van de Uterstriet. De fok gaat naar de andere kant. Die grutte peel, dat is de loete. Die mutten dan in. Ja, en de hoop op zegen van Mark de Koe doet het hier eigenlijk heel netjes. Want hij ziet dat de Utenstriet eigenlijk alleen maar afvalt en niet gijpt. En ziet dus het gat vallen en maakt daar ook gewoon gebruik van. Hij gijpt er gewoon keurig tussen. Kies zijn eigen paard de andere kant op om maar vrij te wezen. Ja. En als laatste zeggen we Gerrit de Vries, het witte scootje Uitsnits, de sympathieke skipper. Die het achterom leidt naar promotion te zetten. Ja, nu zo in het voorderwindse rak is het natuurlijk wel zenuwslopend. Het is weinig wind. Je probeert om elkaar een beetje vrije wind te houden. Dat je niet wordt afgedekt. Maar stiekem wil je anderen toch ook wel een beetje afdekken. Het is... vanuit eigen ervaring weten we een beetje hoe moeilijk het dan is om een beetje rust te bewaren. Hè? Ja, zeker. Maar bij een heel soort skippen is het hier om even te ontspannen, een checkie te draaien en wat te drinken of een dropje te eten. Maar de oors is dat het zo plat voor het lapje is en bij een gate is het vaderwinse rak wel belangrijk als het onderwinse rak. Ja. Maar wat voor tactische dingen komen er al bij alle keer bij Sjen, Manus? Nou ja, wat het belangrijkste is dat je eigenlijk weet wat je al gaat doen in het volgende rak. Want zoals we net ook hebben gezien, de positionering begint al. Je komt om de bovenboei heen en je wil eigenlijk al weten wat de wind een beetje gaat doen. Waar je dan je wil positioneren ten opzichte van andere schepen, zodat je de juiste gate kan kiezen. Dat je niet afgedekt wordt. En dat zien we hier dus ook. Er liggen alle 4 op een rijtje. En het vervelende is hier dan, ik denk dat de schakel is in het midden. Samen met Gallendamme. Zie je al gewoon dat het gewoon dat je daar ook tegelijkertijd mee naar de gate gaat komen. Maar dat je dan niet een kant kan kiezen. Mm-hmm. En dat is uiteindelijk het spelletje waar je het meest mee bezig bent. Dat je maar gewoon een kant kan kiezen en dus je eigen wedstrijd kan blijven varen. Niet bepaald wordt dat je in de vuile wind zit van anderen. En die fok die met mooi volbloeien, hè? Dat zeggen we Jerk mooi aan boord. De wind komt een beetje van op zijde. Dan met die lood verder naar voren. Ja, want dat is nu ook, zeker in het aanwindse rak zie je dat veel minder. Maar in het voorderwindse rak zie ik nu veel meer. Je hebt natuurlijk het voordek en het achterdek. Dat zijn een beetje 2 kantoortjes, kunnen we wel zeggen. Daar zit ook zekere strijd en ook samenwerking is er nodig. Het achterdek zorgt eigenlijk voor het grootzeil. Er zit de stuurman, de adviseur en de grootschootmannen. En daarna zitten dan mensen voor de zwaarden. Dan krijg je een stukje niks. Totdat je bij de pijler bent gekomen. De lierenman en eventueel nog iemand voor het onderlijk en het voorlijk. En dan krijg je eigenlijk het voordek met alle mensen voor de fok. In het ruimewindse rak zie je dat veel meer. Dan wordt er hard gewerkt met de loot. Wordt er gegrepen met het... wordt de loot nog overgezet. Dus dan lijkt het voordek heel actief. Terwijl als je aan de wind vaart, dan lijkt het voordek helemaal niet actief. Maar ik denk dan altijd, het voordek is eigenlijk de motor van het schip. Ja nou, de helft de hicht uit het grutzeil en uit de fok komt de snelheid. Dat is nou eens de balans die is een beetje juist. De eerste skippen binnen alweer om terug de gate heen en onder de wien. De Engelsman leidt voorop en ook de Lietse Liese is er achterom gaan. Je hebt het nou ik schoen. Dit is de slag, liek het. Ja, de wind is echt langzaam aan het draaien. Dat zien we nu ook. Hij is ook langzaam een beetje geminderd.
Het is wel knap om te zien, want er staan wat windmolens op de kant waaraan we misschien de richting kunnen afleiden. Maar het is, als je aan boord zit, is dat toch altijd. Heb je wel een goed gevoel bij wat je richting doet. Maar moet je toch uiteindelijk die informatie vooraf binnenhalen waar je naartoe gaat. Nou, hier zien we heel mooi met de Lietse Lies. Op de tweede plek ligt hij. Ja, en je ziet het, hè. Toch de draaiing rondom de punt een beetje. Schepen wat verder voor kunnen toch best hoog varen. Richting de kant. Ja, het lijkt dat dat de juiste slag is, hè? Ja. En het betekent ik een beetje omdat het beeld zo is. Maar het lijkt ik dat die oren gatonnen gewoon via de fut leidt. En die afstonden is twak in zielen natuurlijk. Ja. Ja, en omdat het 2 keer telt, heb je gewoon zo erg dat het je voordeel wordt. Dus ik ben ook wel benieuwd. Hier gaan we zo meteen zien. Ik denk dat de Grutte Geert lijkt eigenlijk wel naar de andere ton te gaan, hè? Die gaat het avontuur rond. Ja. Zou Wietse Heerschop dan toch een beetje aan het zoeken zijn naar iets? Dat hij denkt, zo'n 6e plekje, ik weet het niet. Ik ga het proberen op de andere kant. Maar die hele trein hier over bakboord, die is natuurlijk traag. Het voorste schip had hem lekker heeg. Die oren met nog wat heger sturen. Die ging binnen net op gang aan het sturen. Misschien denkt Wietse Heerschop, ik ga mijn eigen kant op. Ja. Dat ik dan een glokje heb, dan kan ik ze misschien nog inhalen. Ik in ieder geval vrije wien. Maar als ik zo kijk, dan zie ik de bovenboei heel erg in de verte liggen. Een beetje bij de grote schepen in de lijn. En dan denk ik toch, het is wel, de gate ligt er wel gewoon nu een beetje schever in, omdat de wind gedraaid is. De afstand is wel groot wat je extra neemt. En hij wie er genoeg voor om ik die orenboei te kiezen. Ja. En het zwarte wief wie genoeg 4 fut. Ja. Draait nou zelfs ik naar Stjobata. Ja. Wie genoeg 4 fut om ik weer vrije wind te hebben, ik had hij de bakboordslag houden. Ja. Ja. Ja, misschien omdat de wind er iets aan het uitzakken is, dat ze nu dan de verandering en de draaiing gaan verwachten. Wat denk jij? Oh, zo'n Safir terug denken. Maar had hij dan zou de wind via naar links gaan of net? Nou, de verwachting is dat hij eigenlijk over de rechterkant heen draait. Als ik eerlijk ben. Dus dan maakt het enigszins logisch de keuze van Wietse Heerschop om dan naar die kant te gaan. Want dan kan je als de wind draait de binnenbocht nemen. Nou, en hier zien we het voordek natuurlijk hard aan het werk met gijpen. Die loot overzet is ook echt zwaar werk. Ja, vooral dat laatste stuk, jongen, krekt. Dan in het kruis, we zeggen hier linksonder. Een reetstipje op het grieze dek. Daar zit een T waar die loet dan instinken. Dan heeft een soort scharnierpunt. Ze hebben nou binnen het boeisel. Dat is kennelijk genoeg. Ja. Als is ze warm heeft dan zo'n lange loet, dan is die loet ik wel niet zo mooi zien. Nou, en het is natuurlijk ook maar een kort stukje. Dus misschien zetten ze hem niet maximaal door. Omdat de moeite dat is weer. Kijk, ze halen loet hem ik er het nu ook nou uit. al uit. De scoort wordt inhellen. Druk op een vak houden. Nou naar voren daar. Eruit wippen. Vakhoer. Nee, we gaan toch de orenkant op. Ja, want dat zie je wel meer. Hè. In het midden, als je vooraan ligt, is het makkelijker. Heb je ruim de tijd om de keuze te maken. Je hebt alle vrijheid. En hier zie je dan toch van, oh nee, we moeten gewoon een andere keus maken. En die communicatie is zo belangrijk voor een goede uitvoering. Hier hebben we de Engelsman 4 op kop. En zo die het dan hel je naar de poppetonneta. Het lijkt er wel op als ik zo met een schuin oog naar de trekker nog meekijk. En wat vaart die hard hè, hier. Ja, 4,8 knoop. Ja, het mooie toch wel aan, vind ik, op het IJsselmeerzeilen is dat je gewoon wel wat vrijere banen kan varen. Er wordt gewoon lekker, een beetje golfslag is er ook, geeft toch een nieuwe dimensie eraan. Ja, het is toch oors hè, op zee. De skippen die trainen natuurlijk altijd op Lietse Marren. We hebben een soort wedstrijden natuurlijk op Heeg. Een soort trainen ik op Snits. Dat is toch oors. Er is nou toch wat meer deining. Dus er moest wat leger sturen. Er moest meer gang erin litten. Met meer bolling erin stroppen.
het schip op gang houden. Je kniepen of opzittekes bij de tonnen, dat is soms best wel dreig. En ik de inschattingen van Kinnekes Tjobbert Verdel is soms wat dreger. Absoluut. Zeker als het net wend is. Ja. Ja, want ook omdat je acceleratietijd is gewoon heel erg gebonden aan of je weerstand ondervindt door golven. En ook je manoeuvretijd is daaraan gebonden. Net min in een overstag door een set golven heen gaat, is gewoon, het vertraagt het schip enorm. Maakt het allemaal veel lastiger. En als je dan moet inschatten of je net wel of net niet voorlangs gaat, dat kan soms heel spannend worden. Er zit soms een ritme in, hè? In een wegen. Ja. Ja. Dat is dan 3 liedse en dan 1 grutte of zo. Ja, de meeste golven komen in oneven sets. Meestal sets van 3, soms sets van 5. Je hebt ook wel in extremere gevallen sets van 7 of 9. Dat heeft meer te maken met de vorm van hoe een golf werkt. Maar je kan eigenlijk aanhouden dat een set van 3 is wel normaal. Dus wat je dan ziet is dat je dan bijvoorbeeld 3 hoge golven hebt. En dan 9 kleine en dan weer 3 hoger. En dat komt eigenlijk door de natuurlijke versterking van golven. Die elkaar versterken. Ik ben benieuwd of Orne Heerskop. Hij is natuurlijk naval architect van beroep. Hij zit in de formulecommissie om de zielformule aan te passen. We schreeuwen hem alvast op als eerste bij de boppetonnen. En ik denk dat het gat maar de Lietse Lies alleen nog maar grutte worden is. Ja, want wat wel leuk is eigenlijk om daarover na te denken. Hij zit dan in de commissie om te gaan veranderen met een zeilformule. Of in ieder geval om dat goed te onderzoeken en daar een voorstel voor te doen. Maar hij vaart nu wel in een schip wat misschien in de oude formule het al best goed doet. En dat zien we ook terug in zijn resultaat. Denk je dat hij daarin dan gekleurd kijkt? Ja, ik denk het net. Ik denk dat Orne gewoon uitzoek is van zijn eigen zielkunde. Ja. En dat genoeg is dat hij denkt van, nou ja, ik wil gewoon een likwaardige strijd. En ik zorg je dat alle skippen behouden worden en dat alleen nog maar een peer het goed tuggen. Ja. Omdat hij toevallig goed uit de formule komt. Ja. Ja, want daarin ken jij hem veel beter dan dat ik hem ken. Maar ik kan me dat ook voorstellen. Het is natuurlijk ook wel belangrijk dat de sport gelijk blijft. Iedereen er hard om kan strijden. En misschien zelfs nog wel eervoller als je in een gelijke klasse kan winnen dan als je in een ongelijke klasse kan winnen. En voor mij is het hetzelfde natuurlijk. Hè? Maar de vrouw Jantje gingen we juist terug als een raket. Hè, dat is een breed schip. Daar hebben we vaardeel om. Dat weten we gewoon. Hè, die breedte is in onze klasse gewoon de grutte. Het een hele grote impact op de prestatie. 10% breder is 10% meer zeil. Maar het is wel 30% meer stabiliteit. En dat hebben we goed uitgelegd, denk ik, aan de vereniging. Els begreep dat. Maar de binnenorenfactoren ik toch belangrijk. En we binnenodwaande mooi uw eigen VPP, uw eigen CFD-analyses. Proberen de hele vloot gewoon dichter bij elkaar te brengen. En dat ik goed uit te lissen van waarom dat dan is. Ja. En dat is belangrijker voor de toekomst. Want ik is wel het allersnelste schip, maar de rest net met in die zielevol. Omdat ze toch al op 1, 2, 3 en 0 voorstiert. Ja, dan is het net leuk. Ja. Ja, want dat is wel bijzonder, vind ik dat altijd met de scootjes. Omdat dan inderdaad de breedte maakt dan het verschil. Misschien een ongelijk verschil. Ja, een groot verschil, ongelijk verschil. Ik ben gewend in eenheidsklasses te varen op de scootjes na. In de 49er wordt alles gebouwd door, in dit geval dan 2 producenten. Dat wordt strikt gecontroleerd over dat die allemaal hetzelfde zijn. Er zitten daar natuurlijk ook minieme verschillen in, maar dat verschil is in honderdste procenten misschien te meten. Terwijl hier hebben we het inderdaad over een verschil van 30%. In stabiliteit. In stabiliteit, maar ten opzichte van 10% in zeilbevlak. Dus dat is een ongelijk verloop over breedte. Ja, het is natuurlijk al mooi. Het minimumgewicht is dan een stuk beter. En wat we ook zien is dat onte mij overknopen wien, is het verschil best wel likwaardig. Ja, dat zien we natuurlijk nu ook met de Lietse Lies, want dat is volgens mij best een smal schip. Ja, maar een schip met een hele mooie vorm. Dus dat maakt het ook nog goed. Ja. Het is natuurlijk een piepster. Dus die heeft een hele mooie vorm. En zeker mooi lichter waar. Hij is ook wat kwarter.
En de factor, lengte keer breedte keer een factor, bepaalt het zieloppervlak. Maar als je lietser bent, dan heb je een hegere factor. Dus relatief meer zuil. Dus maar licht waar, kunnen lietsere skipjes ook een voordeel hebben. Ah, oké. Ja, dat is juist wel als het echt lichtwaar is. Dan gingen we vroeger de Lietse aaskipjes, die konden toen wel mooi komen. Ja. En dit is denk ik wel het ware een beetje voor de Lietslies. En wat zei toen Ronne Hiskop? De Engelsman is net niet zo breed, toch? Ik dacht 23 of zo. Dan ben ik skipper van 4 of 5. Oh ja, oké. Ik vind het mooi om te zien dat Bas Krom maar de verwisseling op een derde plakje leidt. Ik denk dat hij er ook wel wies mooi is. Ja. Hij komt een beetje tussen de A en de B in. Het is een hele capabele skipper. Dat liet hij wel zien in de strontrace. Ja, hetzelfde Alversterre-tocht had hij vinden. Ja, hij kan aardig sturen. Stuurmanskunst, dat had hij wel. Ja, maar wedstrijdzielen met scootjes is natuurlijk wat oors. Maar dat hier nou goed bij leidt, is leuk om te zien. En ik, de promovendus uit de C-klasse, Willem Kramer, met de Ebenhaes van Sterdokkum. Op een mooi 4e plak. Ja. Ja, eerlijk gezegd een beetje boven mijn verwachting dat hij nu op de 4e plek ligt. Ja. Ik vind het wel. Hij heeft natuurlijk het voorseizoen matig gedaan. Niet uitzonderlijk goed volgens mij. Of zeg ik nu iets heel geks? Kijk even. Volgens mij niet alleen maar eerste plekken. Nee, zeker net. Het wisselend. Toch moeite gehad in het voorseizoen. En is het toch best wel knap dat je nu dan eigenlijk meteen wedstrijd 1, want helaas gisteren geen wedstrijd door te weinig wind, meteen een 4e plekje vaart. Ik had hem eerder op een plekje 7 of zo ingeschat. Ja, een beetje middenmoot misschien. Ja. Nee, ik denk een beetje wisselvallende prestaties in het voorseizoen. En dit zal misschien dan een van zijn betere prestaties wezen. Ja. Wat gebeurt hierachter? Het zwarte wief is correct om de spreader heen. Die direktsgijpen die wil weer diezelfde ronde zielen. Nee, stjobert om, maar dat klopt mooi. Ja, we zien nu hier ook dat er best geknepen moet worden, hè, hier. Een opschitteke hier. Terug de skekel van Jelle Los. Ja, het kan precies. Ja, maar de gang die hij had, stuurt hij eventjes omheen. De fok klapt eventjes. Ja. Hij gaat er soepel omheen. Ja. Maar de aarde hier, de nodenskekel. Ja. Het kost snelheid, maar minder dan als je 2 overstagen moet maken. Want dat kan helemaal niet op zo'n korte afstand. Dan verlies je 6 bootlengtes. En nu is het misschien 1. Wat ook wel leuk is om te zien, is dat we nu zien dat de schepen eigenlijk een soort van gelaagd liggen aan de rechterkant van het beeld. En dat komt eigenlijk doordat als je recht achter iemand gaat varen, dan heb je de vuile wind. En dan kan je eigenlijk niet meer zo hoog varen. En om dan maar de leyline te halen, moet je gewoon net iets verder steeds varen. En dat zie je hier nu ook heel duidelijk, dat het een soort trapvorm krijgt. En dat is eigenlijk puur om een beetje vrije wind te halen. Daardoor vaar je wel iets meer afstand, maar ook die iets meer afstand weegt niet op tegen ten eerste in de vuile wind komen, waardoor je minder snel gaat. En daarna nog zeker 2 overstagen maken. Klopt. Jelle Los, de zwager van Wietse Heerschop. Nee, dat is net heel weer. Wietse Giert, maar de zus van de vrouw van Jelle Los. Dus op familiefeestjes zult er ik wel scootjes in. Ze willen beide dezelfde kant op. Ben ik benijd of de treien D dan de orenkant kiest. Ja, dat denk ik niet eigenlijk. Maar ze gaan wel heel rom om die tonnen heen. Want ook in de eeuwtje 2, die kunnen mooi tussen terug. Ja, toch wel. Maar zouden ze dan nu wel de loet erin gaan zetten? Wat gaan ze dan dwars uit, hè, die schippen? Ja. Ja, omdat het natuurlijk scootjes zijn helemaal vlak van onder. Je moet de zijwaartse weerstand moet je halen uit de zwaarden. Want
ondanks dat het scootje toch best groot is, steekt het maar 30 centimeter diep. Ja, tussen 30 en 40 centimeter denk ik. En het is één grote plank aan de onderkant, helemaal vlak. Dus als je daar in een bocht instuurt, dan glijdt hij gewoon zijwaarts. Ja. Toch wel leuk om te zien dat, volgens mij hebben de 3 gebroeders hier nu weer een plekje ingehaald. Of 2. Ja, dat hebben ze dan op de Gallamadamme. Ja, ik denk het, ja. Ja, in ieder geval 1 plekje, volgens mij 2 ingehaald hier op het kruisrak. Dus dat hebben ze goed gedaan. Eens op dit waar, ik ze wat heger inschatten. Dit zijn fans van de K, Jim de Koopmans. Bij de deviatie. In de A-klasse zullen ze zielen. En ze verwas je ervan. Ze het juist de goed dien. Ergens in de middenmoord. Ja, het is toch altijd leuk ook om naar de verschillende klasses een beetje te kijken. We weten natuurlijk altijd, hou je een beetje bij wie er promoveert, wie er degradeert. En dan door de floten heen wat er verandert. Ik moet zeggen, ik heb me dit jaar eigenlijk niet heel erg tot de A verhouden. Ik weet dat ik natuurlijk naar jou een beetje aan het kijken ben. Maar verder denk ik, ja, ik heb me hier vooral eigenlijk op gericht, moet ik eerlijk zeggen. Want gisteren ging het bij jou best wel goed. Eerste plekje. Ja, machtig. Ja, ik kon natuurlijk alles uitzien in een mooie al jaren. Dan ben je hier alle keer schermen, alle keer camera's. Dus kom je aardig getarrieden. Ik heb natuurlijk een beetje spart voor die medaille van tevoren. Mm. Ja, het was een hartstikke mooie race. We in een gatsie bij de start. We roenen al lekker. Ik al van een week hier wel een beetje getraind op staren. Een beetje jipwettertraining. Een beetje wennen onder weegjes. Het oost sturen. Ja, we hier een gatsie en we winnen fut. En we hebben machtig mooi shield. Maar de gruttepier rint ik hutje, de sterkjerker rint ik hut. Makken met machtig shield. Nou, de Jester Mar, die wie er eventjes net bij. Maar die zal er ook wel bij komen. Dus nee, dat wie Ian Doy en daarna Joert Werendoy. We zullen zien of we het volhouden kunnen. Ja, leuk. We horen net ook dat de finish erin wordt gelegd. We horen ook op de achtergrond de schoten. Dat betekent dat de eerste net aan het laatste rak is begonnen. Dan wordt er 2 keer geschoten op het startschip en een blauwe vlag gehesen. Dat betekent dat ze zo meteen tussen het finishschip en de bovenboei gaan finishen. We zien heel erg in de verte zien we nu het hele veld verdeeld. We zien nu ook dat de Inkelsman van Anne Heerschop en de Lietse Lies daarachter net om de ton zijn gegaan. Ze hebben nu weer de andere boei gekozen. Dus ik denk eerlijk gezegd dat we nu toch echt wel wisselende wind langzaam aan het krijgen zijn. Ja, dan is de wind weer wat naar links te gaan. Misschien. Ja, hij is in ieder geval iets gaan draaien. Want anders zou je dat niet zo snel doen. Nee, dat is wel nuver, hè? Ja. Hier aan boord van de Utestriet. Ik ben benieuwd of zij nog een plakje pakken. Dus ik hier nog wat omheen. Ik denk dat de Frunskip achter hun zit. Ja. Een beetje verdedig je. En zij kiezen nou ik om die orentonnen te nemen. Nou ja, je ziet hier ook hoe het afdekspelletje werkt. Dat er toch wordt geprobeerd af te dekken. En dat je dan een beetje hoogte probeert te zoeken. Om gewoon maar wat meer, of maak je wat meer afstand, maar pak je wel vrij wind. En in dit geval positioneren ze zich ook naar wat ik denk dat ze de linkerboei voor ons gaan nemen. We zien het hier een klein beetje op de trekker. Een beetje midden onder in beeld zien we Utenstriet in het wit met haar Frunskip in het paars naast. Het snelheidsverschil is nu eigenlijk niet aanwezig. Maar dan kijken we naar de 3 gebroeders. Is toch ook aan de langzame kant ten opzichte van de Gallamadamme. Die aan het inhalen is over de andere boeg. Ik ben benieuwd. Ja.
Ja, eerlijk gezegd, als ik nu de Gallemerdammer was ik niet heel blij geweest. Moet je echt best hard varen. Want je wil, denk ik dan, de linkerboei nemen. Zoals we nu op het beeld kijken. En dan moet je gewoon echt wel hard varen om iemand heen te zeilen. Want dat is dan wat je moet doen. Het lastige lijkt me wel hier een klein beetje is dat... Ik denk dat zometeen hier links in beeld zien we nog net de verwisseling. Maar ik denk dat daar ook zometeen de inkelsman gaat verschijnen. En moet hij dan niet nog door het hele veld heen? Ja, hier die net wat letteroostag moeten. Of met een wachtje op de Lietse Lies. Ja. Dit werd nog wel nieuwsgierig bij de finish. Ja. Want Xavier is net uit de kant eruit. Dus je hier links in beeld de Lietse Lies. En dan het skip, het bruine skip, maar de witte zaan, dat is de Engelsman. En die vaart hoe bakboord. Maar, hoe vier is het nog naar de finish sta? Kan hij de finish al of moet hij nog een slagje met het stuurboord? Ja, want zou die dan hier misschien gegaan zijn op een winddraaiing? Dat ze de beslissing hebben gemaakt van, nou ja, oké, we nemen misschien wat verlies door dicht bij het veld in de buurt te komen en daar iets van minder wind te merken. Maar en de draaiing met wel heel grut wezen, was toch dat veld heen gaan rollen. Nou, volgens mij rekenen ze hem ook. Ik denk als je hem op minder dan 5 graden ga je sowieso niet. En op 10 graden gaat het verschil maken. Plus dat als je var de Lietse Lies luistert, dan was je dan moest je toch wachten op de Lietse Lies. Voor dat is Nou ja, dat is inderdaad met zeilen wel een heel ding. Je probeert eigenlijk altijd het risico in te managen. Je probeert erover na te denken over, oké, wat is de afweging tussen wat voor risico neem ik en wat voor winst probeer ik daar te halen. Dat is constant de afweging. En heel simpel gezegd, als je tussen degene achter je en de boei blijft, dan moeten ze om jou heen zeilen. Dat is heel moeilijk. En heb je dus eigenlijk altijd het minste risico. Daardoor lever je vaak wel iets in afstand ten opzichte van degene die achter je ligt. Omdat hij dan toch steeds een binnenbochtje kan pakken of iets handiger op een vlaagje overstag kan. Maar je bent eigenlijk altijd wel tussen diegene en in dit geval dan de finish. En heb je weinig risico. En ik vind dat door hier vroeg te gaan, nemen ze ook wel een risico. Ja. En de meeste skippen zijn al voorbij, maar ze hebben toch nog de hoop op zegen. En Gerrit de Vries is er toch nog boppen. Ja, het is krap allemaal. Het is... Misschien dat het net goed gaat, hè? Ze beginnen toch boppendel. Ja. Dan valt het toch wel mooi. Ja. Maar toch. En ze herinner ik wat hudder als de Lietse Lies liekt het. Misschien heeft ze wel Sjoen dat de wien wat verderop wat minder wie. Ja. Meer wien in het midden van het veld wie. Ja. Ze herinneren nou ik wel aardig wat hudder. Ja. Ja, want dat is wel grappig om te vertellen. Dat is met zeilen altijd super ingewikkeld. Als je aan boord staat, heb je over het algemeen de beste informatie. Oké, dan kan je nog extra informatie krijgen door als je met drones gaat vliegen en al dat soort dingen. Dat mag allemaal niet. Maar als je vanaf de kant kijkt, is het toch altijd heel moeilijk. Want je voelt het schip niet, je voelt de wind niet zo goed. De draaiingen kan je niet bijhouden, want je hebt geen windmeter, ook niet aan boord. Maar je ziet wel hoe het schip vaart. Dus op afstand is dat toch altijd lastig te zien. En heb je aan boord dus wel toch de beste informatie, ondanks dat je geen extra data mag verzamelen met mobiele telefoons of dat soort dingen. Dat mag allemaal niet. Zeilen is een beetje tegengesteld tot andere sporten, coachloos vaak. Als er al coaches worden gebruikt, ben ik zelf wel heel erg gewend. Dan is dat voor en na de wedstrijden, voor en na besprekingen. Dan kan een coach vanaf afstand wel meekijken. Maar die moet het veel meer doen vanuit vragen en zijn eigen plaatje, wat hij ziet. Dan dat je, zoals bijvoorbeeld met voetbal, er een coach langs de kant staat en actief meedoet met het spelletje en ook input kan geven. Dus je bent echt op jezelf aangewezen. Ik denk toch dat Heerschop het hier beter heeft gedaan dan de Lietse Lies. Want ik kijk hier naar hoe hard zij varen en ze hebben gewoon constant best hard gevaren. Ja. Lietse Lies die looi in die hoeken wat langer op een legere snelheid. Ja. Nou gaan ze een beetje hudden, de Lietse Lies. Ze zijn beide op bakboord, maar de Engelsman lijkt wel echt een stik vaart.
Ja, wat je natuurlijk ook krijgt is naarmate je naar de kant vaart, omdat de aarde draait, hebben we ingewikkeld gezegd het Coriolis effect. Dat zorgt ervoor dat alles waar de wind weerstand over ondervindt draait. Er komt de wind ook wat meer van links als je met je neus tegen de wind in kijkt. En dat is waarschijnlijk hier ook het effect wat ze nu zien. Ze varen naar de kant toe, daardoor komt de wind wat meer van voren over deze boeg. En dan hebben ze een binnenbochtje. Ja, als je dan over... In opzichte van de Litselies. Exact. Ja. En dat is over heel weinig hoekverschil maar. Over een best grote afstand, dus het is bijna niet te zien. Maar het is wel merkbaar als je aan boord zit. Dan ga je toch zo over een half kruisrak of zo 5, 6, 7 graden val je ineens af. Ja. En als je dan 100 meter uit elkaar ligt, dan maakt dat toch een meter of misschien wel 20 verschil. Ja. En dat luidde ik al voor. Dus dan kun je makkelijk voorlangs. Ja. Hij gaat richting de leeline. Hij hoort je alleen nog maar tussen het schip, de dreg van de zielvereniging Workum en de boppetonnen te finishen. En je ziet het ook eigenlijk nu met de verwisseling die dan toch best dicht bij de Litselies is gekomen als ik zo in het beeld kijk. Ja, dat lijkt in het beeld lijkt het beter spannender dan op het track and trace met excessen. Ja, dat is waar. Maar als ik zo kijk, denk ik, het is toch, als ze overstag gaan, is het in ieder geval, komen ze echt in de buurt en wordt het toch spannend. Terwijl hiervoor was het, duidelijk een 1 of een 2 en een 3. Ja. Positie. Nu is het, we gaan er toch een spelletje om moeten spelen. Ja. En de verwisseling is wat jeder hoe stag komt, hè. Ze gaan ik wel een halve knoop harder de verwisseling dan de Litselies. Ja. Ja, en dat is ook toch wel, dat merk je ook heel erg. Met zeilen is het ook een beetje een trucje. Het is een beetje een spelletje van niet zozeer gemiddeld, dat is niet helemaal het juiste woord. Maar toch, je moet gemiddeld gezien hard varen. Je moet eigenlijk continu best wel hard varen. Je hoeft niet 100% van de tijd 100% snelheid te varen. Dat is niet altijd even handig, dat is ideaal. Maar als je 90% van de tijd 100% van je snelheid vaart, dan doe je het eigenlijk al best wel goed. En dan maak je een groot verschil tussen iemand die wat foutjes maakt en een 85% van de tijd maar op 100% snelheid vaart. Hier hebben we de Litselies van Jochem Tadema. Het orenskip van Tony Brundel. Meervoudig kampioen. En wordt het dan nog spannend? De Engelsman draait. Nestjobota. Hij kent de tonnen aan. Ja, die kan var de Litselies del. Ja, we weten het al dat zij nu eerste worden. Ja. Als er geen rare dingen meer gebeuren, dan... Kin haast net oors en jesjes, dat ik heel duidelijk. Daarachter is het nog spannend tussen de Litselies en verwisseling. Maar wat een dominantie dan, hè? Dat is toch wel heel erg knap. Dat je vanuit de start gewoon meteen eigenlijk erbij ligt. Ja, nog even een beetje spannend, want we zijn nog met z'n allen tegelijk gestart. Dus we moeten even uit, maar we komen goed uit de hoek weg. Zijn op het juiste moment overstag te gaan. Dat was denk ik ook het punt waarop ze het meeste wonnen. En dan zo vaar je eigenlijk de hele wedstrijd gewoon keurig netjes. Geen fouten gemaakt. Vooraan. En word je met een mooie afstand ten opzichte van de tweede win je de kop. En zelfs met z'n drieën zijn ze echt best wel los. Ja, zeker. Jorge, de anonieme adviseur uit Zuid-Amerika, het werk goed in een man nooit petshop. En ohne heerskop en zijn team beginnen al te trommelen. Dit is het grote feest. Hatsa, eerste plek. Nou, wat goed gedaan van ze. Echt complimenten hoe netjes ze gevaren hebben. Geen fouten gemaakt. En wat ik al zei, vanaf moment 1 waren ze erbij. Ze moesten ervoor een schip helemaal uit Engeland hellen. Zeker kunnen mooi op praten. Heel avontuur het West. Maar het docht vertuten. Ja, en hier zien we ook de Litselies gaan draaien. Ik denk dat de verwisseling meegaat. Eerlijk gezegd lijkt het nu wel wat meer gelopen te zijn. Als het zo dichterbij komen. De verwisseling leek even te winnen. Maar toch ligt het wat achter elkaar. We zien hier nu ook trouwens de Ebenhezer zien we verschijnen. Dat wordt ook nog wel, komt echt wel dicht in de buurt.
Ja, ik denk dat Willem Kramer toch gewoon het goed bezoen heeft. Ja, misschien toch dat Coriolis effect daar bij de lawn. Dat hij toch die oren gatonnen te kiezen. Ja. Toch Bruk het goed zoen heeft. En daar toch dichterbij komen is. Maar ja, het is wel correct. Aan de verkeerde kant van de verwisseling en de liedjes. Hij is correct te let. Ja. Ja, en dat is wel, dat is knap en dat is natuurlijk ook het moeilijke aan het zeilen. Je maakt altijd een afweging tussen heel veel variabelen. En het lastige is, we kunnen helaas de toekomst niet voorspellen. Dus je doet je best daarin om een keuze te maken. En ik denk dat hij het heel goed heeft gedaan inderdaad. Door de kant te kiezen waarin hij gelooft dat hij kan winnen. Continu vrije wind heeft gevaren en dan toch echt heel dichtbij komt. Een mooi tweede plakje voor de Lietse Lies van Jochem Tarema. Mooi zieltik. En ek Boppe verwachting misschien wel. Verwisseling uit de Indiek van Bas Krom. En wat voel je dan als je zo over de finish komt fietsen? Is dat heel euforisch meteen? Ja, skipper met zijn safvolle voorop offeren, safvolle tier, safvolle werk, safvolle yield. En altijd dan alle keer slagen. Als het dan een keer een pierske pakken mooi is, zeker in Starum natuurlijk. Dat is natuurlijk een heel mooi plak om te winnen. En Miheid die rikt dan de prijs uit. Een paar keer slagen. Maar nee, niks is mooier dan dat om hier een prijsje te pakken op het thuiswetter van Starum op zee. Maar ik muts is het, dat mooie jaren. Is er toch wat oors mooi om. Het gaat meer om het kampioenschap. Ja. Om daar goed te presteren. Om hoe het gemiddelde zo min mogelijk punten te pakken. Ja. Dan de duikprijsjes. En hier zien we nog dat de Ebenezer moet nog een extra overstag maken. Ze haalden het net niet om meteen de finish te halen. Nou hebben ze die ruimte op de nummer 5. Dus kunnen ze dat gewoon rustig doen. En halen ze een mooie 4e plek. Heel goed dien voor de promovendus uit de zee. Ja, dan kiest als 4e uit de zee. En dan kiest toch goed mooi de in de B. Dat is toch leuk om te zien. Dat de sport toch net altijd even voorspelbaar is. Ja. Nou, en dan vind ik het ook leuk voor Willem Kramer en de hele bemanning dat dat gewoon zo uitkomt. Dat je dan dit ook meteen gewoon kan vieren. Ja. Misschien zit er ook nog wel wat te proeven. Dat je proeft aan het podium en denkt, morgen nog even. Nou, ik denk dat we ook heel even... Maaike gaat nu, denk ik, de kleine A introduceren. Ik vond het een prachtige wedstrijd om te kijken. We laten de beelden nog lekker lopen met de finish. Wat een pot. Leuk om te zien. Leuk en fijn dat we echt los binnen nou. Dat we geen gekke draaiing hebben. Dat is een wedstrijd. Ik hou zitten weer met de verwachting wie om 1 uur. Zo de wiener ook in. Maar de wiener is steenbleun. We hebben een mooie race gewoon. Just de koeners net zielen. Maar nou wel hier op Starum. Machtig mooie race. Goeie winners. En we gaan naar Maaiketa. Scootje, de Engelsman wint Juwet de B-klasse. Mooi skipper Arne Heerskoop en zijn bemanning. Ja, 4 als eerste oer de finishline hier Juwet bij Starum. En mooi die wedstrijd hebben ik zo'n Sibren Gassen van de Velde, skipper van de Iertswel in de C-klasse. Dat klopt. En Johan van der Meulen. Ja, Sibren Gassen, wat voor wedstrijd wie het? Wie er nog wat spanning in? Ik dacht dat het wel aardig duidelijk wie dat de Engelsman 4 op kop looien en dat hij uiteindelijk ik eerste baat. Ja, en daarachterom ziet hij dan nog wel wat meer, want het ziet wat dichter op elkaar. Ja, op een gegeven moment zeer wel dat Bas Krom aardig in de buurt kwam bij de Lietse Lies. En dat maakt het wel heel spannend natuurlijk. Ja. En zeg ik dat Bas Krom mooi de verwisseling, mooi nog een protestvlaag over de finish kwam? Ja, dat zeg ik. Ik weet eigenlijk net, ik heb net zien, ik weet net zien wie ze dat hebben.
Nee, dus dat is even een afwachtje. Maar een voorlopige uitslag dus, want dat moet dus nog even besletten worden hoe dat verder komt. Ja. Bill Hest van der Molen zelf zielt in de C-klasse. Klopt, ja. Scootje de eerst wel. Ja. Hoe gaat het? Nou ja, eigenlijk net zo hele best. In het begin hebben we wat fouten maken. We hebben het uiteindelijk wel ophellen. En we hebben uiteindelijk nog fjouwe plakjes ongeveer pakken kennen. En daar hebben we achtste worden, dus we hebben het nog wel aardig hersteld. Maar het is net het resultaat wat wij graag willen. Want hoe kwam je met de start bij? Nou, we kwamen op zich wel goed uit de start bij en later, we zielden die slag uit richting Staveren. En toen ben we draait. En toen kwam de zinnekering en die ging voor ons deel en die draaide boven ons. Dat is ik zien goed terug. En daardoor kregen wij vuile wien. Ja. En toen waren we eigenlijk helemaal futzield en dat is wel heel erg jammer van die mooie start. Ja, want dan ben je eigenlijk mooi voort, maar dan komt ze dus in de situatie waar het mooi een beetje naar achteren. Ja, daar was het net wezen. Nee. Hoort daar rekening mee? Of ja, is dat toch dreig om zulke situaties te vermijden? Ja, in principe kan je het wel onzien komen, maar het wiek wel lastig om te beschermen. Maar ja, klaar. Ja, maar je gang het genoeg om ik wel wat plakjes te pakken. Dat zeker. Dat zeker. We gaan later wel goede slagen maken, vooral op het laatst naar de finish staat. Net dan hier we even de goede slag de Marien en even op bakboord naar die finish staat. En daar heb ik nu even de stickers wat scootjes gepakt. Ja, want hoe ben je hem tarret op de IFKS? Wat hij hem qua bemanning heeft het samensteld? Qua bemanning? Ja. Dat is gewoon dezelfde bemanning als vorig jaar. Er is eentje bij komen. Dus je al een type mooi. Ja. Dus je bent goed op Karin spelen? Absoluut, dat zit wel goed. Ja, en hoe het skip nog dingen verhoren? Het skip heeft een werfbeurt gehad. En we hebben een nieuwe zeil gekocht. Dat is behoorlijk wat. Ja, dat is zeker een dikke investering. Ja. En kan je hem daar een beetje mee trainen kind in het vastseizoen? Ja, we hebben op zich wel goed trainen kunnen. Alleen Lemmer Hooi wie een beetje teleurstellend voor ons. Het waren toen aardig hut. En ik om dat nieuwe grutzeil te sparen hebben we er eigenlijk voor gekozen om dan per wedstrijd voor de wal te bloemen. Ik op advies van de zielmaker. Ja. Ja, we willen eigenlijk net voor dat zeil reven, zeg maar. Nee, en doe je nou wel mooi dat naar je zeil? Ja, zeker, absoluut. Ja, en hoe gaat dat? Nou, het gaat wel goed. In het begin weer even wennen. Het is natuurlijk, dat wisten we van tevoren niet. Het is net zo als je naar je zeil kijkt, dat het in ieder geval hudder gaat al. Zo'n nieuwe spiekerbroek die zit eerst. Ik nog net zo lekker. Juist als mooie metafoor. Ja, en dat wie heel erg ziekje. We hier wat last van dat kontuitbruts en dat soort dingen. Dat begon wat te slepen alle keer. En we hebben dat uiteindelijk wel oprijden om dat weer terug te krijgen. Ja, dan bist je van de Molen eindigen uiteindelijk op het achtste plakje. Wat is je doel? Nou, is de doelstelling dat is nog steeds promoveren. En daar gaan we voor. Dus misschien is dit wel een aftrekker. Ik hoop dat dit een outtrekker is. Ja, dat hoop ik voor jou. Ja. Hey, hartstikke leuk dat je nou hier aan boord bent. Want er is dadelijk commentaar aan van de Lietse A-klasse. Ben je daar bekend mee? De Lietse A? Ja. Nee, ik heb er zelf nooit in zield. Ik heb het altijd wel volgen. Ik vind het een hele leuke klasse. Het is misschien wel de leukste klasse van de IFK's. Ja, waarom? De gezelligste klasse. Ja? Nou, het is denk ik wel, het is gewoon scootjesielen, maar dan ik een hele leuke, gemoedelijke sfeer. Kerst en promoveren, kerst en degraderen. En dat gaat alle keer gewoon wat gemoedelijker misschien. Maar het is alsnog een hele leuke, interessante klas om nooit te zien. Ja, maar een soort scootje zeker? Absoluut, er zit een heel soort scootjes in. Ja. En dat maakt het spannend. Ja. Johan, daar bist er ik weer bij. We wist er juist ik bij. Juist moesten ze even een twakje starten. Uiteindelijk gelukkig een wedstrijd uit Zielekind. Ja, als het even rompjust op die wedstrijd van Juster in de Lietse A. Wat voelde hij op? Nou, we zijn beneden naar de Svanneblom, een snel skip. Dat hadden we bewezen, na je bemanning. De bemanning van het Doeken van Martena. Na je skipper, maar goed, Siad Boerstra die stuurt alle skofskullen ook. Dus zo na je dan ook weer net. Maar toch, mijn overmacht nummer 1. Dus dat vonden we hartstikke mooi om te zien. Nummer 12, Sander Meter, ja, die wisselt dan wel eens wat. Skip markeer ik helemaal niks van. Maar de nummer 3, de hebben we juist nog even over, de broekophouder. Die toch heel knap bovenin zit. Dit is volgens mij zijn beste prestatie ooit. En ik nog de eigen kant van het veld, kiezen bluwen. Stug volhouden. In die eigen keuze. Nou, ik vind het heel knap het plakje van de broekophouder. Ja, want toen zei de al van, die hoor ik extra in de gaten. Die kan misschien nog wel verrassen, want toen heeft ze in het vastseizoen ik wat volgen. Hè? Waarom de broekophouder? Nou ja, wat ik juist al zei, het viel me heel goed op hoe fanatiek het zij trainden. Het is natuurlijk heel makkelijk dat je een trainingsweekend hebt met een aantal skippen, dat je dan de start een beetje hetzelfde doet als dat je het hier doet met de IFK's. Zo goed mogelijk starten, net vals, want dat mag je natuurlijk net. Maar dat die de broekophouder juist andersom, die bezacht van alles. Via de batterie door de lijn, hoe snel kunnen we weer om. Alles
op boothandling. Dat was een beetje mijn indruk. Dus ik denk, nou, daar verwacht ik wel wat van. En dat had hem juist uitbetellen. Maar goed, ik moet weer naar je dij. Je moet weer naar je dij. Er is dit, misschien wel ietsjes meer wien. Als juster, maar de kinderen misschien ik wil wel wat uitzakje, Leo, ik nevens mij. Want de wedstrijdcommissie die had er nog een beetje een update oejoen. Daar wist u meer van? Nou, de wedstrijdcommissie had specifiek onder skippers van de Lietse A nog melden dat het nog wel een tour wordt om er een baan in te lezen. Dat had denk ik dan met water krijgen. De wien zou toch bot draaien nog, misschien dan weer wat richting het noorden. Dus ja, dan zal het net afvallen om er een baan in te krijgen. Dus ja, het is even spannend hoe het komt met waar. Ja, dus we zullen zien wat voor baan ze erin lezen. Denk je dat er nog een orenbaan in komt of blijft het een op- en delbaan? Nou, het leuke is, sinds van de morgen had de commissie er een baan aan toegevoegd, baan 5. We hier een 4 baan en de 5e baan hebben we nou toegevoegd gekregen. Dat is een op- en delbaan, maar net alleen beneden een gate, maar ik bovenin. Dus ik kies bovenin, ik kiezen welke tonnenstap was. Dus er is een extra mogelijkheid voor een extra baan. Nou, dat is wel toevallig en leuk dat je dat nou toevoegt. Want van de morgen hier ik het er nog mijn Maarten Huisman noemen. Hij zit natuurlijk op het oude scootje in de SKS en is commentator bij ons in de C-klasse. En we vregen hem ik nog van die baan, maar die 2 keer een keuze. Komt hij ik in de IFKS? Nou, dat wie doen dan net bekend. Maar dus nou, ze hebben een maat luisteren, denk ik. Ja, hij kan er dus in komen. Ja, klopt, ja. Is nog net ja debat. Nee, en we zullen zien. Misschien wordt er de hele week in het broek, maar ik ben heel benieuwd. Want het houdt het speel wel heel dicht bij elkaar. Ja, precies. Wat maakt het die baan zo mooi? Nou ja, kijk, als de gate onderin, je hebt dus een keuzemogelijkheid. Je kan eigenlijk met 2 scootjes tegelijk om een ton of meerdere. Het is wat minder achter elkaar onzielen en dat geldt nou bovenin ook. Dus het veel kind in theorie volle compacter bloeien. Dat geldt extra spanning voor u, toch, als joggers? Ja, absoluut. Ja. Absoluut. Er is wel een betekenis ook bij die baan. Hè? Hij moet er echt helemaal heel goed inlezen. Of dan... Ja, dan is het effect een beetje voort. Want als er wat scheef inleidt, dan zal de ene tonnen minder gunstig zijn. En dan zal iedereen om dezelfde tonnen gaan. Hield ik van de gate beneden. Dus hij moet er wel echt goed inlezen. Maar die capaciteiten het is de wedstrijdcommissie wel. Dat ben we van hen wend. Ja, dat is zeker weer, ja. Nou hebben we juster in Lietse A-jongen dat de Zwanneblom als eerste finishen. We hier van de morgen ik, Harm van der Weijden. En hier wij hier aan boord van een scootje Nijdij. Vat aardig farine mooi, vaak. Maar juster een 18-jochende plakje uit mijn holle even. Wat verwacht is Jut van hun? Nou, zoals je ziet op de ton, liek als het Lietse Famke, die had ik de tonnen raken. Ja, en dan best vod, hè. Het weer vrij betiet in de wedstrijd, dus dan moet je achter ons sluiten. Rondje maatje en achter ons sluiten. Ja, als je die fout net wegmaakt, en dan hield het zo wel verder naar je daar is het Lietse Famke, dat ik die toch wel wat hoger inschatte, die beide skippen. Ja, want dat zijn wel goede scootjes die wel mooi voor in mij varen kunnen. Ja, daar ben we eigenlijk wend van ze, hè. Ja. Dan hebben ik nog Diana Visser op het Gautemer scootje. Hoe is zij uiteindelijk eindigen? Want zij hier een DSQ, kreeg zij? En de titel leren hier een protest in hun. Het is even net bekend waarom het weer, maar de conclusie is dat ze dat protest verlenen. Dus zij is, noem maar lijst, daarmee. Ja, dat is ik wel spietig, want zij kunnen ik wil aardig goed mooi voor in. Ja, absoluut. Zowel skipper, bemanning als skip is helemaal niks mis mee. Dus die jet ik gewoon in de top. Dus je hoort wel naar je kans. Ik verwacht, ja, we bovenin. We bovenin. Ja. Dan even helemaal onder de achterrijn van de vloot, van de Lietse A-klasse. Daar eindigen juist de opstekker. Ja. Ja, die kent het ik wel beter. Nou, absoluut. En eigenlijk gaan we super haast een tip voor de skipper, Jelte Hoen. Want het is die laatste hier het er zijn. Ja, ik zou zeggen, maar knal eruit, Jelte. Kom op, alles of niets. Ja, dus wat meer gedurfder zielen, bedoel je dat? Nou, dat super haast wel. De hek uit betrouwbare bron hek vernam dat wel eens wat meiden. Dus Jelte, zet hem op. Minder voorzichtig, gewoon. Geen ongeluk natuurlijk, maar even weer wat het mes in de bek zit. Ja, het was in de bek. Ja, precies. Sibren Gassen, je wist zelf skipper. Hoe zoest u die zelf omschreeuwen? Bist ik wat afwachtender of gooist u me plat voor? Ik ben wel gedreven. En nou ja, plat of voor. Ik kies altijd wel eerst voor de veiligheid. Het is net zo dat we samen in je oor varen of wat dan ook. Dat is sowieso net de bedoeling. Dat is sowieso net de bedoeling. Maar ja, ik ben wel gedreven, dat wel. Ja, dus een situatie die zie je net op, maar ja, je kan er wel in komen. Ja, nou ja, als er een gat ontstiert, dan moet je erin doeken. Ja. Of is geen wedstrijd meer. Nee, dan is er goed omheen varen.
Ja, dat ik. Ja, Anders doe ik wie het gaat. Ja, precies. Ja. Nou, je zullen dadelijk in Lietse A het verslag doen. Je hebt het goed volgen van de morgen. En dadelijk zit de Lietse A dus. Ja, die wien, heeft er nog een beetje vertrouwen in dat die steen blijft? Nou, als dat giet het hartstikke best, maar ja, we weten net wat er rondkomt. Nee. Het breekt hier al groot wat hier, de zinnen komt er wat rond, dus ja, dat is afwacht zien wat er gebeurt. Is het wel een favoriet in deze Lietse A-klasse? Ja, ik heb wel een favoriet. Ik ken Diana Visser wel goed. Of wel goed, daar heb ik wel mijn shield op jou. Dus ik gun het haar het beste staan. We zullen zien hoe zij het dwaas heel misschien dat ze wel wat verhoord heeft, want het is spietig natuurlijk dat zij een DSQ onder de broek had. Ja, Johan heeft vroeger zelf mooi zield in de Lietse A op de Engelina Smeltenkop. Dat is nou Lietse Famke. Klopt. Herkent u de ding van het skipke was zo vroeger zelf zield heeft? Hoe ze daar nou mee zielen? Ja, op zich wel. Het is een hele mooie boetenverlaatster. Wij vinden altijd dat we een beetje wien nodig hebben. En wij kon ik in die tijd, en volgens mij heb ik het juist maar eens ik nog wel, wij konden altijd als langste vol tuur varen. En dan gaan we dat waar dit hier net gaan. Maar ik weet dat ze bij de familie Boskma dan wel eens in mijn beleving te gauw een rifke zetten. Dus ik heb wel wat meer haar. Ja, dat skipje een hele soort haar. Ja. We hebben dan maar 1 keer om zitten in de 24 jaar. Dus, jeetje. Ja, maar dat waar komt dat er nog gewoon deze week? Echt Hudewien? Nou, echt Hudewien weet ik niet, maar er zal wat meer wien komen. Vooral op Heeg heb ik begrepen dat er iets meer wien komt. Dus net te gauw even. Net te gauw even. Nou, nog meer tips, want we toch bezig binnen. Dan pikken we er nog in uit, want we hebben natuurlijk Lietse Famke nou gewoon en doe iets voor de opstekker een goeie tip. Nou, dan toch misschien de broekophouder. Wat zou je hun adviseren? Want die heeft goede startjes voor jongen. Vooral heeft de jongen oefeningen maar die starten. Wat voor tips zou je Nou, dat geldt voor iedereen. Het is ik ken wie een hele speech, ik ken hem net zo goed. Maar het is belangrijk bij wedstrijden is zeker altijd wat minder wien wordt. Straks de wien wat inkakt misschien, of dat het wat draait. Bloed geconcentreerd. En die concentratie is natuurlijk juist bij iedereen heel goed op de proef stelt. Hè? Oh. Maar dat is wel de grote truc. Een beetje drinken, uit de zinnenbloed, een beetje insmaren. Maar bloed gefocust en geconcentreerd. Daar gaat het om. En dat is lastig, ja. Zo'n duizjuster, ja. Ik heb nog hier een joggersvraag. Want ik wel eens wat vragen binnen via de reacties op onze YouTube-stream. Doordat ik vooral, en waar weet komt die vraag wel voorbij. En een van die vragen weer, wat is nou een leelijn wat je met de ROH? Nou, een skip, een scootje. Elke zielskip kan net het zien de wien zielen. Je zielen ten opzichte van wienrichting in een hoek van 44 graden naar de wien. Op bakboord en op stuurboord. Dat betekent dat de tonnen, de boppentonnen, die als die dwars hast, heks op die skip, want 2 keer 44 graden is 90 graden, dan kist je de tonnen onzielen. Maar als je te 4 zielst, dus de zielst voorbij die 90 graden lijnen, dan zielst de leelijn voorbij. Dat heet de leelijn. En dan zielst eigenlijk de volle en dan verlierst zielst de volle meters. Ja, dus dat is eigenlijk de perfecte lijn die is nooit de tonnen taszielen kist. Ja, en hoe dichter bij de tonnen best, hoe makkelijker dat in te schatten is. We zeggen het van de Horik een paar keer. Bij dokken bijvoorbeeld, die hellen de tonnen krijgt net. Ja, dat is ik net zo heel gek, want die komen helemaal bij het strand bij. Dat is natuurlijk heel moeilijk in te schatten van waar leidt. Maar er leidt natuurlijk net een lijn in het water. Dus dat is hartstikke moeilijk in te schatten. Ja, dus zelf de lijn een soort visueel variëren dan. Ja. Nou, hartstikke leuk. Dank je wel voor je bescorging. En ik wens je heel soort succes. Mooi die Lietse A-klasse dadelijk. En welke baan erin komt, dat is nog even afwachten. Maar alle gedachten werd het gewoon op een del. Toch? Waarschijnlijk wel. We zullen het zien. We zullen het zien. Soort willen en succes, heren. Dank je wel. Ja, dadelijk dus de Lietse A-klasse hier bij Starum op Dijtwa van de IFKS 2026. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Als je je bijl nooit slijpt, word je een oude man met een botte bijl. Als het te laat is, slijpt iemand hem voor je. Dan ontdek je hoeveel sneller het al die tijd had gekund. En dan wil je de verloren jaren inhalen. Wees geen botte bijl. Slijp
je digitale gereedschap. Studio1.nl. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Maak die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot en met 8 augustus brengen wij het Scootse ziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen, in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Maak je het mooi, van de kant, het wetter of weerstek best. Feel de street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.frl en onze social media. Bouwen! Ja, dat. Bouwen. Wij bouwen. Zo bouwen wij woningen, kantoren, bruggen, fabrieken en scholen. We onderhouden en verbouwen. We restaureren en renoveren. En dat allemaal op een duurzame manier. Kortom, we geven letterlijk onderdak aan alle facetten van de bouw. Wij zijn Friso Bouwgroep. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpols, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Troonrijp. www.idema.nl. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
Nou, de tweede dag van de IFKS op Starem. De tweede dag dat de zielt wordt in de Lietse A-klasse. Van de morgen hebben gelukkig de C en de B-klasse ik al zielt in de eerste wedstrijd. En, mijn naam is Johan van der Meulen, naast mij is Sieber en Gossen van der Velde. Goeie. We hebben krek al even met Maaike praten, dus met Sieber en Gossen. Ik al even zoeken naar mij. Die is over de baan in beeld. Het is een op- en delbaan. Krek als van de morgen bij de orenklassen. Vanaf de start naar boei 1, dan naar de spreader, boei 2 en dan naar onderen ta. En dan ga je daar de keuze. Kun je naar links of naar rechts, boei 3 of boei 4. Inderdaad. Een hele mooie baan. Ja, daar hebben ze maar even zield, Sieber en Gossen van de morgen. Hoe ging dat? Ziet bij de baan er mooi in? De baan luidt er hartstikke goed in. Hij heeft stuurbord om, dus dat zorgt er voor dat het veld heel mooi compact bij elkaar bloeden. En het wie op een gegeven moment wel lastig ziel, want de wind draaide ik. Maar de wedstrijdcommissie hartstikke goed op geanticipeerd. Ja, maar dat is nou oorzaam, zeggen we inderdaad. De baan is nou bakbordom linksom. We zijn inmiddels, zien wij rechts onder in beeld, dat wij al binnen het 4 minuten schot binnen. En de Lietse A-klasse skipjes die maakt zich op voor de start. Het is gewoon een serieus windje. Er weer nog wat twijfel bij de wedstrijdleiding. Misschien zullen er uitstapplak vinden ze hun best aan om de baan erin te krijgen, maar dat is helemaal slagen. We gaan op naar de 4 minuten en dan zal straks de I-vlag erin gaan, de buitenomvlag. Hebben we juist direct uitgebreid te gaan. Als je dan vals starten, dan moet je om het startskip of om een pin uithinnen. Ja, en dan moet je net dippen. Je mag net dippen, want ik denk dat dat wel wordt een chaos jouwt. Dat denk ik. Je bent on boord bij het Abbegeerse scootje. Skipper Henk Frankenaar. 4 minuten schat hier weer inmiddels. Ze vallen ouw. Heel bord van de Wienau. En zodat de geek oorgeeft. Dus ze hebben aan het voortgrijpen van de start. En ik moet zeggen dat het wel een van mijn favoriete manoeuvres is. Want dan hou je niet van gong in het schip. Een oerstag kost een heel soort gong. En met grijpen hou je gong in het schip. Klopt, en je houdt een mooie romte van de Linau. Dus dan heeft ik genoeg romte om erin te draaien. Inderdaad, want ik is natuurlijk naar beneden. Beneden winst, hè. Zie ik eens wat romte op. En dan kun je die heel mooi nog positioneren. Zeker op dit moment, hè. 3 een hele minuut nog. Dus dit een mooi lopend windje. De skippen beginnen. Dat varieert wat. Gaan tussen de 6 en de 7, 8 km per uur ongeveer. Dus het is een goed... is een goed bestuurbaar op dit moment. De mensen zijn juist direct al. De skipjes hebben weinig wind nodig. Ja. Ja, het moet zeker net volle trouwwaaien met die Lietse A-klasse, want dan is het gauw dreig. Ja, en vooral hier op de IJsselmaan natuurlijk. Hè. Nou komt de wind een beetje van het loon nou, maar je hebt gauw je golven natuurlijk. Ja, en die wegen die zet je skippen alleen maar op. Ja, en elke golf met die stompe kop, dan remt het. Dat erin gelijk. Dus zo je de verrassing van Juster, de broekophouder, die geeft al wat richting de indrington. Dit is de indrington die we zien, het literaire tonsje. Die leidt 44 graden onder een hoek van 44 graden onder het startskip. Dat is een beetje om het startskip te beschermen. Maar we kunnen daarmee de conclusie verloeken dat de broekophouder nu al bij het startskip positie hij is vrij betierd inderdaad. En daaronder de avontuur. En het is... is het net de hoopje van wie hebben dat hij draast en helemaal erin gedrukt wordt? Nee, maar ze zijn wel goed aan het remmen. En ja, ik ga nog steeds... ik heb geen onderdeel in het schip, ja, maar ik ga nog steeds de hoop dat zij dat goed kennen. Die boothandeling, dat die echt volle beter wordt is dan verleden dier bij hun. Ja, dat is een gun. En het is wel mooi om te zien hoe dan iedereen een plakje ziet. Gautum is goed hier en de vriendschap zit helemaal aan de andere kant van de pinheid. En die zullen op stuurbord en die zullen straks indraaien. Ergens daar een gat op ziekje. Zo dat het Lietse Famke die draait nou. Zit dan een heel groot gat. Zie ik het ook plak, hele goede keuze. Nog oorlog minuut van de start. Vriendschap draait hier onder de lucht in de smeltkop. Dus die soer. Ja, en het ligt erop dat Diana Visser, die draait hem er onderin. Nou, dan zeg ik dat ze nog een heel even van de lijn zijn met z'n allen. Dus het soer nog wel wat dichter naar de lijn kunnen. Inderdaad, Diana Visser die had nou een heel soort ruimte met de pin. Dus die kan al haast beginnen wat gong te zien. En in ieder geval hichten te pakken. Want ze zit wel vrij leeg. Die vlag die gaat eruit. 1 minuut voor de start.
Diana heeft nog wel een afstand te zien. En die kan natuurlijk vrij omhoog zitten, want de vriendschap die bovenaan leidt, die zal dan mij matten. Ja, klopt. Goed stug heel op in trossiel. Die zal dan zie je de goud om een scootje wat aan te dekken, de wien aan te pakken. En dat is de kunst natuurlijk om op het juiste moment gong te maken. Richting het pineind, daar komt ze nog aardig dichtbij. Ja, en we zien de Zwanenblom helemaal bovenin zitten. Ja, de lieke Daaronder zit dan de bukkelhouder, die wil ik zeggen. Die had toch een gotje vallen voor de Zwanenblom. Ik denk net dat het hun bedoeling weer. Nou, een paar seconden nog en ze kunnen omhoog. En daarbovenin wordt er ook al aangezield, dus ik vreeg hiermee. Nou, niks aan de hand. Een goede start zet hier. Vooral de skip bovenin bij het startschip. Die winnen qua hechten ben die heel mooi voort, volgens mij. De Zwanenblom en de broekophalder. De Friesland zit daar weer onder. Ja, die zit in de vuile wien. Ja, het zit inderdaad heel goed in de vuile wien, ja. Maar de broekophalder en de Zwanenblom, die ben heel mooi voort te jaren. Ze kunnen natuurlijk wel wat narje, dus het is even de vraag wat ze optimaal snelheid meidje kunnen doen. En ze liet je daar een stuk heerlijk en even een skip om die onderin de lijn bij komen. Ja. En je zult we rug op de kop, de naaie dij en het allereerste scootje, die ben ik mooi allebei op de gongfot. Krijg wat beter de avontuur erachter. Jos de eerste skip al verder aan en de liet en de Walster, die het zult leren. 12 famkes en de Zwanenblom. Ja, die nemen dan toch een beetje hun verlies, denk ik hier. Ja. En dan kiezen ze boven achter de skippen aanhingen in de vuile wien of ze kiezen van vrije wien. En dan kiezen ze nou... ja, de skippen die nou heel snel de stuurbootslag in die kiezen van de slag de IJsselmar op. Ik ben ik geen waarkundige, maar als die zin erbij komt, het zullen we zakken dat het daar wat stiller wordt. Dus dat is even afwachten hoe zich dat ontwikkelt. Ik heb wel het idee dat de wien een beetje minder wordt. Het lijkt erop dat de skippen onderin dat die wat meer gong hebben. En de skippen boppie die zielen wel wat hoger. Dus dat is ik al zien hoe dat naast komt. Ja, en Gautam en de vriendschap hier onderin, die zullen wachten maar tot de rest ik verder uit. En tot de rest ik verder uit, inderdaad, ja. Ja, het is de Lutger die naar Smeltenkop daar onderin die ze dan toch wat in de macht had. Tenzij ze bij de wal komen. Maar we zitten toch best wel een eind uit de wal bij hier. Dus dat zal nog wel even doorje voordat ze weer binnen. En de naaie dijkje dik hoestag. Ja, en die zal dan ook stuurboot van de avontuur ook hier. Daar hebben ze goed naar Sjoen neem ik gewoon. En ik Harm van der Weijden, we hebben hier van de woon naar Sjoen. Ik ben hele berekkende sealers, dus die nemen weinig risico. Toch juist de ton even rekken, maar ja, dat kan gebeuren. En we zien ondertussen bij de wal dat de vriendschap ik verder uit. Die liek het voor het hele veel delta kennen wat er aankomt. Ja, die had inderdaad toch een godstation van de Lutger naar Smeltenkop daar onderin. Zullen we Lutger naar Trossielen? Die zal natuurlijk net voor het achter de vriendschap draaien, denk ik. Nee, had je verstandig binnen, zie je nee, het was keveling te stro. Precies. Dan kan je net onderuitje. En hij is geen vuile wien. Nee. Dus zullen we het Gautam scootje gaat ek oestag. De Lutger draait ik, dus dat... Ja, dat is dan ongeveer tegelijk dat... Nou, in tegenstelling tot Van der Moorn die baan, die hem stuurbootronde moesten
Rosse, dan... ze hoeven de tonnen nog net te helpen, hè. Ze met een bak wat omheen, dus ze kunnen vrij die kant uitzielen. Zonder dat ze zich op een tonnen hoeven te richten op dit moment in de stuurbootslag. Inderdaad. Alleen is dan altijd even afwachten hoe je daar bij die bovenwiese tonnen eruit komen. Maar die bak wordt skippen. Ja. Zul je nou op trek en trace dat de vriendschap die leidt er toch wel wat uit, zoals ze zeggen. Die hoeft net zoveel naar de tonnen te zien. Maar ja, hij komt wel een stuurboot aan. Dus er zal straks het clubje wat de andere kant kozen had, die voor het stadsschip Oestachting is. Dat is de welvaartlitie en de Waster. Het was Famkes de Friesland en ook de broekophaler vanzelf. Die zal dan meisje al hoe bak wordt op beton aankomen. Die bak wordt rond wordt in deze keer. Dus ja, daar komt de dwarspeiling wel even correct. Hè? Dat krijg ik nog met Michael hier. Ja. Je wil net de 4 zielen, maar goed, die eerste tonronding. Een beetje roemerking in kweer, toch? Nee, dat kan zeker geen kweer. Dus een beetje door de leelijn heen. Een beetje erdoorheen, dan hest ik nog even wat oer. En dan kan je misschien wat meer gang zetten. Precies, dan zie je misschien wat te volgen, maar je ziet op safe, omdat het hele veld nog zo dicht bij elkaar zit. Nou ja, dan wil je zeker het schraapje om bij die tunnel te komen. Zo we de Friesland de fuck lappert, dus die zal ik hoe staan hier. Ja, die gaat het rollen in. Is het zo hoe dichter dat je bij de tonnen zit en hoe makkelijker die tonnen te peilen is natuurlijk. Hè? Dus misschien gaan zij dat krijgt wat beter zien dan de welvaart erbovenin. En de Litie en de Waster die zal straks ook hoe staan maken. Ja, dan ben ik wel benieuwd hoe Friesland je uit komt aanstaan. Ja, het is een vrij zwier skip. Het toch wel wat wien nodig. Ja, een Barkmeijer. Ja, ik nog een Granger. Ja, klopt. Railtail, ja. Maar ik heb wel eens met het skip zield. En mijn ervaring is dat het skip een beetje hing mat. Dan zielt het toch beter. En het waait het zuiver haast krekken. Een beetje te min voor. Maar... Ja, het is voor de Lietse A-klasse een vrij breed skip. Dat klopt. Het skip is ik vol langer geweest. Had ik in de grote klasse zield. En, ja. Vroeger ik nog van lang waar uitkom, maar Lodewijk Meter volgens mij. Ja, klopt. Ja, wij hadden net van zield. Hij had zelfs nog mij Alla Cipera en zijn maten in de IFK's nog zield. En toen hebben ze hem verlengd. En Arne Tjerkstra die had er daarvoor nog op zield. En Arne Tjerkstra die zei, je moet erom denken, want je hebt hem verlengd als een cola fles. Dat hij wat krompen in de verlenging. En de eerste keer dat ze zielden scoort, nog een verre startlijn zal om met skip. Oh ja. Ja, zo Arne, ik zei het nog. En dat Arne wat zei, dan mag je het leeuwen. Hij is... dat ken je maar beter dan, ja. Arne is nog wel eens die trouwens. Oké. Ja, het is het werk eerste scootje geweest volgens mij. Ja, heel lang. Toen net hitten ze meter een moer om. Ja. Even een Lietse A hier bij Starem. Vorig jaar had Henk Franken naar je won. Hij zit er nou ook wel aardig bij. En Sander Meter, die we juist er op een knap tweede plekje zijn, die had hier ook alles de tijdprijs pakt in 2024. En het gouden met scootsie in 2023. Toen nog met Andries Brouwer. Die het Sint-Wurg op het langwater scootjes hield. Die had hier in 2023 de tijdprijs pakt. Goed, de eerste die om tonen gaat nou. De vriendschap. De vriendschap, Sander Meter. Hij doet wel een goeie naar de dagoverwinning. En vlak daarachter de Lutger in de smeltkap. Ja, echt heel knap. Ja, heel mooi. Hartstikke mooi hoe ze daar uitkomen. Want ze winnen toch wat afhankelijk van de rest van de skippen. Nee, ze hingen ze eigenlijk in de climax, is het verkeerd trouwens. Dus ze had het goed in. Hartstikke mooi daar. En daarachter Diana Visser. Ja, ik heel knap. Die Sano Aasten, de draai ik wil inzetten. Ja, die had helemaal geen les door die stuurboot skippen. Dus dan had hij toch een mooie slag maken daar al vanuit de start, vanuit het pineind. Ja, en die laat mooi vrij. Ondanks dat wij zeggen, meer te zien dat het speel bij het stadsschip wij volle heuger komt misschien. Maar ja, dat kwam dan toch een beetje oorzaak. Misschien wat minder wien aan die kant. En zo we daar het Lietse Famco komen. Die had de tonnen heel skraal peild.
Krijg de Bob het allereerste scootjes. Ze kan beide mooi in mijn ton. Ja, maar ze likt je hem wel aardig knap te heljen. Abbegeer zal iets meer gong gaan. Zeker dat ze straks met de spreader beginnen, iets roemer. En dan nemen ze de wiener zelf van het Lietse Famke. Dat is even de vraag hoe dat zich in het Vaderwiese Rak straks verhoudt. Maar het Lietse Famke er ook keurig bij. Vierde mijn ton. Nou ja, je ziet het al dat het eerste scootje er ook al aardig doorheen is gekomen. Ja. Ja, dat allereerste scootje zit ik altijd mooi van in. Nou, vijfde. Maar goed, dat ben ik correct begonnen. Wat mij betreft zitten er toch wel een aantal toppers weer bovenin. Dus die... ik zou zeggen, meidje elkaar lekker moeilijk. En nou hebben we wel de verrassing van de dag. Dat Lietse band. Bouke van der Vaart. Een heel mooi piepster scootje. Er zit meestal wat rond tussen het 10 en de 12, het 13 en de 14 de plakje zoiets. En die gaat nou heel mooi als sexte om een ton. Ja, heel knap. Ja. Het is een heel smelskipje en die met het mooi. Dit waar ik hartstikke goed kunnen doen. Ja, vorig jaar met alleen maar een hooilutsen ze scoort en de lijn ze om. Maar goed, ja, dat is wel spietig. Dat je hoort net gebeuren, maar sexte plakje. Dat is zo mooi weer als ze dat volhouden. Het is heel licht waar, dus misschien van dit skip wel heel geschikt waar. Ja, dat denk ik. Nou, en dan valt er een beetje een gotje. Dus dat is op zich wel interessant. Die eerste size, die kan elkaar lekker bezig houden. En de rest, ja, die maakt misschien om dichterbij te komen. Maar dat is voorlopig nog even net aan de hand. Dus ik heb een heel brede matonnen. Lietje en de Waadster, die... Nou ja, Jelte Hoen, die heeft aardig naar je luisteren. Hij zit er nog wel redelijk bij. Ik weet niet wat ze dienen hebben, maar keurig. Hij gaat hier als zand op een tonnen. Ja. En ik zei Lietje en de Was, maar ik bedoelde natuurlijk de naaidij die hier heel dik om een tonnen gaat. En dat bedoel ik mij boven al die horreskippen. Zielt iets meer meters dan mij. Maar ja, pakt nog wel wat wien van die horreskippen. En daartussen zit de avontuur van Joost Terpstra. Broekophaler. Het zien naar mijn ton. Ik moet even een inhaalrace doen. Just er nog prachtig tredde plakje. Maar het is net zo makkelijk met het warm in te halen. Tenzij ze natuurlijk een briljante vlaagjes vingst. Maar... Ja, en volgens mij, als ik het goed heb, de skippen die bovenin starten, die zit hier achterom, volgens mij. Dat weer de broekophaler, nevens mij. Ja, en de Friesland die komt er nog in en die zit ik heel dicht bij het startschip. En de Zwanenblom, volgens mij. En die heb ik nog net om bovenin zijn ton te zoeken. Nee, dus dan weet wel dat hier de meesten niet voorop is. Die had goed zien. De winnaar zijn altijd gelijk natuurlijk. Twee famkes. Pieter Jans, maar die weet er nog even omheen te gaan. Ja, hier de Friesland met het schraapje om die tonnen te heljen. Ja. Pak even een bak, ze liep je wat te heljen. Ja, dat is wel mooi en het helpt om het remmen wel vanzelf. Ja, het remt heel vol. En daar past de Zwanenblom, de winnaar van Juster. Die zit nog achter de Friesland. Friesland gooit het loefzweet er even in. Ik zou zeggen dat remmen, maar misschien denken ze het zelf wel zo. Ja, die zei dat het missteun jou bij een tonronding en dan denk ik er wel zo. Ik denk zelf persoonlijk dat het allemachtig volhouden remmet. De wienbelast die de overkant wel uit. Ja. En dan zult daar als fietje de hoop op zegen met Klavertje in het zeil eromheen komen. En daarachter Lietje en de Wasser. Skipper Gele Pasma. En volgens mij zag ik dat Friesland, heeft hij er een protestvlaag in? Ja, en we zien inderdaad op het scherm dat Friesland een protest had.
En ze mij benaaid zien waar het is. Dan hebben we juist heel even een protest gehad in Lietse Baan. Wat een situatie bij de ton. Ze kregen te weinig ruimte. Ze hebben de touw weer uithalen. Het zijn mij benaaid dat ze hem deze keer steen laten. Nou, dan zul dat is een lang vadervies rakje, helemaal van het stroomdel. En de voorsten die ben ik nog net bij de gate, ja. Maar het is even de vraag waar ze heen gaan. Ze hebben zeilen wat over verschillende boegen erbovenin. Maar mijn gok is dat ze de kant van het stroom op ziekje. Maar ja, daar ga ik naar door. Nee. Ja, dus je nou dat het veel ongelooflijk vierduidelijke luidt. Ja, er zit grote gaten tussenin. Ja. En we zien hier op het scherm, in het richtje links, zien we dat het iets wat leer als 16e om een tonnen komt. En, ja. Ja, de vriendschap hier. Nog steeds voorop. Ja, maar wel. Wordt wel oud Dutsen. Ja, zeker. De luchtgediende smelten komt die dekse ouw. En Diana had ik, liep het ik wel vrije wind te hebben. en ze sturen misschien al een beetje boven de gate, hè, zo van nou. Dus dat wordt het wel lastiger van. Dus ik ben heel benieuwd wat ze. Ja, natuurlijk sturen ze iets omhoog om wat te verdedigen op de skippen die het achter hun liggen. Maar ja, kun je het zeil om bak moet houden en de rug de tonnen nemen af met z'n gijpen. Nog een keer gijpen af de horen ton. Dit wordt wel lastig. En het Gautam scootje zit er ook nog bij 4 boppen. En die is al gijpt? Ja, of 4 onder in dit geval nou dus dan. Maar die zit in ieder geval, die stuurt net meer recht op de gate hoor. Dat kunnen we wel stellen. Maar die kunnen wel iets omhoog sturen en die kunnen daar wat tussen vrotten misschien. Ik ben heel benieuwd hoe het komt straks bij de gate. Zou we dat krek ik zeggen, de eerste 6, daar zitten er nog 4 en het lietse famke erbij, eigenlijk 4 heel dicht bij elkaar. Maar het mooie van die gate is natuurlijk dat dat vaak ik wel wat red, dus dan bloeien de skippen ik dicht bij elkaar, ook in het kruisstraat. Dat ze net hier voor naar betonnen beginnen, zodat er dan wat een afstand komt tussen die skippen, maar het moet heel dicht bij elkaar op deze manier. Eruit. Ja, loot maar er op tijd uit, hè? Net te let, net te betiet. Nee. Is het maar, hoe zoals doe dat, Sieber en Gassen? Nou, in ieder geval net te let. Want dan wordt het ingrid bende op dat voordek, maar onder de helling van die tonnen. En, maar dat was ik net te betiert, want ja, je wil die snelheid ik nog hebben, die voorwaartse druk. En dan moesten die derde skipper ik mij af binnen vakken is en staat traint dat ze dat nog aan de hand hoeven. Nee, in principe jou ik altijd om wanneer de lood te druk gaat. Oké. Nou, dat is ook heel verstandig. Dan kun je daar die keuzes ook op baseren natuurlijk. Ja, de vriendschap die gaat nou om die stuurbotonnen heen. Rondom volgens mij wel aardig duin. Ik ben benieuwd hoe dat gaat. Ja, dan zitten ze er vaak wel wat leger bij uitkomen, omdat ze er heel krap nog bij deel sturen. En misschien kan Diana Visser daarvan profiteren. Ja, er ontstaat een gat en ik denk dat Diana Visser daar wel indoeken kan. Een liet pelotonsje wat er achterom komt, maar toch wel heel verrassend de opstekker. Is dat gat, het is een ongelooflijk groot gat. Ja, wat Sander meter oerlid. Ja. En daarachter de luchtgediende, die stuurt hem er echt weer boven. Ja. Maar goed, daar profiteren de oren weer van. Abbegeer en het Lietse Famke die kiezen voor de orenton. Ja.
Ja, dan zullen we straks achter het goud, maar scootje wij toch een groot gat ontstaan werd de Lutgerdine. Ik werd in doet. Die stuurt hem in ieder geval heuger bij de wien op dat hij toch wel wat controle had in het komende cruiserak. Ja, klopt. Nou, hier zullen we er nooit van maakt. Die rond nou de spreader. Ja, die gaat nog verder weer loert erin. Nee, een Bouke van der Vaart. Die kiet ik onder wien. Maar de Lietse band zit er ik nog steeds bij. Ja, zeker. Die had ik mooi. Die had nog wel gelegenheid om die tonnen mooi te ronden. Hè? Ja, dus die neemt de rond. Die kan ik goed te pakken nou. Dus dat is helemaal prima. En de Lietse Famke, de orenlemster, die krijgt de orenton. Dus die simmerkost straks misschien wat zin komen in het cruiserek. Ja, ben ik heel benieuwd hoe dat haast nu pakt. Nou, en de favoriet, wat mij betreft de winnaar van Juster, die zullen we nog lang niet in beeld. Maar we hebben wel even een gesprekje met hem gehad en daar kunnen we nou misschien wel even naar zien. Ik ben Siert Boerstra. En op welk scootje zielst u? Op de Zwanenblom. Ja, en dat is natuurlijk dit hier voor het eerst op de Zwanenblom als skipper. Waar moeten wij daarvan kennen? Nou, ik had vorig jaar al won meidien. Alleen dan op de doeken van Martena. Zie ik onder Riemer de Graaf, die weer toen skipper. En toen had ik al wel een soort ont Helmout zitten. Maar die bemanning hebben we van het winter de kans gekregen om nou op de Zwanenblom te gaan. Hartstikke mooi. En hoe heeft hij dan dit hier voorbereiden? Heel wat trainen. Dat doen we eigenlijk maar de doeken hier. Want ik wilde we hier best wel een heel gemotiveerd team. En die zeiden hier dat we mij die al van, nou we willen echt mij snel trainen om mij te doen. Toen hadden we al hier gewoon traint. Nou, toen komen we het hier erop weer van doel om echt mij te doen. Dus dat we echt, dat we toch, nou, dit wordt hem. En nou toch een oude winter van ja, we moeten nou toch eens jaren van dat liefste scootje wat wij hebben. Ja, dat willen we toch meer mee. Zo'n gemotiveerd team dat wij hebben, dan was het zeker meer. Dus nou ben we heel blij dat we zo'n kans krijgen. Nee. Ja, hartstikke mooi. Want de Zwanenblom wie natuurlijk vorig jaar kampioen. Dat skip natuurlijk verwachtingen. Hoe ging je met deze druk om? Ja, voor ons is een nice skip. Alles maar weer nij leren. Wij zijn vooral heel blij dat we Farin mee kunnen komen. Dat hebben we nou in de voorseizoen wedstrijd ook al zien. Dus wij hebben goede hoop om leuk met snel Farin te zielen. Dat lijkt u echt machtig om zaten mee te komen. Ja, hartstikke goed om te jaren. En is Jelle, de vorige skipper, dan ik nog volle bij hem onboord wist in het vaarseizoen? Nou, we hebben best wel heel soort zelf uitvoeren. Hij had wel zijn van, nou, dit zijn de instellingen die ik hier ontskip. Maar hij zei ook van, ja, je moet er zelf weer verder van werk eigenlijk eindigen binnen. Dus van hem om u te zien hoe dat mij dit skip werkt. Ja, precies. En wie denkt zo dat dan de kampioen wordt van de A-klasse dit jaar? Oeh, ja, dat is wel spannend. Waar ik nog geen uitslag moeten ja. Dwaast wel uitspraak het wel naar de Lietse dan? Hopen hebben we meestal altijd, maar dat hebben we eigenlijk laatst doen in de wedstrijd al van. Het kan alle kanten op. De top van de Lietse A-leid staat dicht bij elkaar. Ja, de ene daar, de ene door, daar de oren. Het wacht echt net te zeggen. Het wordt nog spannend dus. Ja, heel spannend. Nou, wij wensen die in ieder geval heel veel succes dit hier met Scootsie Sion. Dankjewel. Nou, Siert Boerstra, de nieuwe skipper van de Zwanenblom. Wij willen meer. En wij willen Jorik wel graag wat meer van ze zien. Want, ja, dat zou wel heel mooi wezen. Ja, juist de winnaar. Maar Joert nog even net erbij. Nu zullen we de Friesland om het tonnen gaan. En krijg Siert de Zwanenblom daarachter. En dan zullen we zien hoe dat ze er nou zitten. De
Friesland nog achter de 2 famkes van Pieter Jansma. Jij bent de koprenners. En dan is het juist al dat de vriendschap wel vrijkomen is van ja, inderdaad. Jana Visser. En die kent dan ook nog heel mooi voor de Lutger in de Smeltenkopdel. Nou, dat is hartstikke mooi voor hem, want dat is, dan houden ze de koppositie. En de rest zal daar toch op wachten moeten om te draaien. In ieder geval om te zorgen dat ze net in de smarge win komen. Dus het is net meer helemaal vrije keuze om te draaien voor de Lutger in de Smeltenkop op dat moment. Hier zien we de Zwanneblom, die had de oren tonnen gekozen. Vlak achter de Lietje en de Waster. Hier de hoop op zegen met Klavert in het zeil erachterom. Ja, de vriendschap heb ik aardig de gonger in, zat Sjen. Ja, die doet het hartstikke mooi op deze manier. En we hier nog het idee dat er misschien bij het strooien een beetje meer wien steen zoer. Dan kunnen we dat straks bij de bobbetonnen zien uit we daar nog gelijk in heen. Want er zijn natuurlijk een aantal skippen die binnen de oren kant uitgaan. Lietse Famke en de Nijendij. Die komen straks op bakboord richting de tonnen. En dit Lietse Clubke op stuurboord. Dan is het bakboord ronde, dus ze hoeven de tonnen net om te halen in hun stuurboordslag. Maar ze moeten natuurlijk wel rekening houden met elkaar. Mooi om te zien dat het veld toch helemaal zich verspreidt door de volle breedte. Er wordt volop gekozen. Dus zag ik wel eens dat de wien hem zo wat del zet, dat het toch in je ton wat gunstiger is dan de oor. Ja, dus nou lijkt het Westercommissie de gate er aardig goed inlijn. Dit vind ik een hele mooie conclusie. Ja. Maar de vriendschap die rent, de snelheid zit erachter. Ja, die rent een stuk harder als de... Die rent een stuk harder dan die... dan hebben ze wel ongeveer dezelfde snelheid als de Nijendij, die ik aan de andere kant zit. Dus ja. Zodat dan misschien wat minder verschil in wie sterkte was dan dat ik krijg tocht. Nou, de vriendschap blijft wel goed op kop. Daar kennen we wel haast wel van uit, maar het is wel... dan komen die bakboordskippen dan het precies, het is straks wel interessant om te zien hoe hij dan bij de nummers 2 en 3 uitkomt. Bij het Goud, de Scootje en de Lutger in de Smeltenkop. Dat wordt nog wel even spannend. Mooi litwaarvakje ervoor, succes. Ja. Mooi piepste scootje. Ja. En dan zal de vriendschap die zal mooi trots dat ze krijgt een beetje boven het Lietse Famke binnen en dan... Ja, dan ben ik heel benieuwd dat het Lietse Famke de tonnen daar aan zijn helft. Ja, dat is ook wel eens werkelijk dat hij er wat onderuit zakken in nog een slag maatje maakt. Dan gaan ze wel 2 kwart uur staan achter elkaar. Dat kost toch een hele hoop snelheid. Het is natuurlijk ook hartstikke moeilijk om de 4 in de maar de tonnen dwars te peilen. Om het in één keer om te zien. Maar ja goed, net de volle ziel, 2 uur staan. Ja, is het maar. Maar het lijkt of het Lietse Famke daar een stuk rommer krijgt. Ja. Dat is natuurlijk wel interessant, want dan komen ze straks wel heel dicht bij de Lutger in de Smeltenkop uit. Ja, de vriendschap zet er doorheen. Ja, dat betekent dat er wel een hele dikke winddraaiing in zit op dit moment. Nou, daar heeft de vriendschap net vol met de kruin. Die draait vrij dicht bij de ton, dus die kent heel zeker onzielen.
en dan ligt het er toch op dat die Lietse Famke dat die toch wel die tonnen gaat halen. Ja, trouwens, ik zeg het verkeerd. Het Lietse Famke is natuurlijk bovenin hoe start kan. Het is hier het allereerste scootje wat er ook komt, nevens mij. Maar die had hem in één keer een stuk rommer. En wat doet er Lutgerina? Als die hier valt oud, die keert erachter del. Dus dan het Abergeet heel goed hier. Ramiro, ik weet wat je wil. Ja, en de Lietse band die loopt naar boven Diana Visser, maar het goud om een scootje. Ja, dat is de brandweer. Ja, die gaat hartstikke goed. En is nou wachten, ze moest aan met die ton weer komen. Maar goed, de Lietse Famke is daar even baas nou. Die kan bepalen wanneer dat het goud om een scootje start kan. Die heeft er een hele goede slag maken. En Abergeest scootje, die ziet hier even naar een tweede plak. Ja, heel netjes die van Henk Frankena. Ja, de vorige Bob Tonse ronding lijn ze nog aan het 5e plak. Dus je bent hartstikke mooi naar voren ziet. Ja, en daarachter de Lutgerina. Ja, tweede plakje. Heel keurig. Maar ja, een plakje inleveren. Ja. En de Lietsbeen is ik wat opschoot. Ja, tweede met Tom. Ja, vierde toch? Vierde, sorry. Hartstikke leuk, ik heb er even niet gemist. Ik weet de vriendschappen waar viert, die Sanna in voort. Ja, die reed Sanna in vooruit, ja. Nou, dan zit er een Rits Gotje en dan zal daar achter straks het Lietse Famke betonnen gaan. Die had hem nou wel wat oerzield. Die had even een tussenklap maken daar Jalwij de Maar. Die zegt al onkomt dat ze de tonnen net onder in de koen. Zo'n haast wel wat legers sturen kunnen nou. En daar komt de broekophouder. De eerste Madders Wiebe van der Wal. En nou, die zullen hem straks ook mooi voor de avontuur draaien kunnen. Die komt in de vierde aan. Het zeil op bakboord, maar dat is geen enkele bedreiging. Er zit een heel groot gat nog tussen. De avontuur van Joost Terpstra, die zeggen we krijgen al een beetje de vakwoordklapper in. Die maakt wel bezieke hechten te halen, want dan wordt het nog krap bij de ton. Maar zeker dat er een gong in bloed, dan is het wel clear. Ja, dan kerst hem altijd nog op, heel mooi op shitter. Precies, want die skippen wegen al je tussen de 15 en de 20 ton ongeveer, roeg wij. Dus ja, zo'n stuk massa, dat zet wel even terug. Dat blijft net zomaar stil. Nou, we zeggen dat Wiebe van der Walder toch makkelijk verdeelt hoe de broekophouder. Maar ja, even een oestag. Dat kost ik een soort tijd. Dat kost een hele soort tijd. Maar als ik geval dat zie je nog super haast naast me kon lezen. Dat we eigenlijk wel sterk kennen dat de avontuur jeder, maar misschien wel voordeliger om een ton gaat op dit moment. Ja, het lijkt er inderdaad op dat Joost Terpstra eronder tros zit.
Ja, volle met gong. En de broekafhaalder moet helemaal die snelheid weer opbouwen. Nou, en daar zien we pas rechts in beeld de Zwanenblom. Die nog net bij de ton is. Er zijn nog een aantal skippen van Hundel. Waaronder de Nijendij. En misschien kunnen ze nog van de 2 famkes draaien, maar dat wordt ook nog krap, denk ik. Prachtig skip, prachtig gerestaureerd, de Zwanenblom. Toch Jelle Talsman. Nog Jelle Talsman, Ontel Jenneling. En mooi, Jelle krijgt zie dat ik zeggen dat Jelle zijn dat je mag het nog maar verder zelf uitvinden. En dat is natuurlijk helemaal terecht. En dat is ook het mooie van het Sion. Ja, absoluut. We zetten de draai nou in. De draai van de 2 famkes inderdaad nog. Dat de 2 famkes, dat... Nou, dat gaat hartstikke goed. Ja, dat gaat prima. Mooi vlotte draai, vak nog ja, een heel pak. mooi. En ze gaan ook weer op gong komen, zodat bij dat skip bijbloest wat er achterover komt. Dus in ieder geval nog wat vrije wienhorst. En dan gaat Jelte Hoen volgens mij. ja, die winnen heel even 14, haast gelijk. Het is helemaal net 2 famkes. Het is Jelte Hoen. De dobbelstintjes. Het zeil. Die hebben wat achteruit zielt. Die gaan krijgt nog wel zo'n dan met ton. Volgens mij. En die hebben het inleveren matten. Die hebben het plakjes vallen inderdaad. Die draaien nou eens alt om een ton. En, ja, en daar zien we de 2 famkes uit Drachten. Pieter Jansma. Die draait het skip geroutineerd om de ton. En die zullen we ook daar in dat gat dokken wat hij al de 100 lessen litten had, zodat hij gewoon de tuur te boppen gijpt en ja, die is er toch ik wel voorbij willen. Ja. Dan komt de Friesland door. Protestvlagje er nog in zat te zien. Zullen we de man en vrouw je verrotten om de loer erin te krijgen. Ik de stok erin om het zelfs zo breed mogelijk te krijgen. Ja, en dan moet eigenlijk de hals en de nokker ik nemen nou. Ja, ik nog, ja. Zo hou je de zielmaker wel om werk. Ja, en het beding die kun je trainen. Hè? Ja. Daar hoef je echt niet met meer skippen te trainen of zo. Dat is gewoon, dat kun je zelf trainen. Eigen boordhandeling. Ja, op wijze Janne, wanneer dat ik me wil, weet ik veel. Nou, de Friesland heeft de vak ook al mooi te loeverd. De vakkenloot erin. De grutzel wordt nog even trimd, wat krijg zeiden ze. De nok, de piek, er een beetje ouw. En nog even een lichtstosje zakje. Ja, dat doet het even. Het wordt het even, ja. Ik denk dat de Liereman even druk is met woorden dingen. Ja, dat zou kunnen. Ja. Toch bloeien die clubjes van Skip en toch wat in plukjes bij elkaar. Dus dat maakt het ook wel heel interessant. We moeten natuurlijk de focus houden om die boeirondingen zo gunstig mogelijk te doen. Niet aan de walste hier.
is zuiver hartstikke lik met de hoop op zegen. Het klaverke om de ton gaan. Het klaverke gijpt en zet de vakker in het liedje. En wat kiest voor de oorkant. Die had de vak aan de oorkant, dus die zullen nog bij elkaar wijzielen. Het soort leren kan die daarvan van profiteren. De tussen trossielen, ja, misschien niet net de beste. Ze hebben wel vrije wien. Maar... Ze hebben ook nog vrije wien, inderdaad. Ja. Dus juist dat liedje in de was dan ook al gijpt. Ja, misschien gaan ze toch even een misrekening maken, maar die moet nog een manoeuvre met de vakmeidje nou. Hè. Dus ja, dat was alle tijd. En dan kan het iets leren weer van profiteren. Ja, maar die had het spel al steen. Dan hebben we nog 2 schepen die beneden in zijn ton ronden matten. De welvaart en de noord van maakt. En dan zit het hele veld weer in het cruiserek. Ja. Trouwens, de vriendschap die is al beneden. Die gaat nou het cruiserek in. Ik zei het verkeerd. En die kiest nog voor de oren ton. Ja. Dat zal een... Die ging in zee in. Die ging in de zee in, ja. Ik ben benieuwd hoe dat dit pakt. En waarom had ze nou in één keer de andere kant kiezen. Misschien in de wind een beetje draait. Dat zou natuurlijk kennen. Ja, volgens mij pakt het direct voor Henk Frankrijk net verkeerd uit, toch? Nee, inderdaad. Klopt, ja. En dan zo sageren wij de wedstrijd misschien toch wat de verdediging ingaan. Ja, wat zeker onvallen als je het eerste leest. Dat had natuurlijk helemaal geen zin. En dan gaat volgens mij Diana Visser met Gouden met scootje. Je gaat voort naar die tonronding al Hoestag. Ja, dat vind ik wel een interessante keuze. Want dan komt er wel een heel soort skippen. Ja. Dus, die is onder die skippen die voor de wien varen. Ja, en die dekken die touw wat ouder en dan krijg ik weer vuile wien van. Ja, in ieder geval 2 skippen hier. Ze het wordt natuurlijk, omdat ze bakbord loopt. Ja, dat wel. Maar goed, de rest eigenlijk helemaal net zoveel. Dan zul je de avonturen van Joost Terpers wel links en de broekophaler. Ja. En die beiden zullen die dekken goud hem af. Of ze gaat de krek tussendoor, dat ken ik nog trouwens. Ja, zal ik het wat in. Ja. Ik ben benieuwd wat het liedje van hem gaat. Dat ik dan Woltros zet. Zo, we snappen de keuze van Diana misschien ik wel. Omdat achter de rest onzielen in de smarge wien, dan helpt ze nooit in. Maar ja, dan maken ze dus wel een extra klap voort naar die tonnen. Dan zult je zien hoe het uitpakt. En bovenin, daar is de vriendschap is hoe sterk aan. Die zal best wel snel, ik wil weer hoe sterk aan. Dus dan zou de wien toch wel wat draait wezen waarschijnlijk. De wien zou ik wat rom, je gaan wij de dij en dan is deze keuze is wel begrijpelijk. En dan had je 3 kwartier zielt. Kwartier voor in de start, we altijd met de Lietse A-klasse. En heel vaak dan is het tussen de 5 kwartier, 6 kwartier zielen. Dan is het ook klaar. Dus ik ben benieuwd dat we hier nou nog een keer een rondje krijgen. Ik hoop van wel. Ja, en het wordt mooi wijs dat de wien nog even bloed steen, zodat hij nou stiert. Ja, ik van de volgende klasse natuurlijk. Hè, de A-klasse, die won natuurlijk ook wien. Ja, en dat hij net de volle draait, want dat is natuurlijk voor de wedstrijdcommissie ook wel lastig. Omdat het scheelt. Safaruut al uit. Kan ze net met alle tonnen begint te slepen. Nee, daarom. Dus als ze met het gebruikmaatje van de blauwe tonnen. Klopt, ja. Want kist het nog eens even uitlezen. Zie je de gasten, die blauwe ton? Hoe werkt dat ook alweer? Nou ja, de blauwe ton, daar maakt de wedstrijdcommissie gebruik van maatje. Als de wien draait,
Dan moeten ze die ergens Bob inbewijzen van Del is ze. En dan hebben ze meer tijd om die ton te verslepen. En dat is dan de vervanging van het... De Bobbewijzen. Ja, dus een soort vervangende ton die het op een beter plak leidt, zodat er weer een fatsoenlijke rugzak in leidt. Nou, voorlopig hebben we die net in beeld. En het wordt dat ik ongeveer aan de skipper dat er altijd een blauwe ton in komt, want dan moeten we dat wel even goed weten. Ja, het goed is dat er dan een boordje bij de onderwijze tonnen, mooi een fluitje. En een Nijdijk ik voor de bakbetonnen. Ja, die is no favoriet, de bakbeton. Ja. Ja, wist goud om hier nog steeds dicht bij het strand als hield. Volgens mij de broekophouder en de lucht in de smeltkop ben ik diezelfde kant op gaan. Dus het is wel mooi om te zien hoe dat straks uitkomt. Ja, en het lieke krijgt wel dat goud en scootje, die krijgt wat heger koel als de vriendschap. Ja. Dat zou het snel passeren. Nou, hier draai je skip op een richtje richting op beneden is ton. De welvaart. Ja, de welvaart lijkt ik wat achterom hier naar Leicester volgens mij, dus dat je zult daar net tevreden mee wezen. Nee, dat denk ik niet. Die headskip ik helemaal straalt van de winter. Loopt er weer mooi bij. Ja, dus die hebben een soort die in de... Ja, die gaan net stilzitten. Nee, en dan dit plakt net wat je wil vanzelf. Nee. Ja goed, het is wedstrijdzin, maar een goed skip alleen nog kom je er net. Het is natuurlijk een heel complexe sport. Ja, dat denk ik van heel soort factoren nou. En hoe bereid je die voor op zijn wedstrijd als je hoort? Nou ja, we beginnen natuurlijk altijd eerst even een bochtje zielen en dan zorg je dat de skip goed in de trim loopt en dan geven we gewoon de wedstrijd in. Ja, dus de herst dan wel een beetje een verste ritme. Ja, hoe goed een beetje onhouden. Elke dag werd het naar. Inderdaad. Nou, we gaan hier naar natuurlijk, we zijn nog druk op Staren aan het zien. Nou, we zien wel even stiekem naar Heeg. Daar haast toch wat meer in de diep gaan. Ja. Vergt het dan ook nog weer speciale aanpassingen? Ja, bij u wel. We zouden de schudden weer even een beetje voorstellen moeten. En dat is vanwege de diepgang bedoeld? Ja. En nou ja, we zullen... ik ben lang blij dat we een beetje minder wegen hebben. Want daar doen wij wat minder goed op. Ja, precies. Nou, en hier is het valt geluk dat het net stwarm was weer. Nee, zeker niet. Dan was het helemaal voor het zetten. Ja, maar dat behegen we maar het wordt raak in wil daar goal van komen. Ja. En Sander Meter, maar de vriendschap die draait nou. Ja, nu zullen we datzelfde clubje weer wat krijg ik zeggen. De politie en de Walster. Die iets zult leren. Die iets zult leren inderdaad. En het klavertje. Nou, het allereerste scootje, die had je toch wel mooi gonkje erin. Mooi een beetje wien.
Ja, dat gaat in zijn rijden. Nee, dat ziet er prima uit. Het in ieder geval meer gang als de vriendschap. Ja, precies. Zie je dat wel? Ja. Maar de vriendschap laat aan zijn bakboord. Ja, dan is het Lietse band. Die direct heel mooi tussen Troskarren. Die laat je gewoon nog even dat betreden plakje. Ja, dat is hartstikke netjes van heel goed vers te houden. Ja. Ik mooi patiënt dat het er nou uitkomt, maar dat skip. Hè. Ze hadden natuurlijk een heel soort drieën. Ja. Vroeger de Hinde, het hielpen. Van de familie Amsterdam, toch? Van de familie Amsterdam, ja. Ja, ze hebben ik wel eens Harry Amsterdam Meijhaan. Oké. Ja, ik wilde net te speculeren nou, maar het haast dat er wel mij is. Maar ja, misschien beledig ik daar niet bij, maar wij gaan dat nog net constateren, kind. Maar waar weet je over dat straks nog? Hoe dan ik, zullen eens op een fantastische tredde plak met de zeilende bak wordt hier een gouden mostuur. Dus, en als je dat vriendschap die draait nou, maar ik denk dat Abigail die draait hem eronder. Ja. Ja, dat denk ik. Ja, zit ik in al. Ja. En dan lijkt het erop dat Henk Franken hier de koppositie aan zich doorpakken. De Lietse band die draait er ik. Ja. Ja. Dit is heel goed op ziek naar wrijving. Dat valt wel heel wat op, hoe ze dat doen. Heel knap. Heel knap shield van Henk Franken hier. Ja. Ja, dan hebben we een stuivertje wisselen hier bovenin. Henk Franken op het eerste plakje en de vriendschap zal straks een tweede met omgaan. Ja. Had ik nog wel naar de godstation te slaan, zo te zien. Nou ja, vorig jaar had hij gewonnen, heb Staren. Dus misschien doet het dan wel een keer. Zo is het maar. Ja. Ja, inderdaad al een behoorlijk kotslijn. Ja, krijgt wat kwart te draaien. Ja. En het Lietse band die heeft ook heel mooie stag. Die oefent nog maximale controle uit op het Gautum scootje. Want zo'n Gautum die kende wel onderdraaien, maar die bloed in de smarige wind zetten. Dat verwacht ik dat ze dat net dwaan zullen. Ja, dat is net wezenlijk. Nee, en daarmee mat ze dus eigenlijk de 4 zielen. En dat is die controle die de Lietse band al uitoefenen kan. Nou, ze draaien er wel vlak achter, dus ik kom aan het hele tijd naar de ton vanzelf. En daarachter op een vijfde plakje, zelfs vijfde maton in de luchtgediende smeltenkop. Wilste bovenin, vlak boven, zoals het Lietse Famke omkomt. De Lemsters, Herke Bosma als skipper. Ja, die had ik een mooi konkje. Dus die zal bezieken daar naar aansluiting te vinden. Want het zal nog even tijd kosten voordat het voordat de luchtgediende smeltenkop werp gong is naar deze hoestag. Ja, en die had weer dezelfde slag als de krekkozen voor mij. Ja, inderdaad. Er zit een hele tijd aan deze kant van de maan. Ja, daar had Sander Meter de Oreton gekozen en dat had hem dus net vol afsmieten. Het had hem, nee, zeker niet. Het had hem een plakje achteruit zetten. Ja, werd er nou geipt of? Ja, ze gaan nou bijna naar de orenkant uit inderdaad. Het Lietse Famke zit dan nog wel heel aan achter de luchtgediende smeltenkop. Hè? Dus dat is vormt het voorlopig nog even geen bedreiging. Ja, en die hele tonic hartstikke mooi. Ja, hij is wel vol op gang, maar die zit nog wel echt een behoorlijk eind achter de luchtgediende. Dus
Lutgerdine kan mooi aanvallend zien bloeien. En beziek je het koud maar goed, het zo moeilijk mogelijk te meidje. Er komt er ook in beeld naar je daar, jongen. Het zeilo stuurboord, dus zal deze skip een varing verliezen matten. Ja, want die leest ook bakboord voor de wien. Ja. Ja, en deze twee gaan het hoor hier een beetje. Ja, aan de kant van het veld op. Ja, Abigail stuurboord die zoekt wat naar de linkerton waarschijnlijk. En de vriendschap gaat ook gijpen trouwens. Dus misschien wilde ik wel die kant uit. Die zou er ook wel een beetje oudersen worden, die kunt het wel. Ja, die moet ik net te vallen onder die gradatuur gekroppen. Ja, en Abigail krijgt een wat meer vrije wien daar. Ja. De broekopholder hier onderin, die hier vrije ruimte. Toch nog wel heel uit tros hield. Misschien wel het Jadro Stag kent. Maar goed, de beste stuurlijst zit natuurlijk in de container. Absoluut. Daar hier nog wel 1 of 2 scootjes tussen kent. Ja, die hebben die de glogger net. Maar meters maken daar. Nee, ze nemen de ruimte. En daar komt de nieuwe Dion. Hun nieuwe grutzeilder hier, Harm van der Weijden van de Monnegoer. Misschien moet ze nog een beetje wennen. Moet nieuwe zeil, ik weet het net, maar we gaan ze wel eens meer van iets, jongen. Juist er wat pech dat ze betonnen zitten. Ja, dat is wel heel spietig. Ja, en dat kost ik een heel soort, dat weer wat aan het begin van de wedstrijd. En dat heeft een heel soort plakken kosten voor het dadelijks. Want het ziet toen nog heel dicht bij elkaar. Dat had ze zeker zo'n plakken kosten, dat ze even niet te hollen, maar dat weer een dure ton op dat moment even. Hier nog Echo Stag. Het de tonnen volgens mij ik wel aardig. Ja, misschien vertekent het wel, ja, maar Ja, dat dat vind ik kent inderdaad ik wel. Want ja, zoals dat de avontuur er rondkomt, die kennen gewoon onzielig. Ja. En die zit toch een stuk leger. Ja, dat je zat tegen bij de tonnen binnen, dan is het volle makkelijker om die tonnen te peilen. Het skip zet nog een beetje trots het gewicht, dus dan is het er haast mooi om heen te teren. Maar nou, ze kiezen daar hier dus even net voor. Dus je wilt de avontuur een beetje de vakklapper in. Dus misschien is het wel wat krap dat ik daar wat enthousiast in. Misschien zij zelf ook wel, maar nou ja, het skip had nog gong, een beetje opzetten. En door de massa van het skip, dan is het opredden. Ja. De dog iedereen even nou. Dus ik ook bevorderlijk voor het Nijgerutseltje. Nou, zeker, ja. Je mag het net voor het stekken scoren. Leuk. Heel veel spanning in het... Ja, dat zijn de excentrieken. De excentrieken, ja, ze zijn sowieso heel excentriek, die beste mensen, maar... Oh ja, dat is heel wel. Nou ja, de excentrieken, dat zijn 2 bouten aan de voorkant en aan de achterkant van de gaffel. En nou ja, die kist omdraaien en het zorgt ervoor dat het boppeliek onder de gaffel, of bij de gaffel, dat op spanning komt. Ja, excentrische bouten, hè, Benne? Ja, dus excentrische bouten. Die ben net terug, maar als er dan draait, dan kantelen ze wat en dan komt de spanning op het bovenliek, inderdaad. En dan komt de Zwannenblom aan. Hoe stuurboord. Ja, en daarboven zitten dan nog de 2 famkes. En verder op de Friesland, maar goed, daar hebben ze helemaal geen les van. Die kan ik mooi de draai inzetten. Ja. Toen maar ze hoe stag. Hup. Dan ben ik juicht. Al je fans. Al mijn fans, ja. Bij de fans van Jimte Koopmans. Ja, op de variatie. De Grutte K in het zeil. Die zijn we straks in acties hier, maar ons support zal het net ontbreken van een beetje, denk ik. Nee, dat denk ik niet.
Nou, de 2 famkes die gaat van de opstekkerdel en dat is ook wel een duidelijke situatie. We zitten vanmorgen Jelte Hoen nog wat op te rijden, maar dit is natuurlijk helemaal prima. Dit is, ze hebben ik oud spul en dat is toch wel zeker maar weinig wien. Dat zijn vak die toch heel wat uitzield is. Ja, dat is dan op deze manier dat net meer het allervlugste skip. Dus ze winnen er heel mooi bij de start. Maar ze had toch een behoorlijke plakking geleverd matten. Nou, we zullen het jongen even jaren, maar ik denk dat ze in ieder geval over de start en het eerste deel van de wedstrijd echt net ontevreden hoeven te wezen. Nee, dat denk ik niet. Ze kwamen er mooi die start bij. En voorbij komen ze zondag maar boven in tonnen. Dus, ja, dat klopt. Dat weer goed. Ja, dat is heel keurig. Ja, dan moet ik even nou mooi. Ja. Ja, wat mooi start is leuk, maar een mooi finishje, dat hebben we nog wel hoor. Dat is nou mooi. De Friesland die had de ton al lang net en die nam het nodig draaien. Dat is natuurlijk heel tactisch Sjoen. Dus dat ze in ieder geval controle te oefenen in politie en de Walster. Ja, die draait hem naar boven. Ja, en terecht. Dus in ieder geval dat plakje houden. En een gongzielen, een gong houden en dan ben ze toch baselitie en de Walster in ieder geval wat deze tonronding onbelangrijk. Zullen daar een man van op een opstekker zetten, die zullen de tonnen peilen. Maar goed, dat zit ze achter op het schip. Ik wou net alleen de voorkant van het schip met dan mijn ton, maar het hele schip, hè? De achterkant ik natuurlijk. Ja. En, wat slagje, dus even het gong opbouwen. Liet je nou altijd op staag? Ja, die gaat inderdaad op stag. En dan... en die light je nou bakboord. Ja, en zodra die vol valt, dan is het klein natuurlijk. Dus ik zoek, als ik de Friesland wie zoek mij in, nou dat doen ze dus. Ja. Ja, die draait erboven, die giet verdel. Ja, dit in de Walster is natuurlijk iets eerder op gong. Dus, maar er is een mooi dichtbij elkaar. Ik ben je lekker aan het duelleren dan mijn ton. Dan zal Lietje in de Walster misschien wel wat les krijgen van de uitschietende wie van de Friesland. Volgens mij Erik was koten en dan loopt de finish erin. Dat zo betekent inderdaad dat de finish erin leidt. En dat zal weer. De blauwe vlag op de dreg. Dan maak je wat rondje nog even houden en dan zien we hier straks de volgende keer dat we hier bovenin binnen zien we finish, neem ik aan. Dus zo start dat die Litie en de Walster dat hij dus wat meer of wat jeder gong opbouwt en hoe stag van de Friesland had wat langer door. Ja, en het krijg het zelfs een mooie Joost Terpstra krijgt. Die zit er onder de Walster. Ja, inderdaad. Een kopie van die situatie. Daar is helemaal gelijk hoor. En de Friesland werd het heugen zwittering. Ik denk nog echt dat dat remt. Ik zoek het net wel. Nee, ik zou die meesten jong misschien nog wel even. Dan zeg ik het even zien ze zezen. Ja. Heel roem om mijn tonnen heen, maar dat kan natuurlijk reden hebben dat ze... Ze wilden misschien achterbij precies. vallen. Ja. Ja, dat doen ze dan niks. Ze gijpen voor het Alex. Ja, ze gijpen dan wel jeder, dan haast wel jeder als Litie en de Walster het spel op gong. Dus in die zin is het misschien nog wel even een omdraaid de situatie. Met de looter erin. Heel keurig, vlatte looter erin. Dat was heel mooi, heel goed. Ja, en dan gijpt die Litie en de Walster een beetje in de leid van de Friesland. Daar zit de vak ik al, maar die beurt nog een beetje oud. Dus het werd een mooi strietje in de achtereind van het veld. Iets wat leren eromheen. Dan komt de welvaart on en dan we hebben nog hier en dat is de nooit volmaakt. Het wordt een eind achter je hoort. Nou, hier Abergeer. Die er heel mooi doorheen. Ja, mooi op kop. Het mooi godslijn. Ja.
Nou is het wel zo dat de vriendschap nog wel even een ongeval doet. Want die is nou wel weer richting Ja, het is wel. Dus dat is wel mooi om te zien hoe het straks komt. En zielt Abigail helemaal terug tot de leelijn? Of gaan ze jij er ook staan om de vriendschap nog te controleren? Dat is even de grote vraag. Want je kunt natuurlijk een heel aan elkaar. Je bent volledig de controle om elkaar kwijt. En dat is wat je wil, hè? Je tegenstander controleren. Ja, en de vriendschap liep het en een ambitie gaan je eruit te komen. Ja. Qua hechten. Ja, dus het is bovendien is het ik beslist nog net uit eten hier, hè? Nee, is je zeker net. En ze weten dat de finish erin leidt, want dat houden ze echt wel in de gaten. Het Koutum scootje die er bovenin hoe staan komt. Die is vrij snel de bak met slag in gang. Ze zullen de finish nog lang net omhelden. Onzielig kennen op dit moment. En de Lutgeriene Smeltekop daarachter. Die zult even een stukje terug. En de oren skippen die in diezelfde slag zetten. Die pin dan denk ik wat via de tros hield. Zo gek het liedje Famke zo weer heel mooi betrekkend trace. Die is ik naar de kant van het strand had hij opzacht. Ja, die kiest nou voor de orenroute. Ja, het liedje band die zult helemaal de mar op. Ja, de Abigail is ik al staan. Ja. De finish is straks bij de Bobbeton. Dan leidt Heks op de Bobbeton leidt het finishskip de Dreg. En daar zal de skipper straks afsketten worden. Dan zul je er nooit van maken. Die mat nog een extra rondje maatje. Omdat hij dus als nummer lijst leidt. Ja, en de show toch Abigail wel aardig dicht in de buurt komt van. Ja, en zijn broer Bouke die komt echt dicht in die komt er ook al, ja. Justerlijn de gebroeders van de vaart nog heel dicht bij elkaar op een bepaald moment in de wedstrijd. Maar nou zal de ene, dat zal net helemaal lukken, maar die lapt de haast de oren. Ja. Je wilt op een ronde zetten. Maar dat slaagt het ze net. Nee, ja, nee. De vriendschap is daar bij die wal ik al. Hoe sta ik in? Die komt er een schermbord aan. Ik denk dat het Abigail daar geen les meer van houdt. Dat denk ik niet. Mooi onbedreven naar de finish natuurlijk. Abigail kind er echt heel heug opzielen. Als de vriendschap daar toch wat deljam had, dus dan is die slag die het Abigail nog had toch volle gunstiger op dit moment. Zullen ze. Mooi vrij zielen, dus je kan het je kan dus helemaal zonder fouten staan naar de finish zielen. Je lest van. Maar dan gewoon iets skip.
De gong in het schip. Van geen één lest. Daarachter in de verte zullen de grote A-klassen zich al wat voorbereiden van hun wedstrijd. En die bloemen er mooi achter, zodat de skipper die het op dit moment de wedstrijd zullen totaal geen last van hebben. En dat is hartstikke mooi dat het in deze vereniging zou kennen. Hè? Dat je Ja, want we moeten net dwars zitten. Nee, absoluut. Wat iets jong. Ja. Nou, dan had straks de Abigail, die had 4 kwartier zield. En dat is natuurlijk hartstikke mooi. Dat is graag over het joggen. Een mooie lange wedstrijd. Dat alles nog hier leidt. Mooi vlaagje er nog even in hier. Nou, dat Lietse Ben. Ja, die komt misschien naast de vriendschap wat in. Nou, die zou misschien dan wel eens even naar het tweede plakje zullen kunnen. Die leidt krijgt wat heuger dan Abigail. Dus die komt een heel uit naar de finish. Ja, als ze hem net haal je, dan werd het allemaal spannend. Dan moeten ze allebei de start. Dus dat is nog even de vraag. Ja, Safia Fotsoek, ik net blind daar op de tonnen. Maar mijn gong in dat schip. En ik is in ieder geval altijd nog de boel controleren toch een klapje boven die concurrentenmeidje. Ja, en zeker naar die finish dan. Net blind daar op de tonnen. Dan gaat het steeds langzamer met het schip. Het liet ze bij me ziek daar ik wat heeft te pakken. Dus die... Ja, en de Jos dat Abigail die doet het net. Die houdt hem wat meer aan en die heeft aardig een soort dondingsschip. Ja, we kunnen het op dit moment net goed zien als ze de tonnen oren in kennen, maar ze horen in ieder geval komen. Dat is altijd een goede keuze. Ja, want je moet gewoon tussen de ton en het schip door. Je hoeft hem daarna net meer verder te zien. Dus een lieds klap kan er omheen klappen. Als de eerste best de eerste. Zo simpel is het. Dan zat de Sjen heel wat Abigail doen. Ja, oh ja, niks aan de hand. En dan zullen we onderin de vriendschap draait. Ja, die draait inderdaad. Dat is een hele optimistische draai. Nou. Sterk zield. Ja, keurig. Nou, nummer 1. Heel netjes. Abigail. Heel goed vorige hier, ik won. Dit hier weer. Die hebben we in de pocket. Zoek ze. Zei dat ik Henk Frank aan weer. Absoluut. En daarachter, daar werd het nog even spannend. Het ligt er net op de vriendschap. De vriendschap, de finish als je. Als de vriendschap, de finish als je in, dan worden ze tweede. Dat mist hem. Maar als ze draaien matten, dat is dan wel heel krap. En dat zou dat mooi zijn als die dat schip van Bouke van een vaak weer een tweede plakje pakt. De trein is ik fantastisch, maar het is nou net kleer tussen de tweede treinen. Nee. Ik denk dat de vriendschap er heel aan komt. Ja, die houdt de gong erin. En ik als steward een beetje beneden de tonnen dan nog eens hem dat laatste stukje eromheen wippen, opstekken door de ton en je bent finished. Je mag dan de ton net meer uit, je de mast vrij varen. Maar ik denk net dat het Lietsenberg nog een bedreiging vallen. Maar desalniettemin het tweede plakje Lietsenberg. Heel knap. Ja, ze mag nog finishen. Ik ren nog wel bot op de zaken vooruit, maar dat er heel goed is. Nou, zo, mooi gong erin. Scoort net meer snaar strak, dus dan lijkt het totaal weer oorzaam is. Dan zit er roem op aan.
tweede plakje. Wederom tweede plakje. Sander Meter uit Akkerum. Heel mooi. Met de vriendschap. Nou, hoppakee. Tweede. Mooi. De hele week tweede, je bent kampioen, hè? Ja, zeker. Simpel is het. Nou, daar. Lietsebaan. Fantastische klassering. Tweede plakje. Wat is dit mooi van dat skip. Wat sinds verleden hier nog maar in de vloot is. Helemaal opnieuw weer opbouwd. Heel goed. Bouke van der Vaart. Lemmer. Tredden. Nou, dan hebben we de eerste trein hier binnen. En dan gaan we nou naar Maaike toe. Ja. Wij zoeken toch nog even verder, want hier werd het toch wel even spannend. Goutemerscootje, die is kijk draait, die lijkt op bakboord. En dan gaan we daar de Lutger in de smelterkop. Die draait erboven. Die draait erboven. Maar ja, de Goutemer is al op gong en de Lutger die nou net. Ja. Dus dat scoort straks heel met iemand hoor. Ja, de Lutgerdiener kan wel goud hem uitdekken. Ja, en er is een zieljachtje, dat denk ik even mooi, dan gaat je nou ik hoe de finish. Ja, die zal van jongen de vierde prijs wel ophalen. Ja. Nee, zo'n Goutemerscootje, dat is toch geen bedreiging meer voor de Lutgerdiener. Dat gaan ze goed oppakt, dat is dan even zaak om goed kwart te draaien en die gong te houden. Ja, en stuur model op die laatste ton. Diana Vester zijn volle mogelijk smaar gewien. Dat is de opdracht die Bernd de Kneut nou had natuurlijk. Is het nog een omdraaien, lukt dat ook? Maar de hun nog aan. Nou, dit redden ze op. Ja. Vierde plakje. Lutgerdiener smelterkop. En dan komt de broek ophalen. Dan komt er echt nog gewoon bij die zelf geen bedreiging meer voor het Goutemerscootje. Maar dan is het er wel bij in de top, hè, de broek ophalen. Nee. Dus vierde plak. Volgens mij had hij alsnog wat ophelpt hoor. Ja, dat denk ik wel, ja. En dan zul je vijfde worden het Goutemerscootje Diana Visser. Het is al een stuk beter dan Juster, dat zullen ze goed doen. Zeker. En zesde plakje zal dan wezen Wiebe van der Wal, Juster de broekopholder. Ja. Zit er wel heel goed bij. Ik knap. Ja, dat gaan ze heel goed doen. Hartstikke mooi. Ingewikkelde pot. Van hun ziet ik wel eens wat aan de verkeerde kant. En daarachter komt het Lietse Famke. Nou, het Lietse Famke, die redden wel. Wij gaan nou naar Maaike op het voordek van de Sjoerd. Ja, wint de Lietse A-klasse, Joert. Mooi zien bemanning op het Abbegeersterscootje hier bij Starem. Ja, de wedstrijd wordt nog druk volgen. Ik nog onze commentatoren van de Grutte A-klasse die dadelijk komen bij die wedstrijd. Liewe de Jong en Walter de Vries. Welkom weer. Ja, je bent nog druk bezig, hè? Want volg je, want ze druppelen hier nog in je voor je binnen. Zeker. Wat valt u op, Liewe? Nou, wat dus eigenlijk opviel is degene die dit juist de eerste laai met de Zwanenblom, dat die nou in het middenveld zit en dat hij eigenlijk niet naar voren komen kan. Maar de grote verrassing van de dag is dat Bouke van der Vaart met het scootje de Lietse Baan, dat hij een heel mooi tweede plakje gekregen heeft. Bouke het vorige jaar dat skip kleermaken en voor de eerste keer mooi dat skip mooi vinden. Het is een prachtig Lieds piepste scootje. En het jarenlang in hielpen als vakantieskiplijn op een kop tikt, helemaal klaar maken voor de wedstrijden. En zat ik mee denken, is het nou voor de eerste keer dat hij met dit skip een prijs pakt. Dus dat hij op het podium komt, dat is heel bijzonder. Ja. Ja, en ik dik verzinnen, zo en is ik wel, ja, zeker weten. Ja. Ja. Wat valt u nog meer op van scootjes die het eigenlijk meer in het Varijn zielen, die dat toch wat meer in het middenmotor komen? Ja, nou, dat jouwt op een gegeven moment ik waarom van dat je moet starten er weer bij zitten moeten. Alhoewel wij wel ervaren hebben dat er wat wisseling in het veld is, maar dat het best wel een moeilijke baan is. De ene keer zie je te wien
Wat meer aan de kant van de wal. Dat je een soort trekwal hebt. Een oorslag, een oormoment wie de slag weer beter aan de zee op. Een trekwal, zei Sto. Wat is dat? Nou, het is als de wien je van het Rede Klif je omstaven heen komt, dan jouwt dat een soort onblaaseffect om samen te zitten. Want de wien die ondervindt je op de wal weerstand van de meesten van de jachthaven hier en van de stad. En de wien wordt dus omboegd, dus die komt maar meer gang, komt er omheen. Komt om de stad heen. Ja, en dat deelt net alleen in Jere, die heeft oeral. Alleen maar in dat effect bekend onder de schippers. Ja, precies. Ja, nou, dus de klasse die finish nou starig gewoon verder, Walter. Do heeft van de mooie meisielt als adviseur in de C-klasse. Bist als eerste hoe de finish kwam, maar de vrije vogel. Lokbeenske. Ja, dankjewel. Ja. Wat voor wedstrijd wie het voor jou? Een prachtige wedstrijd. We gingen in de start was het nog even wat moeilijker, maar we kwamen nog zwaar over de stuurboord, we heel mooi voort. En toen kwamen we zwaar om de tonnen heen en we pakten direct zeg maar, de zeekant van de boeien. En daarom was ik alleen maar verder voor, dat weer prachtig. Mooie wedstrijd. Ja, weer genieten. Zit er nog wat uitdaging in? Ja, er zit altijd uitdagingen in om iedereen om gewoon lekker machinaal scherp te bloeien en gewoon niet denkbaar zeg maar, hè? Net te vol achterom zijn willen, want dat is altijd moeilijk. Maar je moet scherp bloeien en die ton daarin, maar dat je een mooie ronde eromheen komen kennen en alle tijd, omdat dat was. Ja, nu bent jij er natuurlijk skipper geweest, ik in Grutte A. Ja. Nou als adviseur, hoe is die rol? Is dat oors of hoe vies dat? Ja, dat is al oors, maar het is gewoon prachtig om mooie jonge bemanning en iedereen die gewoon enthousiast is, dat is altijd mooi. Ik heb al heel wat mijn orenskip met mooi geweest en iedereen beleeft het weer een beetje op zijn manier, maar het is gewoon een lust om mooi te gaan. En als dan ik nog zo'n lekkere dag heb, winnen, mooi waar en iedereen is blij. En dat is natuurlijk deze verdogen. Ja. Maar wat doe je zelf liever? Ja. Het bloed natuurlijk machtig mooi om skipper te wezen, maar dit is ik prachtig. Ik geniet je zeer vol van. Ik doe dit niet met mijn zoon en dat is vind ik wel bijzonder. Ja, dat is zeker bijzonder. Ja. Heel mooi. Ja. Leeuwen, de lessen die komen nog heel tijd binnendruppelen en ik moet toch even meenemen, want nu komt de Zwanenblom eraan. Ja. We kunnen het net helemaal tellen, maar als het goed is, dan zag je jou de volgorde van de finish van de Lietse A gewoon in beeld. Juster nog als eerste, nou wat meer in het achterrein. Ja. Tiende. Ja, de man die binnen iets minder uit de startwijk kwam en ze hebben blijkbaar net vrij draaien. Je kan op een gegeven moment het snelste schiphol hebben, maar je moet op een gegeven moment je schip zadel is kennen dat je de vrije wien hebben. En als je steeds outdekt wordt of je komt in situaties te landen, dan kan je het snelste schiphol hebben, maar dan kom je niet naar voren toe. Nee. Dus ik denk dat het punt van West heeft. Maar het is een snel schip en als er maar starten bij binnen, dan hebben we van de week heus nog wel eens even wat van een man zien. Ja, dat liep het mij dat we ze nog wel hebben omsjogen. Echt verderop in het veld komen nog heel iets meer scootjes binnen. De Lietse en de Waardster, die het zult leren, het klaverke. Hier komt nog een scootje aan, dadelijk on. Lietse en de Waardster, 2 famkes, ja. U drachten? Ja. Lietse en de Waardster, binnen dit scootjes best meer van verwachten hier is het? Nou, het is natuurlijk Wossa. Die Enne Walster, Lietse Enne Walster, heb ik een 100 keer een kampioen geweest. Maar het is natuurlijk ook bij de Lietse we hebben het er al eventjes horen. Walter zei het ook al. Op Tongenstadion is het op een gegeven moment maar binnen alle scootjes die omdraaien binnen en ontarriëren binnen. En dan waren ze die jongens op een snitsen maar. Dus iedereen wordt ik beter. Het is niet meer vanzelfsprekend dat altijd dezelfde ik van iets zetten. Nee. Is dat echt iets wat hier opvalt in de jaren? Ja, eigenlijk wel. Het wordt allereerst steeds beter. En als dan van de morgen de start van de B-klasse hek dan even jongen, dan is gewoon dat iedereen strak op een linie zit en dat er eigenlijk nagenoeg geen fouten maken worden. En hier is ik zeg wel eens van, zat nou in de B-klasse zield wordt het zie je niet waarom in de A-klasse zield. En in de A-klasse is het al nog scherper. Ja.
Ja, die B-klasse die is echt, dat is echt een spannende klasse, ik weet hè? Ja, nou, ik zeg wel eens, de B-klasse is eigenlijk gewoon de meest dynamische klasse. Want de eerste draaien die gaan omheeg, maar de laatste draaien die gaan omleeg. Dus dat is binnen de IFKS de meest dynamische klasse, om samen te zeggen. Ja. Je zullen dadelijk verslag doen van de Grutte A. Doe hier krijgt al even oer die Wien. Die gaan tijdens deze wedstrijd ik wil wat een beetje minder. Ja. Just nou dat de Grutte A-scootjes bezig binnen mooi. Welke vak mat ik erop dwan? Walter, ik zit er Walter wel van. Ja, Walter, ja. Ik zie het al heel prachtig om even easy om. Dus ik ging ze even aan de vrouwenzandkant, zeg maar. En dan ging ze wel in het jippenkant gedeelte. Maar daar waren ze al even bezig om te zeggen van... moet ik de lichtere vak erop, of moet ik toch de midwaar vak erop? En dan wordt daar natuurlijk even lekker omknutselen om een goede beslissing te nemen. En na de wedstrijd weet je pas al je de goede dogen. Maar het is echt het is prachtig om die man bezig te zijn van nou even trimmen. En wat ik hier wat waan, om het later nog even hoe lezen van het wordt toch de midwaarvak of het wordt toch de lichtwaarvak. Ja. Want dat denken wij het beter, maar ik ken het wel. Ja. Wat zou je zelf kiezen? Ik denk dat ik het nou voor de lichter zou kiezen, want ik verwacht je dat er in ieder geval op dit moment geen meer wien komen zal. Nee. En hij bloedt wat veranderlijk en als dan die romme rakken heeft, dan kerst verder wien en romwien. Dat hij maar kijkt hoe die ton, als hij nou wat oors en dan heeft dan een licht waarvan krijg even wat meer. Ik ben wel benieuwd als het dadelijk weer waarom is dat de A-wedstrijd begonnen is. Welke nou mooie lichtwaarvak zielen en mooie midwaarvak. Ja zeker. En opsmiet, wat is eigenlijk de beste keuze wie je wordt. Zo is ik al hier met je het hier ik al even oer mooi peren commentatoren. Kist ik nog van vak wissel je. Ja, zeker. Dat gebeurt net zo vaak meer, maar die niet wel vaak. Nou, wij hebben het heel volle oefenen. Op een gegeven moment dan begin je alles te oefenen. Want je moet eigenlijk gewoon proberen alles eruit te halen wat erin zit. Ja. En dan doen wij maar onder en dan komen wij in iets meer dan een minuut komen wij hem wisselen. Dus dat die echt razendsnel, maar dan wisten we wat voor dingen, want wij hadden al een paar dingen, zeg maar. Ja. En maar dat ken soms wel, maar dat raken net zo lang binnen, doe je dat natuurlijk net. Nee, en dit raak is net zo... Net zo heel lang, dus nee. Dan doe je dat denk ik net, maar ja. Het kan wel. Het kan. Je hebt die ertussen, ik allebei wel. Oh ja, ik wil die. Ja. Ja, maar even dan... Nou, we zijn benieuwd. Ik ben heel benieuwd, Walter, wat voor vakken we dadelijk zoggen op de scootjes van de Grutte A. Dan kun je hem straks naar het commentatorshok bejaan, want dan krijgen we dadelijk de Grutte A te zien. En wat is het spannend in die klasse. Juster woon de vrouwen Jantje nog, mooi. Jillis Bandstra als skipper. Dat kun je het samen weer noorwezen. Ja. Liewe. Ja, dat denk ik wel. Als de top van A-klasse is, als Gele goed uit de startblokken is, dan is hij erbij. En dat is maar de sterke Jerk in dat ik zag. Als die man goed voet binnen, Grutte Pier, nou dan hebben we eigenlijk wel de Grutte Fjouwer. Makken we scootje misschien nog. Maar Klaas Couperus. Ja, Klaas Couperus. Ik heb hem goed wonen, maar dan samen met de vrouwen Jantje. En toch, niet omdat het familie is, maar de Grietjovers hebben toch ook in zien laten dat ze in het vastseizoen bij de voorwedstrijden er altijd voorbij winnen. Dus het kan ik samenwijzen dat hun erin in mengen. Go, go, go. Ja, waar zat je in? We wachten het al. We wachten het al. Ik geniet ervan. Ja, nou. En een succes ik en ik vooral geniet van deze Grutte wedstrijd, Grutte A-klasse wedstrijd. Hier op Stadium, Duitwa van de IFKS.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Bouwen! Ja, dat. Bouwen. Wij bouwen. Zo bouwen wij woningen, kantoren, bruggen, fabrieken en scholen. We onderhouden en verbouwen. We restaureren en renoveren. En dat allemaal op een duurzame manier. Kortom, we geven letterlijk onderdak aan alle facetten van de bouw. Wij zijn Friso Bouwgroep. Alles onder één dak, dat is Campernet. Als dealer van Hymer, Carrado, Eriba en LMC vindt u bij ons een ruime keuze aan nieuwe en jong gebruikte campers. Maar ook voor onderhoud, reparaties en accessoires bent u van harte welkom. Zo heeft u alles voor uw camper onder één dak. Alles zien? Kom naar Drachten. Op zoek naar dé scheepswerf van Noord-Nederland? Welkom bij Multiship Holland. Vanuit Harlingen verzorgen we onderhoud, reparaties, refits, straalwerk en coatings voor een breed scala aan schepen. Van robuuste werkschepen tot exclusieve jachten. Dankzij onze moderne faciliteiten en een hefcapaciteit tot 100 ton kunnen we snel schakelen en efficiënt werken. Heeft uw schip vakmanschap nodig? Neem vandaag nog contact op of ontdek wat wij voor u kunnen betekenen via multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties, onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Als je je bijl nooit slijpt, word je een oude man met een botte bijl. Als het te laat is, slijpt iemand hem voor je. Dan ontdek je hoeveel sneller het al die tijd had gekund. En dan wil je de verloren jaren inhalen. Wees geen botte bijl. Slijp je digitale gereedschap. Studio1.nl. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
Nou, goedemiddag dames en heren. En we zitten er helemaal klaar voor om Jim wat te vertellen over de wedstrijd van de Grutte A. Mijn naam is Louwe de Jong. Ik ben altijd skipper geweest bij de IFKS. En naast me zit Walter de Vries. Ik als skipper. Goedemiddag. Waar hebben we zin in? Ja. En we zitten er helemaal klaar voor. We krijgen nu in beeld, dat zag Jim, dat we op een delbaan krijgen. We wordt eerst onderin, of dat we starten. Dan geven we eerst nog boeien in die een liedje C opluidt. Daarna geven we nog een spreader en dan geven we de onder. Wat denk je ervan, Walter? Ja, ik hoop dat de wien lekker steen bloedt. Dat de spreader en dat de boeien lekker erin lezen wat ze juist vorige week ik dingen. Dus een soort zin in. We zien hier op het startschip de rottenstut erin hangen. De wiet reed blokte vlagen. Betekent uitstel. Nou, we zijn het al. De wind zal waarschijnlijk rombje naar het westen daar. En de commissie zal nog even bezig wezen om de baan erop naar in te lezen. Dus dan... De wedstrijdleiding heeft even drukte. Ja, die moet nog eventjes onder de bak. Ja. We zitten hier aan boord bij vrouwtje Meijer op de jonge Jasper. We zien 2 bemanningsleden die de giek wat uithouden. Er stiert een mooi koeltje. We hier krijg al even de hand. Welke fok moet je ervoor hebben? Nou krijg ik al even bericht van de Liereman van het Hielperskoetje. Van wij konden dat jet iets. Ik ben benieuwd. Dat klopt. Nou Walter, daar is de jet iets ik wel op traind. Ja, zeker. Ja. Volgens mij kon je dat ik wel binnen de 40 seconden om er even een doekje voor te zetten. Nou ja, we hebben wel zo hellen, maar ja, in de wedstrijd is toch altijd wel wat spannender. En dan ben je wel blij met een minuutje. Ja. Nou, daarom. Dat is, we krijg ik al. Het is een windkrachtje, nou wat zat we hebben, 2. Ja. En meer stiert er niet. Maar je zorgt toch dat de skippen er knap doorheen gaan. Het is een verhaal van... het is toch prachtig dat je sponsoren hebben en dat je kiezen kan tussen een lichtwaarvak, een midwaarvak en een zwiervak. Met verschillende diktes. Want we hier eerst er al even de hand bij de IFK's. Mooie hele lichte doekjes van Science Ounce. Het gewicht per vierkante centimeter broeken. Wils bij de SKS het lichtste 12 ounce is. En dat wordt bij de IFKS eigenlijk een beetje als een midweer vakbroek. Hoe is dat? Ja, een stukje iets in dik. Ja. De meeste zitten een beetje in die range. Hè. Je wilt, wat je wat door wil je echt het resultaat zien. En dan, vooral in de romme raken en verder wien. Dan pikt zo'n lichtvaarvak. Dan krijg maar even neer wat sneller de wien. En onder de wien dan gaat het ook prima. Tot een bepaalde windkracht. En dan geef ze wat vervorming in. Dus dan kan je beter een dikkere doek hebben. Juist, we krijgen nu terug dat het toch nog even wat langer de uitstel duurt. We gaan even, nog eventjes pauzeren. En als er wat meer aan de hand is, dan komen we er bij hem over om. Tot zo.
IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Maatje die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot 8 augustus brengen wij het Scootse ziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen, in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Maatje het mooi, van de kant, het wetter of weerstek best. Feel de street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.frl en onze social media. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Als je je bijl nooit slijpt, word je een oude man met een botte bijl. Als het te laat is, slijpt iemand hem voor je. Dan ontdek je hoeveel sneller het al die tijd had gekund. En dan wil je de verloren jaren inhalen. Wees geen botte bijl. Slijp je digitale gereedschap. Studio1.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
Nou, goeiemiddag dames en heren. Hier ben we weer. Mijn naam is Luwe de Jong en ik zit hier op het uitzendingsschip samen met Walter de Vries. En wij zijn ons oordeel even aan hoe de schipper die in A-klasse. Nou Walter, we hebben even een schopje wachten. En doen we hier staat er over de wien. Kan je dat ik even over een beetje vertellen? Jazeker, ik heb er wel even wat over vertellen. Dus, de wien die is helemaal draait, die is helemaal omgegaan. Dus het is prachtig mooi dat de wedstrijd net er ook in is en die toch dus verletten wordt. Maar de Rotterstad die zou er binnenkort wel uit hellen worden. Want ze proberen er weer een baan in te lezen. En de wien is helemaal totaal omgegaan. Die komt nog weer zwart in het noorden bij. Dus we zijn blij dat er nou weer wien is. De scootjes die krijgen weer wat meer gang. We hebben een trekker trace erbij en de scootjes voelen helemaal weer om. Die varen bijna 1 kilometer per uur. En op de laatste lijn ze bijna stil. Dus het is mooi dat de wedstrijd uitgesteld is. Dan kan het nou zien dat ze nou weer... Als er in een overhaar stelt dit, Walter. Ja. Van 4,8 wereldsteen. De Redbad 4,3 km per uur. Ik zie de Vrije Fresena 4,8. De jonge Jasper zelfs nog een hele kilometer per uur. Dus dat is ook wel prachtig om dat even te vertellen. Dan heb je daar een idee bij hoe het gaat. Dan wordt het nou net zo hut, maar het gaat... Je bent er zelf de beelden derk van. Dan kan je eigen favoriet kan je er even uitpikken. En hoe ze nou met 10 zielen binnen. En hoe dat, wat voor snelheid dat ze daarmee heel kennen. Nou, wij hebben op een gegeven moment nog trokken liggen dat bij het startschip nog steeds een Rotterstut erin hangt. Ja, maar het is nou eigenlijk Wossa. Vanavond krijgt Boeten ik al even. Dat er een wien, die komt nu uit noordwestelijke richtingen. Vanuit de Oosterdiek. Ja. Ze zeggen eerst naar de wienmolens bij de Noordoostpolder. En die kwamen steeds langzamer gingen die draaien. En nu beginnen de wienmolens zo bij Breeshandiek steeds harder draaien. We zien hier nou ook in het scherm dat in 2024 dat Iltjebaas, het makkerscootje met Klaas Kopeers wonen het. 2 waarom in 24 de sterke Jerke met Pieter Hilles. Nou, die beide schepen erbij. 2023 de Westenwind. Die zit nevens mij in de B-klasse. Ja, die zit in de B-klasse, ja. Het is het oude schip van Willem Zwager. En dat zat je met Willem, die zilt al weer een aantal jaren op het Loutersgoedje. Ja. Maar hier is daarom weer dat winnaars van de laatste jaar. Het is natuurlijk ook fantastisch, Walter. Dat zie je natuurlijk ook knap zwitstekken kennen. Ja, ze kennen prachtig. Ze proberen dan ook bij een mooie prachtige mooie baan niet te lezen. Hij is niet wetter nou. Hier de pijlers hebben een snipperdaal bij de ton. Zouden de meesten de zwitten er wel even goed indrukken. Maar voor de rest hebben ze daar qua diepgang hebben ze niks te duchten. Daar kunnen ze alle kanten uit. Zo ondertussen dat ze prachtig weer te zien. We gaan ze straks even een verhaaltje hand over de fokken. En ze straks gaan de winnen natuurlijk wat uit. Nou, dan probeer je je lichtste vakje van 6 ounce ervoor te zetten. Maar nu begint het toch weer een beetje twijfelachtig te worden. Hè? Ik heb het idee dat de wien we zorgen hier op het track en trace in ieder geval dat de skippen steeds snel gaan. Ja, dat ze weer gaan krijgen. En dat er misschien al betwijfelen wordt om van het allerlichtste vakje, het lichtwaarvakje, naar het midweervakje te gaan. Ik weet er wel stoten van vies, Walter. Maar... Ja, zeker. En dat is het de snelheden die hierin inderdaad wat op. Er komt wel wat meer wien. En ik hoop dat die wat constant is, dat ze er direct een mooie baan die lezen kennen. Want we zitten er steeds maar een Rotterstut op het startschip. Dus we zijn in afwachting van als ze alle boeien erin lezen, dat we een mooie cruise krijgen. Ja, nou, dat is eigenlijk het verhaal. En je zal er straks wat beelden krijgen van het scootje de jonge Jasper van schipper Vrouwtje Meijer. Dat is hoe daar is de camera aan boord installeerd. En op zich, ja, piepste scootje. Prachtige vorm, prachtig onderwetterschepen. Wie weet, ik een vrouwtje bij maar dit waar ik wat zien litten.
het is, we hebben, Walter en ik hebben even uitzocht wat de lengtes en de breedtes van de schepen zijn. En het is juist dat de jonge Jasper, mooi 3 meter 56, toch een van de smellere schepen is. Natuurlijk een handig schipje. Wendbaar. Wendbaar. Ja. Is natuurlijk wel handig, maar dat waar. Zeker. Dus we zijn naast aan boord. Ja, we zorgen nou wat actie op het startschip. Je hebben het zelf ook in beeld. We zorgen de oranje cilinder erin, baan 1. Dat is de op- en delbaan. Ja. En je zorgen de groene vlaggen erin. Dat betekent dat we de baan stuurboord omdraaien. Dus mooi de wies van de klok mooi. Met de schippers aanstaan om de boeien heen. Ik denk dat de rottenstutter ik nog steeds inhangt. En als die de aas nu helpen wordt, dan zal de startprocedure beginnen. Maar we hebben binnen in ieder geval z'n vier heen dat we weten dat er een op- en delbaan in komt. Ze mooi de wiezers van de klok mooi draaien. En we binnen nou wachten voor de startprocedure. Ja, de scootjes wel wat onder in de maar zielen. En sommigen die trimmen nog even een beetje. Hè, om de zuil en dat je, zeg maar, dat je de zwutten op goede plek hebben. En dat de wind al een beetje onhellen. Dan wordt het zuilen wordt wat baller worden. En dan loeken ze het weer aan. Maar ze proberen altijd weer, zeg maar, het goede evenwichtpunt te vinden. En dat is juist mooi. Dat is het hartstikke mooi dat je van de vrouw van Zena, die zielt nog wel wat rommer. Maar de scootjes, als het echt onder de wind zielt, dan wordt het eigenlijk een scootje maar de pink sturen kennen. Dat je zo weinig mogelijk rem je met je roer. Nou, ik zie nou hier op het trek en trace ik dat die vrije Versena, dat ding, dat schip jongen een hele kilometer per uur rent. 8,9 nou. Maar het zijn een kilometer per uur. En hier zelfs de vrouwen Jantje, 12 een hele kilometer per uur. De Strieber, 11 een hele kilometer per uur. Zit bij gang in de schip, man. Ja, er komt wel wat meer wind dus. Het machtig, jongen. Er zit nou een traaiertje. Daar hopen we op. Als we dat in ieder geval horen. Hè, dan dan kan je alle kanten nu. Ja, dat is altijd wat steenbloed. Maar we hebben kans dat door de zeewien, dat hij misschien nog wel een beetje terugzetten gaat. Het wordt in ieder geval wij verwachten een spectaculaire wedstrijd. En dat weer het startschip, dames en heren. De IFKS-vlaag hier omheen. En volgens mij betekent dat altijd dat de startprocedure haast begint gaat. Je komt ook even duidelijk mooi her. Tenminste, dat bij u al. Bij Walter en ik doen het heel duidelijk her, alsof we ernaast doen. Dus dat. Maar de vlaag gaat erin, de rottenstut zit er nog wel in. Het zou betekenen dat ze nog even de puntjes op i doggen. Ja, boven de tonen misschien een beetje verliezen, omdat de wind nou een weer een beetje terugdraaid is. Ja. Maar het begint al hier prachtig te zien. Gelukkig wel. Want niet alleen nog voor u om je van informatie te voorzien, maar als de soilmakers, we hebben het al even over die vakkenhand, maar de soilmakers die hebben die tuigen gaan maken voor tussen de windkracht 2 en de windkracht 4. Nou wordt altijd de hutter waait, dan moet er al gereefd worden. Maar dit zijn eigenlijk gewoon de omstandigheden met de soilmakers het spul van Maatje. De grote pier hier in beeld. Prachtig vakje ervoor. Het ziet er schitterend uit. Ik vrij licht. Ik het bovenin moet je dat het vakje begint een beetje heen en weer griemelt, zeggen we dan. Nou, dat die, er zit wat leven in. Ja. Maar het voelt me bij de Emanuel ook al op. Dat die een prachtige witte vakken voor hebben. De vrouwen Jantje zullen we hier links in beeld. Ja, maar ja, hier in de A-klasse, iedereen heeft er knap van elkaar. Hè? Dat is gewoon genot om te zien. We hebben hier het startschip. En de rottenstut hing het er nog in. En volgens mij ben je hier aanstond hotel. Ze staan al wel klein. Die hebben de tweede man van links, maar de portofoon kleer zitten. Hebben ze contact met elkaar. Ja, die houdt meestal gewoon dat de bovenste tonnen een beetje naar je bakboot of stuurboot bracht voor de beurt. Dat moet ik al dat doe ik al even super. En ook heel volle werk voor
van de meesten van de starterij, zeg maar. Hè? De grote boer van de Haakbouwers zit erin. Ja. Het skip is van de zielvereniging van Warkum. En normaal gesproken is Saskia Westerhof de wedstrijdleider. Maar het zou je misschien wel mooi gekregen hebben dat haar zoon Bas Westerhof mooi doet met de jonge Jan, de poep. En Saskia wil geen belangenverstrengeling hebben. Dus als de A-klasse zielt, dan doet ze een stapje waarom. En dan is er binnen een andere persoon die dan beslissingen nemen die essentieel binnen eigenlijk, hè, Ja. hoe het wedstrijdziel. Maar ze wil absoluut net hebben dat er een belangenverstrengeling. We zullen hier nou een beetje aan de linkerkant het bruine scootje, een beetje in het midden, meest linkse. Dat is de jonge Jan. Bij hier in Juster hier we nog even een beetje discussie wordt er zitten, maar van god wat zou dat zeilteken eigenlijk inhouden. We zullen je trouwens nog even eerst even door een commissieboordje en het commissielid het stokje omheen met een heel Fien vaartje is het? Ja, fijn. Eigenlijk dat best een beetje zien als cassetteband materiaal. Heel veel materiaal dat ze precies zien kennen van hoe de wind stiert. En dat ze aan daarvan de baan erin lezen kennen. Over het algemeen lezen ze bij de pin. Dus onderin Safir mogelijk bij het stadskip Wai. Laat je er over het algemeen wat gunstiger in. Om een beetje spreiding bij die lijnen te krijgen. Nou, Ja, dan moet iedereen op een bultje zitten aan hetzelfde plaat. Dus dat wordt het heel druk. ja, nou dat is eerst van de morgen, ik vind dat zo de B-klasse wat volgeest. Maar de koers bij de droombeelden van de morgen bij de B-klasse zien, dat ze daar al je perfect op de lijnen zitten. En dat is, door zo is het ik al, er wordt steeds meer traind. Dus het niveau Niet omheen. Ja, nog steeds omheen. Ja. En dat is prachtig. De rattenstutters wordt, Walter. Ja. Dus dan ben ik benieuwd hoeveel vlagjes dat er op komen te staan. Hè? Ja. Ja. Voor routes over zielen moeten. Nou, we hopen dat ik zit even naar de tietjes, het is nog even voor jou. Ik hoop wel dat deze klasse nog even de schofke varen laten kennen. Ja, de wind is prachtig. Nou, Ja. Ik wil dat ze de bruis weer knap voor de kop krijgen. Ja. Ik zit weer even naar de snelheid te zien. Ik ga nog snelheden staan van meer dan 13 km per uur. Hè. Wat jullie er net zien hebben. We hebben een sein. En er gaat een vlag omheen. Dat zou 4 minuten wezen. Ja, 4 minuten is wel best. Ja. En de schippers hebben nog 4 minuten, iets minder dan 4 minuten ondertussen om een tatterien tot onder start te. En dat is die blauwe vlaggen, witte blok en het rode blok daar weer in. Ze beginnen nou in positie wat op de ziekje en ze varen bij de startlijn langs. Ja. Zo even hoe lang voor tijd dat ze nodig hebben bijvoorbeeld om de startlijn uit te zielen, hoe lang als ze werk hebben, als ze draaien. Ja. Die kun je allemaal een beetje bepalen van waar wil je wel starten. Hè? Maar ze gaan er weer mooi in. Ja, de skippen varen best. Ik zie hier snelheden bij de track and trace staan die van het jongen hebben. Een prachtig oorzicht nou dat die skippen ondertussen Achter die startlijn langs varen. Ja, en de Japanners zitten er ook in. Dat betekent, als je een nood te betiet bent, dan kun je direct naar huis te gaan. Dus iedereen bloedt al achter die lijn dat het goed is. Ja. Want het wordt dan met wel hele sneuwe punten. Nee, we tellen nou uit tot onder start. Je kunt zelf ook rechts onder een beeld zien. Nog 2 hele minuten nou. Maar als je nou te betiet door de lijnen binnen, dan kun je direct de spul naar beneden van en opdoeken en de huis staan. Dat wil de commissie, die wil nou net de volgende sodemieter maar starterij hebben. Maar met tijd verlenen moet starten. Omdat de start al oordeel uitsteld is. Ja. Monsieur moeten ze dat erop broers. Hier onderheen. Dat is gewoon achter Walter. Ja. Ik ga zo Man, snel. die krijgen alweer werk. Ja. Nou, 2 minuten. Ja, dan wordt het daar spannend. Hey, de rattenstok komt weer in. Ja, waarschijnlijk in de wind zo draait dat ze er net een goede baan in lezen kennen. Dat zie ik al
spietig. Spietig, de orenvlagen naar beneden gaan van 12 minuten. Goh jongens. Nou. Walter en ik zijn er helemaal klaar voor. Ja. We zijn van jongens, Zit strak op een stoel. gebeuren. En nou zal het... Zat wezen. En nee. we moeten toch nog even geduld Hey, hebben. zo. Ja, ik zeg al wat er nog aan is. Ze gaan de baan de tonen op een andere manier ronden. Ja. Dat is ik wat veiliger, want als dan nu het op een deelbaan waar komt, dan kost elkaar altijd zien als toen horen ze om door van 5 van doen in de C-klasse. Dus dit is qua veiligheid dit wat makkelijker. Ja, het is nog, we draaien nog aan de chinnewiezers van de klok in. Ja. Bakboord om. De bakboordskleur is rood. Stuurboordskleur is groen. Nou, Siep Banstra hier er altijd een handig ietsje voor. Je moet een gas denken. Gras. De groene kleur zit een stuurboord. Groen rechts aan stuurboord. Want bij de meeste mensen is de gas groen. Vooral bij de burgerlieren. Maar ja, en we hebben de baan. Je zorgen nou dat de baan er inkomt is. Ja, dat we eerst de baan hier gaan. Bakboord om. Tjen de wiezers van de klok in. Dan door de spreader. En dan gaan we onder. En dan moet de skipper zelf kiezen van als ze nou boei traaien of jou nemen. Ja. We binnen benijd. Ik hoop dat ze de procedure snel opstarten. Zo, er binnen al een vakken aan het wisselen. Ja, daar is het al. Ja. Ik Raderhoek, die Raderhoek. Ja. En er zit nog een bij met een sterke jerken, zorg ik had ze er maar een vak aan de gang binnen. Dus wat wij al zijn. Dat komt nog wel uit, dat is wel leuk. Ja. Wat wij zijn al van, die wien kan nog best ros zetten, die zeewien. Ja. En moest je zo gauw mogelijk een speel voet krijgen, want ze willen natuurlijk wel die met goede die startprocedure ingaan en op het goede plak. Maar dus een sterke jerk, ik in de vak nog. Ja, sterke jerk. In de vak naar beneden. Want vakwisseling. Ja. Dus ze zijn nou hier. Ze denken al dat ze met een midvak wat heger dan de wien varen kunnen en of het nou wat harder begint te waaien, moet die midvak ik moest in op. Als je wat oren op de wien varen. Ja, bij de wien del maakt het dit zo vol uit. Nee. Het zou vakje voor staan, maar het is vooral onder de wien. Wat je je vleugelprofiel nodig hebben en dat maar in te lichte vak het nou net wanken kan. Dat wie in ieder geval de sterke jerken. Ja, een grote pier. De Raderhoek. Ja, en een grote pier. Is dit een grote pier? Ja. Ik het zo altijd een krijgertje in. Voor mij is de vrije verzena die we hier jongen. Zo hier. Ja, hier is een grote pier, ja. Juist. En achter het hoekje, er ben nog even... Je leest op wat net al te 4 bij de startlijn was, dus ik probeer het skip een beetje zadel te lezen dat ze in de midden van de startlijn binnen, dan kijken ze allebei de kanten dan een beetje uit. Dat is op zich wel hartstikke slim. Niet te krekkelen hoor. En, dus het begint al, hè? Ja, hier, eerst maar. Zet er maar door een voor. Het skip is ik wel onzeker een maatje. Van dan heb je een lichtwaarvak en een midmeervak. En zeker met dit waarhoud, ja, wat zegt man? Wol niet. Maar... Ze bent er ook aan het verrotten bij de sterke jerking. Ja, om het voor elkaar te krijgen. Ja. Nou, hoe vlot komt die bemanning dat je iets wisselt, Walter? Ah ja, we hebben wel... maar training gaat het al krekken ietsje sneller. Maar een minuutje dan... Als er maar onder 60 bezig zijn, dan is eerst twee onderste leuvers die maken sloos. En een 60 vak eronder en dan helft hem naar beneden. Dat is vonden wij de snelste manier in ieder geval. Nou, zo doen wij dat ook. Ja. Onder de 12 leuvers los, Ellie. En dan een vakker eerst onder kruiselen en dan... maar dan wie en ik weet dat zo het best, maar dan wie en ik skippers die hier en dan een buisje met een gleuver in. En dan komen ze in één keer alle leuvers tegelijk onderloeken en dan in één keer de vakken voorzetten. Ja, super. Nou, dat is, er is voor alles uitvoeren om dat vakwisseling, nou, dat je dat zo gauw mogelijk tussen de 30 en de 40 seconden waan kennen. Ja. Ja, en ik zit even naar buiten te zien. We hebben steeds een rattenstut erin, dus we moeten het dan maar eventjes praten houden. De Striedberg gaat hier in beeld. Dan hier hebben ze krijgen al even een oor. Topper. Wat doe maar even.
En moest zien, jongen, dat die strijd, die had altijd bij die en voor de prijs in A-klasse dat Omke Sibo mooi doen. Wat ik, we krijgen alleen maar nog hier, een baaskip, 20 meter 52 met 83 breed. Je zult toch dat de laatste jaren de bredere skippen, dat die het over het algemeen wat meer voordeel hebben. Ondanks dat ze in verhouding minder kanten meters. Nou, we hebben nog even het klassement. Nou, Ian Weststreet. Nou, eigenlijk is dit gewoon de uitslag van Juster op Hilton. Vrouwen Jantje, 0,9. Maar een stritlengte eruit. Daarachter de grote pier. Ik werd stritlengte voor de Hiltjebaas. Trets, 4e sterke Jerke, 5e de Grietje Overs, 6e Striedber, zonder Raderhoek, 8e Jimte Koopmans met de deviatie. En 9e de Redbad, maar Alfred van der Pol. 10 het dorpje Estermar. 11 de jonge Jasper, daar ben we ooit aan boord. De 12e de jonge Jan. 13e de Emmanuel. 14e de Ora et Labora. 15e de vrouw Christina en 16e de vrije Fresena. We zitten op het startschip. De Rotterstut hing er nog steeds in. Dat is momenteel even bepaald. Je ziet trouwens dat ze hem ook weer wisselen hebben voor de Grierenvlagen. Blijkbaar is de wind toch een beetje ontzieken. Ja. Maar dan komt in ieder geval van Oude Ouderdijk. Ja, het is wel een steady, of in ieder geval, er is een wiengelaar, maar de richting die gaat wat volle heen en weer en daarom zou ze me wel voorin uitlooien hebben, want je hoort geen wedstrijd dat iedereen samen naar die bovenste tonen varen kan. Nou, een keer naar de snelheden zocht, dan is het toch al hier tussen de 10 en de 12 kilometer per uur, dus dat gaat goed. En nou ja, we moeten het dan... Ja, nog eens een Sturpelsvlagen erin. Scherp van die Walter, nou is het direct van in de gaten. Nee? De wedstrijdcommissie is dus inderdaad weer ontzieken. Bakboord, stuurboord. Het is even wachten hè, tot Rotterstad eraan staat. Ja, maar zo staat de man voor de sterke jerken over de vakken rollen weer op. Ja, prachtig wie doet het. Ja. Dus gewoon ik dat dit er weer 100 punten nu zit. Maak het er nog een bekende zielmaker uit Grauw. Heb ik nog wel kans met van de weekend als wat van jaren hier uit de box. Die komt direct nog eens een keer zitten. Ja, die komen hier nog eens een keer zitten. Ja. Bekende zielmakers uit Grauw. Nou, van Zeen zo. Ja. Als je Jim toe koopt, maar krijg je nog even het beeld heen en weer. En dan je ja, en je gewoon, wie is die skip wat je voor laat? Kijk, zat ze altijd net van Sjen. Ik denk dat dat een jonge Jan is. Ja, dat zou ik me kennen. We zijn weer bij het startskip en je zorgt daar op een gegeven moment een bemanningslid van het startskip staan. Die strak maar vaartje ik heb. Kijk als dat die jongen op het voorste boord zie ik hier bij de hege tonnen, zeg maar. He, om de lijn een beetje heeks op de wedstrijdbaan staat erin te lezen dat de start een beetje heeks op bovenste tonnen heeft. Hier de oerzichtsfoto. En die scootjes die draaien als eindjes om het startskip heen. Willen er in de buurt blijven. Dan kan het ook mooi zijn dat de radar ook al iets meer begint te hingen bijvoorbeeld dan een grote pier. Met deze wien, dus die krijgt dat verschil in breedte. Zoals dan krijgen iets meer dat die hier wat gauwer hingen giet als de horen. Nou, dat zie ik je even op. Want de breedte van de radarhoek van Simon Kalsbeek is 59. Ja. Dus niet echt breed vergeleken met de andere schepen. Nee, hetzelfde verhaal als die jonge Jasper. Denk ik dat in het schema maar de vrouwen Christina en die jonge Jan, die respectievelijk 54 en 56 binnen, dat ben toch de snellere schepen in deze groep. Breedte mooi, niks van Ferrari. Lengte
dat is maximaal 20 meter en 62 centimeter. Dat is de lengte van het schip van Jelle Los. Ja, die vroeger van de Elisabeth set van Ale Zwerver. Ale Zwerver, ja. Die ik nog op Lemmer hier een skipper geweest is. Ja. Maar Eus had er ook nog maar van, hè? Ja. Als de grote beer. Dus hij alle scootjes waar iedereen het weer een oplakking kreeg. Ja. Maar zo is het toch, hè? Skippen, altijd bij skippen voetballen, dat is natuurlijk ook bijzonder bij de familie Tarema. Dat is eigenlijk, vind ik, misschien wel het meest spectaculaire wat er in het oude Roeniel hier gebeurd is. Douwe Tarema, de broer van de Rutterstut, die hier op eerst naar beneden. Maar de broer van, en daar komt de Westbaan er weer in. Vertel ik nog snel even dat de jongens van het dorp Jestemar, Douwe Tarema, de broer van Gele Tarema, die had een prachtig boeteverlaatsgoedje gevonden. De Roerdomp. En daar had die scheepsbouwers Jettiets alle kennis in stopte wat ze ervan wisten. Het schip is weer omgevonden in Zuid-Frankrijk. En die jongens die zal het klein mooi zien. En er zitten al 8 prachtige boetenverlaatsgoedjes in die A-klasse. En dat wordt dit schip het afvoegt. En dan zal het de huidige dorp Jestemar ik wil weer een mooi plakje vinden. We zullen weer even naar het startschip. Wordt oud-telt. Wordt oud-telt, ja. Zet er eigenlijk de Japaner erin. Daar hebben we de Japaner. Ze moeten net betalen hoe dat start komt. Nee, dat is mis. Dan ga je in de huis staan. Dan heb je hier een... Wat nou goed naar jongen hoop ik. Hè? Ja. Dat we wel maar alle skippen de wedstrijd ingaan. Ja. Want er is net minder dan dat hier al uitskakel is voordat je überhaupt op de grond binnen. Nou, het is heel simpel, Walter. Ik zit op in een loostertje. Het is nog wat zien over fjouwen. Ja. En was een al volledige het wordt steeds krapper met de tijd. Ja. Dus de wedstrijdcommissie heeft geen zin om zo'n meter. Bam, in 1 keer vet. Nou, je kan me nog even zien dat het commentaar jong terug mijn collega Walter de Vries. En mijn naam is Louwe de Jong. En wij zullen hem de rest, was het niet in de wedstrijd. Wij proberen van informatie te verzinnen. Dat is eigenlijk het goede woord. We proberen hem informatie te hebben. Hier de beide vlaggen, de griende vlaggen. Mooi, ja, we gaan maar de wijze van de klok mooi, Walter. Ja. Want de wedstrijdcommissie heeft wel 3 of 4 keer wisselen de laatste 10 minuten. Dus dat is bijna een stoplicht. Ja, het is inderdaad als een stoplicht de boel. Maar ze doen vreselijk hun best om voor de schippers een knappe baan erin te lezen. En dat ik iedereen gelijke kansen heb. Maar we zijn heel benieuwd hoe het daar uitpakt. En jongens, het begint op te zitten. Die start, die zit er om te komen. We gaan er klaar voor zitten. Nog een dikke minuut. En dan gaat daar de eerste Japaner eruit. De sein, die willen niet alleen nog mooi geluid doen. Maar ik moet de vlaggen, want het geluid draagt natuurlijk verder op het water. En hoe verder je bij het startschip zitten, hoe langer het louteren doet om bij je te komen. En dat is ook de reden dat je eigenlijk richten moet op de optische sein, op de vlaggen. Want dat gebeurt er werkelijk. En de rook van het schot, dat kerst meestal ik nog wel even zien. Dat is ook wel grappig. Ja, nou dat. En daarna eerst de kanaalpas. Dus Jos wel de radar ook, die begint al wat gang te verminderen. Die liet het zeilskool wat losser. En dat Jos bij Jim tegen, Jim heeft de vak al wat klapper in. Dat ze de gang. Ik denk dat ze nog wat drawing gaan, want dat hele spul laat je op stuurboord. Ja. Dan maken we vaak nog het beeld uit op bakboord. Jongen, het is nog maar 20 seconden. Er zijn nog een heel soort schippers die hier op stuurboord starten willen. Wij weten net hoe die boppenboeier hier loopt, maar blijkbaar is het gunstig. Dus dan wat 10 seconden. Ja, dat ik zo goed. Goed ik vind het wel bijzonder. Sieslings de vak naar los hebben dan. Ja, hier ik. En er zit een peer. Dit weer startschot. Jeetje, dan ben je zo mooi uit de led alle jaar. Ja.
Voor mij ben ze wel allemaal heel voorzichtig dat ze Ja, met die... dat denk ik dus ik. Ja, want dit hier... je zit hem wel... Nou, van mij zit... zo, dus wij hier de verkeerde informatie hier van kregen. Het is nog een minuut. Ze wel nooit draait alles wel op bakboord. Precies. Maar wat we daar zorgen, is dat daarachter... Dat ze daarom denken moeten dat ze geen indring start met. Ik denk dat de sterke Jerke is die daar dat gat bij het startskip dicht houdt. Onderin zit de Go. Nou, zit die erachter? Nee, de Go die zit bij de pin. Die zit je bij de pin, ja. En die Ja, moet je dat hier soort, nog gang. De Strieber zit ernaast. Vrouwen Jantje en Jestermar. Er zitten fjouwer toppers hier onderin. Zo ziet die voor. Maar hier, het is of de deviatie of de sterke Jerke. Die horen daar het spul dicht. Ik denk dat dat deviatie is. Ja. De Dat is de sterke Jerke helemaal onder de zuil. Ja. Jongens, dit weer het startschot. We hebben hier een verkeerde T-trok kregen. Maar ze binnen los. Ja. En moesten daar gaan ze. Prachtig. Ja, ze binnen wel los. En dat ik dat zo. Wordt dan vrij heeg. Ja, hier misschien hoe mooi had het Rere Cliff. De vrije Fresena erbij looit. Ja. Sneu voor de eerste maart. Die zitten wat in de vuile wien. Ja, sterke Jerke die looit erin. Vrouw en Jantje hebben een mooie fut. En dit dit is Sietse Broersma. Die komt hier ook bij het startskip GTL. Die willen heen starten. En dit zou een makkelijker wijze, denk ik. Die hier het meest linkse scootje. Die liet ik heel mooi voor te komen. Van Bruushouwen en Wiet. Ja, dat is de makkelijker. Ja. Tje, die had hier de vrouw Christina eigenlijk al in de vuile wien. En Simon Kalsbeek, die toch rechts in beeld zit met Wiet en Oorske. Die kende ik dit vertel. Links luidt Jimter luidt ik prachtig mooi bij. Ja. Jimter koop. We moeten alleen nog om denken dat het schip wat erachter zit, dat die hem haast net uitdekt, dat hij de gang krijgt. Maar... die Gieteloe staag. Ja. Jesse Maarten denkt van, jongens, dat dit een slag ken ik in eer bij Helly. Dat wordt al hier niks. Ik draai hem op een boeg en ik doe eerst mijn stuurbootslag wel. Het voordeel van hem is wel, had je hem de geuste krijgt, dan komt hij aan zijn bakboord bij de bopperste tonhouden. Ja, ik zit even naar de snelheden te zien. Ze gaan alle boven de 10 km per uur. Dus dat is zijn mooie gang erin. Nou ja. Ja. Nou, hieronder zit weer de jonge Jasper is jammer genoeg vies te laat bij de start. Het lijkt ik wel dat hij hastig voor de startlijnen komen moet. Dat beeld hebben we nog even niet. Maar die had pech gehad met die te horen, denk ik. Want die rent maar 4,6 km per uur. Volgens uw gegevens. Nou, het viel even vanaf deze kant. Hier rechts de sterke Jerke. Mooi liek het aardig gang te hebben. En nu zorgen we het schip van Alfred van der Pol. De Redbad. En... Je hebt al uit boven. Ja, je hebt de Koopmans. Die liet het daar wel mooi voor te komen. Maar het is juist dat Jester maar nou toch ik min of meer een vrijziel kent het. En dat je in ieder geval wel zo'n gong in het schip hebt. Die liet het eigenlijk wel onder die hem te Koopmans hoort daarin. Nou, dat is wat aardig in. Ik heb wel het idee, als we bij de boppenboei binnen, dat het viel al wel aardig uitbekoor schut is. Een stuk of 4 of 6 kippen hebben we gekozen voor de stuurboordslag. We hebben nou ook de beide boppenboeien. Die hebben in ieder geval op je scherm van de track-and-trace wasje in. En als we naar de track-and-trace lijn zoeken, dan denk ik toch dat de eeltjebaas, en die liet het nou wat te draaien, dat die er, ja, nou heb je hem zelf het beeld ik. De eeltjebaas die gaat nooit de stuurboordslag in. Hier de gang er eventjes wat uit, maar hier de grote Pierik die hier helemaal richting het strand gaat, die het de gang erin, maar dik 11 km per uur. Hè. En ik zit nu in een heeltjebaas, die moet wel wat op gang komen naar de draai. Als ik naar de snelheden zie, dan heb ik het idee dat je onder de wal, dat het lijkt wel dat er wat meer wiest is. Ik weet er wat stoten van, Teens. Ja, dat is voor u wat makkelijker te zijn nou. Ja. We hebben zo mooi eventjes dus de track-and-trace erbij. Dus. Ja, nou, dat zie je met thuis nou ik. Ja.
De track and trace jouwt zelfs bij de grote pier. Dat ding ontiegelijk snel rent. Nou rent het snel iets waarom. Ik heb het idee dat hij nou door de wind gaat. Ja. En hier hebben we het overzichtsbeeld. Hier dit een jonge Jan. Qua modeltje dat er wel uit als een piepster. Ik hoor de achterkant er helemaal uit rent. Bas Westerhof. En hier hebben we nu gezegd, de grote pier die komt je nou over bakboord omstouwen. En ik zorg dat de sterke Jerke die draait erop. Die draait onder hem. Ik probeer het voordeel van het onderliggende schip te hebben. Maar hier ondertussen komt er ik alweer de redbad houden. En zat ik het op het track and trace in ken, zou je er wel krijg verdeel kennen. Maar dat is link. Wat Hopert van der Poel doet het volgen. Hij gaat de verdeel. En hij gaat ik voor de grote pierdel. En deze skippen die stoven naar de boppenboeita. De deviatie gaat je door de wien. Maar er gaat wel een skip achter, dat zal de redbaat wezen. Die gaat achter het skip van Sietse Broerspadel. Tegen de scootje, de oor uit Labora. Hier de deviatie. Die draait nou ik, ja. Ja, maar die zal haast ik wel naar de bakbootslag gaan. Hier hebben we nou een makker, die zo je mooi in beeld. Ja. Zit ik prachtig voor je, die zal ik het dat die voor het hele spul langs hier. Dat die eerder haast een bij, denk ik. Ja. En, want ik heb toch het idee dat de schip die keer die slag richting Enkhuizen maakt zien. Ja. Dat hem niet is. Deze jongens, dat clubje wat we nou ook in beeld joggen, die aan de kant van het strand zitten, ja. Die liep je nou de beste papieren te hebben om ons bij de eerste bij de boppenboei te komen. We zijn nou niet heel op in, Walter. Ja, ik zit de man niet aan de kant van een staveren zitten, maar dat met een groepje van zeg maar bijna de helft. Die vaart. Zat wij hier nog op track and trace kennen, zal dat Eeltje baas wezen. Maar we hebben hier prachtig in beeld. Dan maken we, daar gaat hij al. Hij gaat als je bakboordslag. En hou er rekening mee, ze moeten mooi de wiezes van de klok mee. Dus het maakt het in wezen ik niet uit. Je hoeft die slag niet helemaal trots te zetten tot aan de oude haven daar. Maar de Eeltjebaas gaat in zijn bakboordslag. En zat je met nou ik op beeldje kennen. Liek het dat hij al aardig aan het uitroen is. Ja. Persoonlijk zou ik ervoor gekozen hebben om nog een paar meter trots te zetten. Om die schip nog wat vuile wind in hand. Ja. Voor je eigen voordeel. Maar Klaas Couperus denkt van nee, ik ga toch door de wind. Ik dacht het kwastenpaard naar de boeita. En ik probeer je, want hij zielt op deze manier niet een meter te vier. Nee, precies. Hij houdt nog wat erom toe dat hij eventueel een wieskeft die nog wat opvangen kan. En dan gaat hij aan zijn hoe stuurboord naar Tonsita. Nou, en als dat wij ze inschatten kennen, en je kan dat nou op een beelden heel goed zien. Klaas Couperus, maar het maakt hem een scootje, de Eeltjebaas. Ja, je nou een beetje. Je scheepslengte tegen en en hij zal nog even een scheepslengte trolloeken. Maar er komt eerst een bakbootskip mee over. Of stuurbootskip mee over. Hier, de Emanuel. Toch eerst dat die hoeken net zo goed weer, maar het liep het nou wel. De Eeltjebaas gaat nog door de wien. Het eigenlijk op deze manier je meter te volle zielt. Het houdt hier bij de boei toch nog heel een mooi gatje. Ja, die jongens hebben een gatje waar ze gewoon eerst even dat ze eerst even mooi vooruit kennen. Dat ze redelijk safe zijn. Maar beneden hoe het... Ja, dat wordt nog aanspannend. Want als je dat alles bij elkaar komt. Die krijgen we haast en wat situaties. Emanuel die laat er ik prachtig. Ja, maar juist dat die Emanuel flink heeg ophoudt. Want ik ken haast nog wat twaarskippen tussen. Je wordt erom te horen van radar ook. Ja. Kom, en die mooie hun helemaal door de wien jaaien. Precies. En eigenlijk bestaat de bobbers de boei niet. Hè? Dat is zo lastig als je de baan stuurboord omdoen.
Want dan de bakboordschippen, het is eigenlijk, ja, ze hebben het over, je met de vorring in hand, nee. Je met de wieken, de stuurboordschip met de wieken. We hangen vorringsregels in het zeilen en in het varen überhaupt, maar je hebt wiekregels. De deeltjebasis is eerst en het tweede Emanuel, zat wij voor zijn hier. Nou, ik kan het makkelijk vertellen, Walter. Ja, dat gaat hartstikke mooi. En dan komt de rader ook nog eens strijden. En ziet zijn broersma als vierde. Zit er echt prachtig bij. Twee prachtige boetenverlaat scootjes. En dan komt Jerry hier van Bob Mouw. Die shirt dat ziet zijn broers wat er de wien giet. Is dat de grote pier? Ik ken het zo. Nee, ik ken het helemaal niet. Of weer dat ik niet Jobers. Ik ken het niet helemaal niet. Sorry, ik niet Jobers ik toch wel eens kennen. Maar die draaft nou, dat schip draaft. Oh ja, we kennen natuurlijk hierin. Het is een vrouw Jantje. Juist wel? Ja. Die gaat er nou maar in gang over het schip van Sietse Broers mee heen. Maar die kwam hier natuurlijk wat rond toe houden. Deviatie. En mooie knikking gescoord. Ja, de deviatie is er nou ik. Keurig. Zit mooi topgroep. Nou komt de go aan. Nou komt er die Chopers, ja. Mooi in het middenveld. Nou, gaan we weer naar de kop. Gaan we weer naar de kop hoor. Dan, ja. Ja. Mr. Shane. Deviatie. En daarachter de Grietje Obers. Striedber. Zit er waar achter. Ja. Nou, dus juist dat die skippen. Ja, we hebben hier even de Grietje Obers vol in beeld. Die ben je bij de guideboei. Bij de spreader. Zullen die proberen binnen skip te worden? Ja. Want, hier wordt nog aardig wat rond wat airlines. En je mag beneden natuurlijk kiezen. Ja. Als je links of rechts om gaan. Hè. Dus, hier komt de Striedber. Die draait op het tusken. Ja. En de grote pier is Jochem. En die jongens, wat ik goed, wat een geoliede machine op de Striedber is dat die al uitstaan hebben. Wil dat op een Grietje Obers nog gebeuren met. Ja. Het is spietig voor ze, want het is juist dat de Striedber hun al aardig onthouden is. Ja. Dan de grote pier, jogende, ziende oor uit Labora. De redbaat is 11. En je bent al wat situaties. Ja. Wordt niks meer hier, dat de redbaat ik bijdraait. Dwarpje Estemar. Gerard de Tonnes. Gerard en Beeske, jongen. Dit is... Jongen. Die jonge Jasper, je wordt vol pech. Ja. Nou, dan wil ik nog protest maken met de Lutsen. En dan zijn de boeien verheerst dan? Ja, dat is niet best. Dat zwutten gaat helemaal omheen. Het zwut gaat allemaal, want die jonge Jasper, dit is nu. Die hebben boeien raken. En die hebben boeien mooi op sleeptouw. Sterke Jerken zit op 14. Ja. En de vrouw Resena zit op 15. En de Freya. De Freya Resena, ja. Nou, dat is ik wat, Walter. Ja, dat is wel. Oh, dat is een drama, jongen. En dan die boeien ik nog mooi op sleeptouw. Ja, hij zit nog steeds aan het. Waarschijnlijk zit er aan het kabeltje van het zwart mee op heegheist. Ja. Zit vast, zit er aan vast af eerst. Ja, die houdt al hier de consternatie en het is natuurlijk ook weerstand. Het is niet handig om zijn hamer mooi beton mooi te slepen. Nee, bliksem. Sneu. Ik heb wel eens hand dat ik een mooie startboei dat ik het een keer hier. Dat ik denk van nou, 2-3 meter rond, maar er zit zoveel touw om dat ik die achter het zwart kreeg. En dat hij naar je touw loopt verder. Dat is dan jouw schuld dan natuurlijk niet, maar die hem wel raken, dus je moet er weer op nee. Dus de boeien boord is er al bij om weer haast maar op een plakje deel te lezen. Ja, dat wordt een protestwagen lutsen. Je zit hier op boord bij die jonge Jasper. Ze houden het spul in omheen. Als ze hebben. En ze knopen hier in Sturboordswand. Dat is natuurlijk zo bij het Sion. Van je bent je eigen scheidsrechter. Dus als je dit niet eens binnen mag over, dan mag je niet oplossen. Erop maar pikken te zwaaien of mijn vaderbomen te slaan. Maar je moet het protest inzien. En dan wordt dat toch een commissie behandelen. En ben je het en dan kan je een eigen beroep op een kaarten. Dan wordt dat ik weer behandelen. En
Daar moet je het aan bedwan. Nou, we gaan bij de Wiendel. Tugen al je breed uit. We proberen ook een beetje uit te dekken. Ja. Zoals mooi dat het sterke jerken wat aan de buitenkant van het veld zit. En die probeert daar zijn voordeel mooi te helpen. En, Ja. Hier staat bij de Wiendel, maar ik zit s'avonds even te zien. Ik vind het toch wel opvallend dat de sterke jerken en de eerste maar, per absolute toppers, dat die in het achterhoofd zitten. Ja. Dus ja. De start. Nou ja, dan komen we er inderdaad weer achter dat de start best wel essentieel is. En, ja, de Hiltjebaas luidt voorop. En we zeggen nou bij de Wiendel dat de achtste skippen nog wat meer gang hebben ten opzichte van de voorste skippen. Omdat die wat oudekt worden. Je zag hier nou in het oerzichtsbeeld dat al die skippen breed uit gaan. En door die skippers dat ik dan wel om probeer onder elkaar waar te komen. Hier aan de linkerkant van het veld draaien skippen, die elkaar wat naar je. Maar het veld zit toch aardig dicht bij elkaar. Maak hem het wel een lietsgatje. Maar ik vind niet dat dat genoeg is. Want ik heb toch het idee dat het spul wat iemand geschoten is. Zo bij de Wiendel. Ja, de jonge Jan die had hem ik mooi. Ja. Zit aan de buitenkant van het veld. En daarachter zitten die hebben wat minder wien in de vakken. Dat zorgt ik heel mooi. Nou, ik hoor dat natuurlijk helemaal invalt. Dat is de rade roek, hè, dat. Ja. Die erachter Ja, die hebben wat minder. Ja. Daarachter de deviatie. Vrouwen Jantje. Ja, dan hebben we even een beeld van oude zijkant. Makkem hebben we niet in beeld. Die zit er nog een lietsbietje voor. Emmanuel, die zit er ook. Die zit er precies tussenin. Maken we dus nou wat omheen geloven. Ja. Dus die proberen nou wat... Nou, die heeft de vak nog wel heel mooi vol. Ja, precies. Die heeft er wat meer snelheid. Ja. En ik heb het idee dat de man nou de loert ik ben, Helly. Ja. Dus dan ben we haast nog wat in de buurt bij de onderste boei. Ja, zo is het hem al in beeld. Ja. Ja. Dus ik ken mooi dat gaatje, dan kan je ze een beetje mooi oorsnijden. En ze krijgen ook weer wat meer snelheid. Dat kunnen we mooi op het track en trace in. Dat krijgt weer een hele kilometer scheelt. Dat ze hij rent snijden kunnen. Ja, maar hij rent wel snel nou. Hij rent nog bij de Orenboy. Ja. Alhoewel die er wat dichtbij zit. En Emmanuel die pakt nou de Orenboy, denk ik. Want de Makkemer gaat nou haast een eerste slag richting het strand. Want Wiels had Emmanuel, dat zal haast richting Medemblik gaan. Ja. Dan ben ik benieuwd hoe het pakt. Ja, ik. Nu Jan kiest er ik voor. Ik ga naar de wal. Ja, die tikt naar het strand. En dat ik dan zo hoe de volgende varen, de volgende treien, die geven gewoon de boei van Emmanuel omheen gaat, in die ik pakken. De Klaas Couperus wel wat een gatsie vallen lid. Ja. Ik vind dat de jonge Jan daarvan profiteren kan om de krijg Bob te stekken. Om niet last te hebben van zijn vuile wien. Zat de Jen al redden dat op? Ja, dat denk ik. Ja. Ja. Hij had wat een gaatje vallen lid. Ja. Hier het liefst wat dichter naar de tonnen eromheen gaan. En zodat de jonge Jan had ik meer gong dan een Makkemer. De Hiltjebaas komt over het op gang. Vrouwen Jansje gaat nou om het tonen. Ja, vrouwen Jansje pakt Krekos de Emmanuel de boei naar Noord-Holland. Zo, maar die draaien er mooi omheen nou. Ja, die liet ik een liedskaartje. Ja, dat valt mooi. Dat valt mooi. Dat kan niet skippen. Nee, dat is prima. Ja. Een briefkaart zonder postzegel, hè? Zo. Ja, juist, dat zou je ordertje te brouwen dan, hè? Ja. En dan gaat de Kaalsbeek er om het tonen. Dus wat ik wel leuk vind is dat er skippers verschillende gates pakken. Jimter gaat weer richting Stroom. Ja, die gaat dan weer richting Stroom, maar dat er toch een blijkbaar luitenbaan er gunstig in. Dat is een mooi verwisseling. Ja. En de Go die gaat wel weer voor de slag van het
richting Medemblik zit. Ja, ja. Dan zoals die grote pier weer aan het strand te gaan en Striedberg die gaat weer richting Medemblik. Dus Ja. verdelen het wel mooi. Nou, dat betekent dat de baan er ook goed in loopt. Want Alleen nog, nou zoals weer dat grote pier weer ronddraait, want die zult nou in één keer dat er nog een skip tussen zit. Ja. Het hij ooit weer rond te verjammerd, dat wilde ik net. Dus die pakt nou toch met de Medemblik kansen. Maar. Ja. En dan kan ik heel mooi onsnijden. Dan heb je iets meer tijd om scoren te krijgen. Nou, dat doet ze bij de grote pier wel goed. Maar Ja. ik ben bang dat Sietse Broersma, die nou aan het kijpen is, dat die te let is. Dat daar haast een flink groot gat zit. En er zit die Hester Marro erachter. Ja. En die liet hem niet verkatsen. Ik Nee. denk dat die hem haast tussen gedrukt. Hij is grote kans dat Sietse Broersma... Ja, dat is juist nou ik. Ja, Daar valt eerste letter wat. uit. Ja, dat is hij van het mooie. Maar... Soms een week de wongens. Ja, maar Jester Maar liet er ik een heel groot gat vallen, joh. Ja. Dus je Ik heb wel sterke jerka's van profiteren. Want, Ja, dat, ik heb wel 3 skippen tussen. ja, dat is wel heel veel. Het is wel opvallend dat... De sterke jerken die... Ja, de sterke mooi in jerken die gat. snijdt nou mooi om. Die denkt van ja... Die in gat ligt, dan ga ik hem wel in. Ja, hier komt de vrouw Christina. En die heeft spul ik al mooi, jongen. De sterke jerken die zit volle heger. Kan die baan nemen naar richting het Staver. We hebben hier het oorzicht van de scootjes die nou in de bakboordslag zitten. Naar richting Medemblik. Die heeft voor deze slag gekozen. Just denk dat het voorste scootje misschien... Ze lege loopt als de rest, ja. Dat is het scootje van Grauw. De Emanuel, dat hij er misschien voor gekozen heeft om wat romper te varen. En wat meer op snelheid. Herre die vaart wat meer op snelheid. Ja. Tje, prachtig hoer zegt. Je kan me heel goed zien dat Sterke jerken. Broersma en... Sterke jerken. Ja, maar die koer ertussen. En dus juist nog weet dat de sterke jerken... altijd Bob Sietse Broersma kan in ieder geval geen kant uit. Als hij nou draait, dan draait hij in het ongevaarlijk. Ja, het dorp Jester Maar, die heeft er eigenlijk al te pakken. Hè? Ja. Ja, en die is er al heger als en hij is al naar voren. En die zit in de vuile wien. Ja. Dus daar wil je eigenlijk net zitten. Nee. Maar het dorp Jestermaar zou misschien wel verder draaien kennen. Maar voor mij zit er ook weer een schip achter dat hij daar net rond te verrijdt. Hier hebben we een prachtige hoezichtskandidaat. Zie ik al dat er bij skippen een orenslag zitten. Slagmootje. Ja. Prachtige beelden. Hier even het oerzicht. Jestermaar rent wel hut, maar juist gewoon dat hij mooi een knik in is gehoord. Ik ben benieuwd naar de snelheid ervan. Eens even zien. Dat kan ik zo gauw net even weer rondpakken. Maar je zorgt in ieder geval wel dat het nog wist hier. Ja, deviatie giet je prachtig mooi erop beeld. Hè? Ja. Die zit er ik best bij. Wat denk je over qua inkracht? Ik denk dat we nou de traaien worden te pakken hebben. Ja, nee, prachtig. Dat kan ik zien. Dus de man die het kozen heeft voor de midwaardvakken, die winnen zeker in het voordeel. Nou. Ja. En zoals dat het hele veld nou draait, Jester Maar ging als eerste. Pieter Jelles wil blijkbaar toch bij hem in de buurt blijven. En Sietse Broersma denkt ik ben maar die man mooi. Dat is mooi boven zijn schip. Ja. Hier de jonge Jan en Makkem. Waarvan ik het idee heb dat Makkem iets sneller rent. Die informatie hebben we momenteel niet beschikbaar van de track and trace. Of krijg wel. Ja, het wordt even opnieuw even opstarten van u. Ik heb dat ik weer even mooi nemen voor hem. Hier, de Striedberg. Prachtig mooi beeld. Ja, schitterend. Ja, dit was graag, hè, dat de schip... Er komen wel wat vlaagjes die het zelfs al richting de fjouwer gaan. Ja, ik. En er komen wel wat lietse kopjes op. Ja, die hebben... Dus daar gaan we best in. Redbad, nevens mij, onder het model te zien. Ja. Het schip is gebouwd bij Bronsma in Friendshit. En het van de familie Walster geweest, die heeft juist direct al even de hand. Ja. Willem Timmer heeft nog Skofka-eigenaar geweest. Krekker Sietse Broersma, net een beetje slimmer, met een casco van Willem Timmer. En wat hebben we hier? De Vrije Fresena, nevens mij.
En we draaien even mooi naar de andere kant van het veld. En hier Makkum. Hiltjebaas. Die had al weer Oestaki. Ja. En die krijgt al steeds wat meer gangen. Ik heb een mooi mooisje, maar die had een vrije, die kan een ideale slagermooitje, want die had in principe had hij net in voor hem. Maar ik heb het idee dat de kaart nou toch weer even op nijschollen binnen in dit cruisedrakje. Want er gebeurt van alles. Ja, de short in één keer van de strieber. Ja. Voor een sterke Jerke langs en die gaat ik voor Sietse Boersma langs. En die schip erin, dat vind ik wel frappant. Allebei de eigenlijk lieke hut. Nou, de sterke Jerke iets harder. Maar ik kwam om met die schip natuurlijk om weer. Hè. Ja. Mooi de prachtige boeten van laatschepen. Ja. Ja, ze hebben er mooi in. Ja, zeker weten. Zat ik het nou schinken, is dat is de Iltjebaas eigenlijk nog steeds voor. En ik heb het idee dat de vrouw Jansje er misschien toch wat dichterbij komt is. Die heeft wel wat meer staan. Ja, die rent hut momenteel. En juist zou Jelles ik al. Ik hoor hegen hut. Nou, dat ja. Ja, die gaat nou ook al bijna 13 kilometer te pakken. Ja, 14 al hier. Ja. 14 kilometer per uur. Wil dat Iltjebaas nou dik 11 kilometer heeft. Ja. Nou, dat kan je krijgt bij de tonnen een hele over scheepslengte kan je dat schelen, hè? Zo snelheid is natuurlijk super, maar je moet een beetje hechter varen. Want het zit er wat tussenin. Dat is de clue van hoeveel meter we ook mooitje en hoe snel ik wil varen. Maar maak hem hier alweer door de wien. Hij gaat nou in zijn bakboordslag. En dan is daar nog een lietstukje ophelling, denk ik. Ja, daarachter draait ze iets een boordsmaak weer. Ja, prachtig. Ja, je zit wel wat in. Je wordt een soort spaart met een man. Ja. Ik ben heel benieuwd hoe het daar bij de Boppenboei komt. Want ik het idee dat ze wat dichter bij elkaar zitten in ieder geval. Ja. Zoals je... Ja, de vrouwen Jansje. Ja, maar vrouwen, hier Makkum moet ik nog een aardig handje ophellen. En de vrouw Jansje, die komt er natuurlijk ook om. En ik weet net dat de vrouw Jansje die boei wel om kent. Ja, staat het nou liek het wel. Ja, dat beeld wel. Maar betrekkend race is dat een beetje les. Ja, staat het nou liek het, heeft hij daar wat over. Maar het is... De kraap, ik denk dat ze aardig tegen bij me in de buurt komen. Ja. Tjeukens, jongen, dit is spannend. De vrouw Jansje die gaat al extra heeg varen. Ja. Dat Iltjebaas makkelijk vrij draagt. En bij de bovenste tonnen. Prachtig, schön. Dan kan je met Tuzikbaasje in. De Grauwse Scootje Emanuel en de vrouw Jansje. Die houden een heel soort hechtoer om maar te voorkomen dat ze in een probleem komen. Ja, want de Makkum er mooi hun door de wind dwingen. Maar precies. Ik denk, ze kunnen misschien niet nog wel verdelen, jong. Nou, nee. Nou ja. Het is me krek wat voor keuze. Jij was gewoon op een boord, maar van mij gaat het er gewoon van langs. Dat denk ik. Dat denk ik. En dit wordt spannend, jongens. Prachtig, net zo. Ja. Maak hem die draait al. Ja. Ik ken hem een draaitje. Nee, dat heb ik helemaal geen nut. Nee, maar ik bedoel zo van, in dit zo van, als het nou kiele is, maar dit is knaps is. Ja, want hier een mooi voorsprongje. Ja. Goh, wat dit dat schip snel rond is. Ja, Must is jong. Hoe die er nou is de eerste, Iltjebaas is het tweede. Hoe die er nou terugbroest, jong. Hey, ja. Dat is... Ja, prachtig. Ja. Hoe cool al gekregen, zo. Daarom houdt het me wat heger. Ja. Emmanuel is nou als trainer om te tonen. Nou, daarom wil Klaas Couperus begin ik trossen. Ik heb wel denken van ja, ik met die vrouw Jansje moet ik vertjaaien. Maar als hij hem daar te volop fixeert hier, die Emanuel eerste lijn. Ja, precies. Dus dan... dat is de ene de dood, anders brood. Ja. En wat wel heel erg mooi is, dat we nou direct een kopgroepje hebben, wat dicht bij elkaar zit. Het is een spannende wedstrijd, Walter. Ja, prachtig. Het is prachtig mooi. Er gebeurt heel veel. Ja,
Zit meer in dan Juster. De heren staan dus je rug op een holle, Erik. Dat valt net mooi. Nee, maar ook kom ik met prachtige situaties. Musjes en jong. Je bij die boppenboei. Jimte die laat je prachtig. Ja, die man die... maar hoe staat bij me hoe dat maar dat schip uitkomt dat wat je stuurboot komt. Ja, die had ik weer flink rond te houden. Ja. Het bloedlink om daar om te komen. Dat is een jonge Jan. Ja, die kan dat. Maar die bruiste verdel. Ja. En hij kan ook bij een knik in de schoot varen. Ja, klopt. Dan zocht ik wel een radar ook. Hè. Die had ik heel volle inbouwd. Ja. En daar draait hij Jimte, Koopmans draait er al tussen. Ja, dat zijn veel meters die je daar de volle shield hebben. Ja, het de vrouwen Jansje of het niet. Ja. Dus je hebben inderdaad de jonge Jan en de deviatie van Jimte Koopmans. Dat die je komt een sterke Jerke, komt ik al bij die beeld. Dat vind ik knap, want die is nou naar het zondeplak om. Verwacht je ik. Nee, radar ook in dan een krek voor worden. Oh nee, toch? Ja, die is zeg. Ja, radar ook in wel voor. Ja. Dus dan is de sterke Jerk in ieder geval wat omheen gelopen. Ja. Je hebt hier een mooie slag maken. En die had ik de rond te krijgen dat hij dat... de slag maken naar je muidentaar, zeg maar. Hè? De Marien. Ja. Ik vind ook wel een sterke Jerk als ja. De strijdber, die komt dan om mijn boei. Die had ik een soort rond te houden. Want hier ben ik nog de schippen die nou om mijn boei gaan. Ja, dat ken ik makkelijk, hè. Maar de zus dat die bakboordschippen toch beziekje om bij die stuurbootschip te komen. Hier Alfred van der Pol. Bruist er ik terug. Komt op bakboord hongen. Maar ik denk wel dat je hem direct omheen draait. En daar hebben we Esther maar. Nou gaat de Grietje Obers, die is er ondertussen. Ik kom heen als nieuwende. Het ik een plakje van hen. Zie je de Ora uit Lambora? Ja. En de Redbad, dat ben toch al een beetje schippen die het slachtoffer binnen van de sterke Jerke die een opmars naar voren maken heeft. Het dorpsjester maar, die komt nou met tonen in de 12e. Ja, die is eigenlijk een beetje in het... Ja, die net volle fruit schade net. Nee. Het wel onval, maar het dan net volle... Ja, maar Walter, dat is juist op een gegeven moment dat die schip nou gewoon weer binnen. Hè? Van, als je de vrijheid hebben om te draaien, krijg je de vrije wien. Ja. We hebben weer een mevrouwtje Meijer aan boord hier. Je wordt hard werken. De loerte wordt kleerlijn. Op dat prachtige piepse scootje van haar. De jonge Jasper. Ja, het nummer 3. Ja. We zeggen altijd, dat zit ik zelf altijd. Ik vind dat altijd een heel soort hebben van de Snekerpan qua model. Hè? Dat, prachtig. Hele mooie schepen. Ja. Dan moet je van de week al aan horen. Hoe hebben ze zo mooi bouwen kunnen. Maar de technische beperkingen die ze toen hier. Nou, hier even het beeld van achteren. De sterke Jerke is gretig. En die gaat wat omheen. En ja. Jimper die gaat de gijpen, zo staat. Die denkt van ik wil direct al proberen wat vrijheid te krijgen van achter. Oh, hij wil wat naar de andere kant van het veld daar. Ja, en dat er net een volle oud direct wordt door de rest. Nee. Want sterke Jerke probeert dat wel wat bij het schip niet vorm lezen. Dat is in ieder geval de radar. Natuurlijk zijn dat het voorste ploegje dat die gaat weer richting de Muidenton of zeg maar richting de tonnen die het dichtst naar zee looit. Ja, richting Noord-Holland. Ja. Dan ben ik benieuwd wat de keuzes aasten binnen. Ja. Het is dus niet alleen een kwestie van wat is de beste slag, maar ik van hoe heb ik het minste lijst van een oor. Nou, dat is van de achtervolgers. Ik zou dat er bij Grutte Pier, die had de gaffel, of er is iets mooi, want ik zou dat de piek heel erg naar beneden vallen is. Ja. Dus dat liep het heel nuver. Ja, hij heeft hele achterliek klappert. Dus ik denk dat er wat afschade aan de lier is. Hè, dat het piekval er ook klapt is of zo. Dat is het beste. Ook als je een hechterzielen. Nee, het hele achterliek is klappert, jong. Ja. Er zit een hele vouw in natuurlijk. Dus ik weet net dat ze er maar bezig zijn om het te kunnen repareren. Of het blok of het tosk van de lierhouw. Ja. Ken ik. De paal zit vast. Ja. Dat kennen alle van die rottige dingen. Ja, want die hier natuurlijk ik dan net in de rijtje hand. Nee, klopt. Dat hier we dan net hand. Jonge jaar, dat is wel heel erg. Tredje om betonnen en de vrouw Christina als vierde. Ja, die er nou ook omheen en dan gaat het hele veld weer onder een dag. Alledig.
Dat is dus die nummer 15. Ja. De Grote Pier. Zonde. Ja, dat is wat nog aan. Die jongens zijn op een gegeven moment nog dat ze een tuigen een beetje knap bijzetten Ja. kunnen. Kun je net voor schade. Nee. Nou, ze geven mooi bij het Windsedel. En we gingen hier even naar het kampgroepje daar. Met de drone. Vrouwen Jansje. Ja, die Die wat oud dekt. Hè? Toch Klaas Couperus. Ja, die zit hem helemaal in. Ja. Het zit allemaal nog dicht bij elkaar. En daar kan Emanuel wel van profiteren. Hè? Die. Ja. Zo, ik ben al, ben al met de ronding bezig van het ononder. Ja. Zo, dan gaat er al. Ja, daar is hij alweer. En Jilles kiest nog ik voor de slag naar Noord-Holland. Hè? Richting Medeblik. Klaas Couperus trouwens, ik. Ja, die denk ik van ik wil... hun adviseur zal wel jongen hebben van jongens, blijkbaar is het dit. Ja. En Emanuel nog precies hetzelfde. Hè, die pakt hem ik... misschien alle keer... Klaas Couperus probeerde voor het gat nog wat dichter te krijgen, hè? Dat hij niet in de vuile wind komt, maar... Lloyd nog een iets gaatje, ik weet. En dat Emanuel dat ik wat meer... Ja, het zou mij bijna het hier tegen kniepen ken. Ja, die weer. Zo, die giet op krek wat beter onder dan op deze Klaas Couperus. Staat die? Dan laat die krek weer even buiten, die vuile wien van Klaas Couperus. Klaas Couperus probeert hem natuurlijk wel een beetje omheen te kniepen, dat hij hem weer eronder krijgt. Ja, maar het is juist wel dat de Grausters een beetje heger lezen en niet in een vuile wien. Maar die hebben natuurlijk ja, de boeironding beter die en heb ik meer tijd handen voor. Maar die hebben er een baat bij, want die willen natuurlijk niet net waarom zakje. Nou, ze hebben nog een kopgroepje. Wat vooruit op het peloton, om zo maar te zeggen. Nou, we hebben de Windel. Sietse Broersma. Als een prachtige piefste scootje. Heel fijn, beliend skip. En ik altijd knap dat hij bij het skip altijd nog handhaven kan in de A-klasse. Het er altijd wel een paar goede dagen bij. Dus ik heb nog wel wat van verwacht van een weekend. Ik denk dat de deviatie richting de boei gaat. En ik denk niet dat de deviatie de slag richting Noord-Holland is. Maar de jonge Jan? Ja, jonge Jan gaat richting Staven. Ja. We hebben een hele mooie boeieronding hier van Jim de Koopmans. Als je die jongens hebben op tijd, hij neemt 12 scheepslengtes rond. Dat hij dicht bij de boeidel kan en die jongens hebben schoten al om. Perfect. Ja, ik denk dat het een hele mooie ronding is. Ze zijn al wel bezig geweest. De Grote Pier die zielt nog steeds. Ja, oh ja. En al vlak bij de Windel. Ja. De oude hellers, ik weet niet of ze nog maar een wedstrijd mooi doen, maar... De streetbar is het in de meest, dat ik het station. Bij de Grote Pier. Oh, dan is het misschien wat verst doen. Ja. Ja. Dus er is, ze zijn wel bezig om proberen om terug te kennen van haar. Ja. Ondertussen zo weet dat we streetbar bij deze boei geweest is. Pieter Jilles komt dan ook mooi, maar de sterke Jerke. En dan komt dan ook haast een... Dat zal ik een beetje openzwijzen. Ja, ze willen alle keer de tonen in. Ja, ze willen al je zee op. Ja, zo de... En ik ga in de shuttle... Hele, die doet het nou. Ja. Er komt nog in, dat is net. Nee. Hij heeft 4 letter schoot doen en liet 4 groot gat. En die ben eigenlijk nog wel mooi, omdat hij in de vuile mine van de voorliggende schippen zitten. Ja, en ook een paar die kiezen voor de jongens stammen aan de andere kant. Ja, want onze bloed maar kniepen, maar dat ploegje, dan komt het dan uit. Dus en de mine ziekje van de rompen. En je kan ik direct nooit de toon hoe sta ik in, dan heb je wel iets beetje lichter verlies, maar dan kan je nog steeds wel de kant van de markt kiezen. Ja. De Grote Pier lijkt inderdaad een stikje achter. Dat ben we net van een band. Nou ja, we zullen met de straks naar de wedstrijd première wat er precies zo nog aan. Ja, sneuwe bak. Ja, dit word je net. Nee. Daar ben je net het hele vaste seizoen voor bezig. Nee, dat is maar in het vaste seizoen krijg ik wel van langs vanzelf. Hè? Als je zo'n volle kaas erop staan en dan elke keer die klappen erop. Ja, maar Walter, dat is zo zelf ook mooi maken dat die meester als een Lucifer zoutje jou knapte. Ja, dat is onvoorstelbaar. Dat giet in een oogwenk. Ja.
Hier, prachtige beelden. Hoe de skip met erin hingen. Just ik dat er steeds meer koppen op de golven komen. Ja. Dat is natuurlijk mooi, want zoals je weer de goed zit lauws te varen. Vol. En het water krijgt niet in de gangboord. Nee, perfect. En Klaas Couperus is waarschijnlijk door de wind gegaan. En Jelle zal het toch hebben ook, Klaas. Ik ben maar even wat bij die in de buurt blijven. Zien dat je afstand wat groter krijgen kan. Ja, jong. Moest je zien hoe dat spul er ook gaat. Prachtig, jongens. Prachtig. Deze beelden willen we graag hebben. Nou, ik wil zeggen, dit waren willen we graag hebben. Ja. De beelden prima, hè, maar dit waren willen we graag hebben. Ja. Zien ook echt het verschil goed zien. In het midden hier de vrouw Jansje. Ik denk dat hij een 2 escapeslengtes heger loopt als de makkamers. Ja. Ja, prachtig is het. Ja. Ze hebben alweer de vakken voor bij de Grote Pier. Dus ja, maar varen ze wat terug. Ze hebben het wiest en die. Het wiest en het zuil ziet er wel goed op. De piek die ziet waar ze aan het wijzen moet. Nou, ik ben heel benieuwd. Wat ja, dat is of de pol in eraf valt, ken ik. Hè, dat er dan helemaal in de teasing komt, dat de spanning eraf komt. Ja. Je hebt prachtige beelden. Hier bij de vrouwen Jantje. Ja, iedereen is een stoombal erin. Hè? Heb ik gang er weer in. Ja, zeker. Als een cool. Ze stouwen weer naar de Boppenboei bij de ingang van de Oude Haven. Nou, we kennen de snelheid net meer, Jan, want trekker 3 die is verster hoor. Ja. De schipning in blijkbaar zo hard, Walter, dat het net erbij te houden. Dus, kijk als de rode flitser. Ja. Eerst uit de rode flitser, dat heb je meer te kennen. Kijk, die reden dat de vrouw Jantje, dat die ik een beetje heger zielen ken als de makkamer. Ja. En trekker Trace wordt even dat naar je opstarten, dus misschien dat we aanstaan even iets. Daar iets op kennen ze wel leuk, hè? Over de snelheden. Maar just nou, zeker met het oerzichtsplaatsje, dat de vrouw Jantje een paar graden heger sturen kan en dat de snelheid eigenlijk gelijk is. Ja. Maar hij pakt op zijn rak weer even wat meters mooi. Ja, zo dat kost nou. En hij zit in dezelfde slag als Klaas Couperus. Ja. Als Klaas dan als denkt van nou, ik ga toch weer een bakboordslag met de hand. Dat is als je eerlijk gaat, jongen, ik draai een mooie boppen die. Ja. Daar komt ze net bij me. Maar dat vind ik wel leuk van Jelles. Ja, Jelles hij draait gewoon. Hij denkt van ik vaar mijn eigen race. Ik ken die tonnen, ik wil gewoon de kuts boven de mogelijke route naar de Heese tonnen. Ja. En dan maak ik hem eruit uiteraard ik mooi. Want ja, die krijgt dan vrije wien. Ja, die denkt net van nou, ik moet maar wat meer meters maar uitzien. Die wil ik zo tegen mogelijk ja. tonnen daar. Wat krijg boven die zuil. Nou, als natuurlijk de baas zei, is het natuurlijk slim om een beetje rond de oer te houden. Want als je hem gunstig krijgt, dan kan je hem mooi pakken. Dan kan je het op zijn roepen. Ons heeft niks meer hoor. Het ziet geen meter te volle als het op deze manier doet. Nou, dan wordt je in Jelles vaart. Ja. Maar ik denk dat ik wil bij dat je een hard jappie vaart hebben. Dus, ja, heb ik wel vaart, ja. Jelles natuurlijk krijgen zij als jongen altijd al mooi. En een bak van ervaring. Hier, een mooie situatie. Een rade roek. En de go van. En de grietje open. Stuurboord, bakboord. En zat het zal het wij het zou in kennen. Giert de grietje open daarachter de hel. Ja. Dan is het tof bij elkaar in de buurt komen. Ja. De grietje open krijgt dan ook even een best. Oh, ja, dat is dat zwart aan de hege kant ik al helemaal erbij hing. Hè, dat scheelt dan ik weer 200-300 kilo. Hè, dat je dat dan helpt om hem wat ruchter te houden. Ja. En dan probeer je dat bovenste zwart maar de krek boven verder te houden. En dat je auto krijgt weer wat meer stabiliteit. Dan kan je krek weer per kilo meer mooi pakken. En dan kan je krek wat meer in de vlagen. Dan kan je dat mooi sturen om een skip als zijn rug mogelijk wat verder te houden. Ja. Ik weet dat de Grietje Obers dat een aantal jaren waarom toch een van de zwiddere schepen van de vloot weer.
Maar de man had de laatste periode het spul toch aardig aanpassen. En dat ze toch weer op, nee, hier hebben we de go even. We hebben het roer en we krijgen ook even. Jongens, het werd er al een balloeken staan, jongen. Dus je zit er een avond in het water. Dat is een beste vlaag geweest. Ja, prachtige beeld. Ja. We zullen al dat... Ja, de vrouwen Jantjes. Vrouwen Jantjes, die er wel met tonnen in kadetterd is. Ja, en hij had toch wat afstand genomen van Klaas Couperus. Dat hele veld wordt natuurlijk wat uitbekollutsen. Ja. Ik ben aan zijn beneden bij de boppenboei of we in het middenveld nog wat wisseling hand. Hè? Ik heb het idee dat Klaas Couperus een beetje een gotje maken heeft. Maar Emanuel, die er aankomt. Op stuurboord, hè? Ja. Sorry, dus de gotjes toch ook wel wat groter worden. Dus, maar ik heb wel het idee dat Emanuel nog minder rond. Ja. Tjö, hier nog even een mooie shot van de Grietje Opus. Ja, een aantal jaren waarom we Hudde Wien. Hier is echt een soort macht mooi het schip. Maar door het schip wat lichter maken is het toch in de balans anders worden. Zou ik het eigenlijk zeggen. Maak hem toch weer om te beginnen. Die begint ik al langzaam te vallen. Ja. Bakken gaat naar de spreader. Nou, dat is al haast de Ebenhazer. Die komt je nou over stuurbeton brand naar de boppenboei. De skippen die je een beetje aan de linkerkant hebben, die moeten nog een keer een slag ophellen. Die het wakker draaien. Die heeft een prachtig mooi vol. Die doet hetzelfde wat naar beneden, want die shot wel dat er niks rond komt. Ja. Dus dan kan er elke meter en elke snelheid die er heeft, kan er eruit persen. Nou, ze kunnen in ieder geval maar een knikje naar de scoort. En dan krijg ik nog even een extra gang om naar die spreader te gaan. Ja, die hebben ook een mooi gaatje nou. Ja. Want de rest die is nog... hier kom ik weer wat schip, man. Sterke Jerken, die komt ik bij het beeld die varen, zeg maar. Ja. En die laat kijk maar wat heger. Knipt ik wat dichter naar de ton. Die rint ik verhit de hut. Als dat werkelijk is, maar het schip wat onderluidt. Dat is die jonge Jan, volgens mij. Ja. Rustig, Jan. Just gewoon op het eigen dat snel rent. Plat. Jonge Jan die probeert het heger te zien. Sterke Jerken die zielt wat meer op snelheid. Dat is, maar de sterke Jerken probeert misschien wel een beetje bij hem in de buurt te komen. Ja. Dat hij niet dat je hem klem zet. Hè? Dat de sterke Jerken bepaalt wanneer het draait wordt. Want die jonge Jan kan nog niet draaien. Nee. Dan draait je in het oefenvaringsgebied van de sterke Jerken. Ja. Dus hij moet even geduld hebben. Nou, dat vind ik knap. Ja. Die man met van nu de achterrijden door het vierde plak zielt. Dit is klas, heer. Ja, hij komt best de slag gewoon weer. Goh. Vrij draaien en gang. Gas erop. Hè? En die jonge Jan die het mooi synchroon mooi draait. Die had ik denk van ik moet dat wat ik zeg, dus het kan allemaal naar die tonattack in. Ja. En dan komt daar de streetbaron, de man van Driels. Ja. Die jongens uit Driels, met schip zonder roer als wapen. En Jimte zit er vlak achter, zo staat die. Ja. Dat kan nou een mooie street worden. Ja, dat is. Als ik zeg wat sterke Jerken nou ophellen heeft, dan kent dan ben je Emanuel met Rick ontdekken. Ja. Nou, dit is nog net u niet. Nee, zeker niet. Er is een soort actie. Ja. Hier bij de spreader nou de streetber. En hier heb de koopmans ondertussen binnen bij de perrorenschepen die twee bakbootschepen naar de boei. En dat zou Jester Marbezen die het helemaal rug zit. Die wachten even mij een beetje aan van wat die bij de orenschepen doen. Ja, die moet eerst beginnen. Ja. Zo je hebt de koopmans nou Sander terug. Als achtste nou de Grietje Opus. Ja, en dan... nog weer een plakje ophellen, hè? Ja, wie een duel. Duel ja. Zet toch weer een plakje op. Ja. Hier de Grietje Opus even in beeld. Nou, een jongen, de Raad Roek. Ja, Simon Kalsbeek. Ja. Die doet het prachtig. Ja, jongens, die best maar het schip. Ja. Maar zien hij die koe ik altijd goed met het schip weer te futten. Het is natuurlijk ook een keer kampioen geweest toen dat schip nog van Jan de Boer weer. Hè? Ja. Die had het wakker kampioen geweest. Ja. De zielmaker uit Akkeren. Ja, dat was toen de Boerzuil. Die binnen. Ja. Die binnen net meer. Nee, dat was een prachtig spul. Vakman. Ja. Daar kan je met diep respect voor hebben.
En Jester maar op het ziende plak. Nog een plakje, een helft van mij. Die wie 11 volgens mij. Oké, dan heeft hij een plakje ophellen. Ja. Want Grietje Opens, wie en nevens maar de redbad, heb ik een plakje ophellen. Ja, die klappert wel, die de achterliek zit. Ja. Kijk, wij zijn altijd uur, misschien. Ik ken soms ik wat tussen de soilatten. Altijd nou, van 10 komt er wat meer leven in. Hè? Ja. Of ze het onderliek zo strak dat er wat vervorming in natuurlijk. Dat ken ik, ja. Nou, hier hebben ze iets broers maar. Die krijgen nog een stuurboot-bakboot situatie, had ik het zo bezocht. Nou zal het mij bijna altijd schipper, nee, dat is de jonge Jas. Nee, dat is de vrouw Christina. Ja. Het idee dat ik een tretje, ja, dan ben we natuurlijk ook alweer. Ja, tretje de vrouw Christina is een plakje omheen gekomen. En de jonge Jasper, die had de protestwagen er steeds zien. Volgens mij, die krijg ik op dit plak, want dan kunnen we aanstaan alleen nog de jongens van de Grote Pier nog verwacht zien. Ja, ik weet dat het, ja, het zo direct. Nou is iedereen weer in het verder wiens raak. Ja, die moet nog de loer te steken direct. Dus ja, wie het snelste doet. Met zijn moer gooien. Was het erop haren. Zullen zorgen dat vrouw Christina de fokker al in heeft. Nou, dat doen ze goed. Ja. Maar de jonge Jasper die wacht op even. Die doet het nou ook daar. Die ben krijg even later. Ja. Zo, nog heeft het ook al over de hoer. Ja. De Grote Pier er ondertussen ik. Ik vind dit altijd, met haast maar even zien dat ik de ontsluiting bij het veld hebben. Lou, hij is ook jonge Jasper zit bij het protest, hè? Nee, dat heb ik dit de mooi krijgen. Maar het heeft vast wat met de situatie te mooi zien dat ze op de boei zit. Dat denk ik. Ja. Wat mij voor de hand ligt, want ze had ik net een hondje draait, is dat er een stuurbootschip onkwam en dat ze daar de romp erin verkregen heeft en daar terug de boei eruit. Dat denk ik. Maar we moeten het straks maar even uitzieken. En onze harkers die krijgen die informatie nog. Jazeker. Daar komen we op terug. Hè, ja, precies. Dan komen we erop terug. Maar het moet bij de eerste poppenboei gebeurd zijn. Ja. Nou, ja, de vrouwen Jantje zit er weer in het... Het juist dat die voorsprong hier bij de Wiendel een heel lang uitbouwd heeft. Ja. Die jongens hebben nergens wat bij nodig. Die zielen gewoon op gang en knik in de schoot en hartstikke idee. Maar ik wil het idee, de koppen, als we hier even de buurtje, dus dat de koppen mooi op goal staan. Dus die winkelaars jouwer heb ik al te pakken. Hè? Dan begint hij al wat naar de 4 staat te roepen. Nou, dat is prima. Dat met de skippers ik prima handelen kennen. Mooi maar de grote A. Ja. Deze wien is misschien voor de Lietse A. Dan waren het misschien wat te krobbelig. Ja, dat is ik les. Hier gaat hij maar wel. Ja. Die zit nooit mooi stevig op de tredderplak. Ja. En niet het idee dat sterke jerken er volle dichter bij komen is. Ik wil vergelijkbare schepen qua maten. Hè? Ja. Nou, hier we het van tevoren al even doen. Je hebt iets dat ook in het Janna Walster SKS goed geweest. Ja. En in de tijd van dat Pieter Brouwer, de huid van Sietse en Harmen, dat ieder van Janna Walter opzielde. En dan vooral op alleen maar weer dat schip net te bezielen. Het liep wel, als hij het wetter van de Lemste boeien roekte, dat schip dan in die tijd vleugels kreeg. Nou, Marijn Alsthoorn heeft er nevens mij een keer kampioen geweest. Ja, zeker. Jongen de ziel, dat ik hartstikke best mooi. Dus zo nou dat de Grote Pier alweer de aansluiting wat krijgt. Ja. Dus dat blijkbaar het probleem toch oplossen kan. En dus juist denk dat die enorme fok die ze ervoor hebben, dat die goed vol zit, dat die goed druk heeft. Ja. De Streetber, die heeft die fok natuurlijk al wat naar de andere kant zetten. Voor de draaien, voor de boeien. Ja. Probeerde die had ik wel wat rondom, die tonnen kan mooi aansnijden. Ja.
Grote pier. Die gaat er nou prachtig mooi omheen. Ja, die gaat de sterke erken. Ja. En die pakt de hoortonnen. Ja. Die denkt van, oh, let mij, ik wil wat oors proberen. Ik wil in de aanval. Ik vind dat is wel een heel goed katval. Ja, ja. De eerste keer tussen. Je hebt de tonnen rond, ik was beter al. Grietje Opens kiest ik voor deze tonnen. Nou, dan hebben we de man van eerste mark alweer. Het zou mij bijna even die aasten van gaan, want staat 10 nou varen, lezen ze voor boord aan boord mooi, de Raderhoek. Ja, dat de krapjes, ja. Ja. Die let hem nou wat vallen. Ja. Die in ieder geval achter. Ja, dan kan ik wel zeggen als ze voor de orenboei kiest. Dat ja. ik denk van... Zo de go die... ja. Go die gaat. Ja. Die gaat prachtig mooi die tonnen. Ja, dit is een is de tonnen. Ja, precies. Dit gaat prima. Ja. Vrouw Vrije Verzenen, die zal opwijzen naar de heeste tonnen. De Vrije Verzenen, nou... Zit hij nog wel in de uitslag? Of is dat zo die iets maar het protest uit te staan en mevrouwtje Meijer? Ja, ik denk het net, maar we zullen even zien direct, we hebben... Ja, we hebben hier even... nee, de Vrije Verzenen, die is verdwenen. Nee, verdomd. Ja, inderdaad, die hebben al een heel schoft in pensioen. Wat? Age Balstra. Verdwenen van de aardbodem. Oh, dan zal die wel het akkefietje maar... Ja, dat zou samen kennen. Dat hebben wij hier in de bank gekregen, dat hebben wij op Wilditje in. Nee, precies dan. Nee, dat ja. Zodat hij net die straatpunten die... die oorzaak... Ja. Ja, misschien inderdaad voor een kijkersvraag. Ja. Als we dat onder onze appen kennen van... Goh, waar is de Vrije Verzenen blauw? In ieder geval niet in het Westerveld. En we gaan weer op naar de... Bovenwindse tonnen, ja. Zit nog een paar onderin. Ik zie dat hier de jonge Jasper zien boeien rond de bank gaat. Ja. Hier een prachtige oerzichtsplaatsie. Vrouwtje gaat door de wind. Ja, vrouwtje gaat nou richting Staveren. Ja. Hier, ik werd Olvert van der Pol, denk ik. Flink had die jongens hier scoort nog en hem hutten. Ja, blijft ik wel wat worden, want ze ben ik al een paar hoekjes bezig. Hè? Ja, dat is ik zo. En wat langer blijft zitten dan het zo zelf achter hier. Nou, wat ik ook even dik zei, we zeggen om geef het een uur als jou wie een uur geen eerst schip naar Barrel op en door zijn proefronties. Ja. En dan gaat de wind eruit en dan moet wisselen worden en je moet de wikken en je moet de wegen. Oh, ja. En op les ben ik van het omhingen bij jonge spinazie eten, hè? Wat zei je? Met jonge spinazie, ja. Ja, nou dat. Ja, want het is juist wel dat het verrotten. Op een jonge Jasper wordt het onderliek van het zuil nog even wat vlakker maken, of dat er wat meer wind komt. Dat door de meesten, die maak je dan door de onderliegstrekker aan. Dan proberen ze de wind ietsje sneller uit het zuil worden. Dan moeten ze direct wat de rug erop varen. Nou, hier hebben we even een prachtig beeld van de sterke Jerke. Dus ja, die gaat ik hingen, dus dat zou toch gedaan. Ja. Als die bredere schippen al hingen, nou, er gebeurt er wat. Je kan op een gegeven moment zien dat de kopjes op een golven komen. Ja. We zitten nog in een windkracht sjouwer. En je bent in het beeld die twee scootjes met die witte turen. Dat binnen Ebenhuizer uit Grauw. En de sterke Jerke. De sterke Jerke probeert het bij hem in de buurt te komen. Ik denk, voor mij zou hij nog vrij draaien kennen. Maar er zit ook wat jachtjeboel in het Westerveld. Ik zie dat er al wat speedbootjes in gaan om dat even op te lossen. Hebben we hier die jonge Jan? Ik denk het haast wel. Ja, we hebben ook prachtig mooi hebben. Ja. Hebben we Jim weer in beeld met de deviatie. Ja, even een beeld van deze kant. Hier, hier hebben we die jonge Jan. Van een knobbelig Iselmar. De jonge Jan. Debutant, hè, dit hier. Ja, Bas Westerhof. Wat hartstikke best, zit er mooi bij. Nou, dat moet ik straks nog even zeggen. Ja. Het hoe dat zou tekenhand. Ja. En ik ga de man juist er even naar vragen. Een paar mannen geleden. Maar die wij kennen inderdaad voor Westerhof staan. Jonge Jan. Westerhof heeft ook prachtig in beeld. Dat schitterde de piepste scootjes. Wat je ziet, de maas vroeger bouwen litten. Hè. En die V ken ik staan voor Orge V. Nou, Orge heeft een Britse deal met Bas Westerhof waar komt. Hier, de vrouw en Jantje. Je moet dat die het schip wat ruchter hebben. Misschien dat er wat minder in.
Hier bij die boppenboei stiert. Maar die goed net zoveel meer. Wat denk je, Walter? Die het hartstikke mooi. Ja. Er zit mooi aan de stuurboord bij de boppenboei. Je meter het de volle zin staat te zien. Of zou je nou al iets slagje ophellen? Nee. Komen wel wat meer goal. Dus ze hebben sowieso krijgen voor een beetje meer de goal voor de kop. Hè? Ja. Hij moet er wel iets slagje, want het is volgens mij probeer ik dit maar een opstekker. Ja. Dat weet ik nog wel in de tijd dat ik stuurde op de Grietje Obers. Dat schip hier toen Saffel en Massa, als die bij de koers 2 scheepslengtes bij de Wien opjaaien. Wat doet het de Roos van Deken, maar het huidige blauw husterscootje in inslagen. Nee, oké. Maar heel mooi, even een opchitteren. Ja, dus just die oude stand dat is. Die is flink uitgebouwd. Ja. Dat kan ik eigenlijk wel zeggen. Net een volle ziel. Nee, nou zeker niet. Het is wel samen als je een opzitter hier de gangen wel even helemaal uit. Hè? Ja, die goal, die komen er iets meer in. Ja. Dan word je er net zo vol van deze dingen aan. Nee. Dan gaat die gang echt uit. Als je bij de spreader bent en dan heb je sowieso die jouw scheepslengtes al te pakken. Nou, maak hem mut zien, stuur op het slagje nog mooi zien. Je moet al iets handje ophellen. Dan wil ze als Staveren al in het Vaderwiense rak zit. Als je dat Walter op een gegeven moment even naar de t-shirt. Kwartier over 5. Nou, ik denk dat ze nog wel op de ziel letten. Jazeker, dat gaat ik wel mooi, hè? Ja. Mooi, dus we moeten er maar even erover. Ja, en wat ik een beetje nog een goed dien heb. Dat je van de dik in Starem gewoon een goed zicht hebt van de zijkant van het veld. Dat je zowel de onderton als de boppenton goed zien kan. Hè? Dat is wel helemaal fantastisch. We hebben hier als het ware Makkambaas, de Eeltjebaas. Ja. Hier trekken we het klapper van het achterliep. Maar we zien hier achter in het achterliep ik wat vingers. Maar het is wel lekker vlak, hè? Dus, dan loopt het model een beetje, ietsje eruit misschien. Ja. Ja, dat het echt lekker vlak is, dat je het wel mooi versjouwen kan, dat je net altijd scheef in. Ja. Het liefst wil je krijgt net dat water in gang moet hebben, want dat remmet ik maar houden. Het liep het mooi voor een foto, maar... Ja. Nou staat mij haast en beneden, hè, want dan gaat de street op het derde plakje, want dan maak maar luister ik nummer 1 en 2. Dat is nou correct. Zat Juster op een gegeven moment weer, die lijn er mooi aan je duurt. Ik denk dat de sterke Jerke het wankiet. Ken hij door de Wien? Ja, precies. Dat is de vraag, hè? Kan hij voor de Emanuel draaien? Denk ik wel. Het is wel verrip te knap dat die man vanuit achterin naar voren... onvoorstelbaar. Ja, en nou ik moet de just gewoon dat de schipper zo druk heeft. Ja. Maar kan hij draaien? Ik denk het wel. Ik denk het zo nou bijna op hetzelfde hichtel is het. Het is week de week, hè? Je zit weer in het onvaringsgebied. Nou, hij gaat wel. Ja, er zit wel weer een oorlogskepelenke tussen, dus dat ken ze wat. En er een mooi licht doekje op, hè? Je hebt een knisper in. Klapperoer, hè? Zelfs hier bij ons in de cabine. Ja. Dus dat is sterke Jerke, geweldig. Ja, geweldig. Een tweede positieschild. Dat is knap. Nou, Svossa, die heeft natuurlijk wat rondte, hè? En nou je eigen slagen wat kiezen kennen. Ja, het schip heeft gewoon in macht. Emanuel gaat er nou omheen. Ja. Hè, maar daarachter komt ik weer een... Ja, komt de volgende weer. De Emanuel de Sjerre. Dan is een sterke Erke een plakje omheen hier. Emanuel een plakje die achter. Maar die zit er nog steeds mooi bij. Want we zien gewoon dat het veld eigenlijk steeds wat verder uit elkaar lukt. De jonge Jan, zo, die debutant op 4e plak. Ja. We zijn juist er al, hè. Dat schip heeft ze bouwen litten. Ja. En dat het hem zelf rond verdienen alleen nog maar het prijs hield al. Met Jan en Jeltje Sietema en al de dag van leven komen. Daarna had het Jenna Wasser SKS-koets geweest. Dan komen de strijdbaarman, die komen er weer aan. Hè? Ja, strijdbaarman. Ondertussen ik al een schip met historie. Alle typen daar. Ja. Siepo, Siesling.
schip zelf is al jaren vast te varen van IFK's. Die man die vallen mooi op, mooi een prachtige kleur. Ja, ja. De man met prachtige shirtjes erin van een sponsor dit hier. Die ziet er keurig uit. Dan kan je ze oorlijk kennen. De deviatie die gaat nou door de wien. Ja. Nee, dat is wel krap. Ik heb het idee dat die strijdber ik wat bij dat ja. Waaierhoen is. Ja, klopt. De deviatie die nog wat in gevecht. Dus juist dat de skippen die nou mooi wat meer wien, wat oer hebben, dat die, dat die hun posities wat uitbouwen kunnen. Want ja, dit is ik best wel een groot gat wat er ook tussen zit. Zoals ik wil dat die hingen wat minder. Ja. Dan. Hier de grote pier. Het zou maar haast beneden hoe het schip uitkomt. Die hier door het akkefietsje maar een gavel. Dus wie is natuurlijk Steve Last, hè? De meesten wij kennen ergens de vrije Verzena vinden. Ja, hier hebben we mooi de deviatie. Die pakken de boppenboei. We kunnen misschien haast nog wat situaties krijgen met de skippen die hier op bakboord aankomen. Maar de skippen... Zoals ik wil, de twee skippen die nou binnenkomen, die nemen de tonnen wat krapper zeg maar. En die erachter komen, die houden er rekening mee dat ze wat heger aanhouden. Dan hebben we wat rond om hier te bouwen. Dus ik niet zo over, ik nou weer als nummer 8 trots Field heen. Die had ik al. Ja. Voor mij weer het hoentje waarom ik op dit plak. Ja, vele strijd, maar de deviatie. Ja. Dwarp Jestermar, plakje omheen, nou naar nummer 9. Pieter Hilles die had het wat drastischer gedaan, voor de achteruit. Maar het is juist die Jestermar dat het meer een tiger is. Hè? Dat hij op een gegeven moment steeds plakje takken, steeds bijsluipt. En, ook is het prachtig mooi zijn dat nou de radar ook er komt. Ja. En we zijn hoe vol dat die oren te heet zielen. Gigantisch. Om maar te hopen dat ze net door de wien huwen. En de radar ook die giet nou natuurlijk. Ja, als je nou jou dat schip deltjes, toch? Ja, in één keer dat de radar ook draait en in één keer... In één keer valt hij hem delf halen. Maar juist dat die grote pier, de Zuidkrek al, ja, die heeft in ieder geval wel draaien plakken in dit cruiserak pakt. Ja, geweldig. Ja, mooi voor die man. Dat is al van pech bij. Ja. Het is vrouwtje Meijer hier. Ja. Je hebt heel veel omheen stuwen, de extra meters maken om haar slagen oud mooi te kennen. Simon Kalsbeek dus als het ziende. Jonge Jasper als 11e. En de grote pier, draaien plakken omheen hier. Ja, geweldig. Ja. Dan zie je hè, van... Dat is waar ik wil, hè. Redbad op tredje. Halve van de bal. Nou, dan is er nummer 14 en dit is Sien Broerspa. Sietse Broerspa. Hey. Ik jij de Scott. Ja, het Fiederskip. Ja. We hebben al de dreg in beeld, het Fiederskip, de blauwe vlaggen. Dat betekent dan dat we aanst nog hier in cruiserak zielen. En dat bij de boppenboei dat derde schip van de baan hellen worden. Dat daar finished wordt. Ja. En dan hebben we toch tot nog daar een zeer boeiende wedstrijd met van alles gebeuren. Jonge Jasper is toch wel wat omheen gekomen, Grote Pier is wat omheen gekomen. En dat is toch een beetje dan ten koste van de vrouw Christina, de Oorlogslaboren en de Redbad gaan. Ja. En als ik het zou even gauw bezocht, ben dat ik de wat snellere schippen. Dat vind ik dan niet wel weer frappant. Het algemeen binnen langere schippen, of binnen bredere schippen. Vrouwtje Meijer die giet nog wat omheen. Ja. Die heeft nog net een loerte erin. Die had de loerte er wel in, maar die giet al wat omheen. En zelfs de man van de Roek, die hebben even de vlak van mij zelfs eruit hellen om eventjes omheen te kennen. Zo, de vrouwtje Meijer had hem er ik uithellen om heen te sturen, want ze willen... Ze bent al wat ontloeven, dat hele clubje. Ze willen binnen skiploeven daar, om de marathon te hebben. Ja. Nou, in ieder geval bepaalde ruggen te hebben. Alleen dat is natuurlijk nou...
Hij is er een gate in lezen, dus maar ze willen op die kant van de gate helien. Ja, de meesten door de zwudden omheen, hè, om wat minder weerstand te hebben. Al lietse dingetjes, dat telt natuurlijk. Ja. Hier de redbad. Toch de loert er weer even in. Vrouwtje Meijer, nou toch ik. Die ben toch ik met de loert bezig. Ik heb hier links een beeld, ik heb het chin. Het spul flabbert wat. Maar die ben ik bezig met de loert. Hier hebben we de streetbar. En ondertussen hebben we hier ook weer de jonge Jan. Die gaat richting Tieselmar. De sterke Jerke. En dit met dan Grauwwezen. De Emanuel. Ja, die kunnen we ze beide de slag naar het strand aan. Ja. Ja, en dan is er hier een kruisrakje omheen. En dan is finishje. Ja. Dus zoals nou de street bereiken, die zielt dan een beetje meer richting de kant van Staven. Ja. Ik denk dat die slag je direct ingeert. Want de kopgroep die luidt er natuurlijk al uit. De vrouwen Jansje, die hebben we nou al de schofje niet in beeldhand. Maar als er geen gekke ding gebeuren, dan pakken die de prijs uit. En de Eeltjebaas, mooi tweede plakje. Vrouwtje Meijer, die hebben we nog vol in beeld. Protestlagen er nog in. Nou, we moeten straks naar een uitzietje met dat dan weer. Fox die trouwens prachtig vol. Ze zijn hut ontwerpen om het al hier van elkaar te krijgen. Ik weet wat ze nou maar die extra stok onder de waan binnen. Ja, ze moeten de scoort drukken ze daarmee uit. Ja, nooit chokken. Ja. Dan hebben ze wat minder. De hoek wordt wat beter dan. Ja. Dan kan je wat maken, de vak op een bepaalde. Oh, monsieur jongen, hier gaat hij, hè? De vrouwen Jansje. En Makkem, die zag nevens mij hier helemaal rechts in beeld wezen. Het schipje wat door stuurboord deze kant uitkomt. En de vrouwen Jansje, dat zullen we dan als tweede schip. Het schip wat hier op bakboord luidt, wat door de buitenkant van het veld gaat. Ja. Of naar de buitenkant van het beeld gaat. Nou, en ik weet dat het Jilles nog verdediging heeft, of wat ik gewoon denk van, nou besluister ik glissen naar je voor, ik is afvallen macht. Ik gooi je maas op over de boeg en dan kan ik op stuurboord met een gonkje naar de fine staan. Staveren je door de wien. Valt weer vol. En zo was het een beetje van hoe vier dat ze er mutten. Ja, prachtig. Mooi erbij. Wat ik nou weer bijzonder vind. Die jongens hebben dat schip voelen. Maar het is op de werf van Kuper in Ichtenbregen is dat schip bouwd. En er zijn maar 3 schippen gebouwd. Maar 3 scootjes. Wil zat er bij Boeten verlaat, nou, een stuk of 20 of 30 binnen gebouwd. Maar de piep binnen een stuk of 15 gebouwd. Die geschikt binnen voor het wedstrijd. Ja. Je bent met 3 gebouwd. En van de werven heeft nog een soort vanzelf. Hè? Ja, van de werf. Maar drachten en snits. Ja. Ja. En die van de werven, die ben ik al je familie van elkaar. Ja. Dus, maar ik heb er een keer mooi Simon van der Meulen, de scootje-deskundige oerhand. Die zei hij zei de mooiste schepen binnen natuurlijk in Drachten gebouwd. En dat sommige schepen hebben dan ik weer kenmerken. Dan ben er bijvoorbeeld schepen die bouwd binnen bij Van der Werf. Zo werd dat in Trodewien. Ja. Ze halen je nog heel een klapkop. Ja, maak hem de ziel naar een orenboeg. Ja. Raakt het kerst nog gek. Ja. Maar de binnenlange wieksters, die herkenmerken van piepsters, en ik boetenverlaters, die kenmerken als piepsters is, dat ze op een gegeven moment minder dienen, dat ze minder drok winnen. Het personeel leren naar oren werven daar. Moderne ZZP'ers. Ja, nou ja. En volgens Simon van der Meulen is dat de reden dat sommige skippen weer bepaalde kenmerken hebben van werf dat ze net bouwd binnen. Dat is ook wel weer bijzonder.
richting Ja, joh. Kruisen, richting de hele tonen. Just gewoon dat er een power in het schip zit. Ja. Nou, had er geen gekke ding gebeuren. Pieter Jilles met Aast nog, Jilles met Aast nog even een inslag op Heli. En dan heeft hij zijn tweede dooiwinning te pakken. Die begint dit kampioenschap fantastisch. We maken een beetje wat rode wien gaan. Ja. Als je Machem draait dan Wossa, dat hij de vrije win heeft. Ik denk niet dat de sterke Erger erbij komen kan. Nee. Die gaat dan haast niet naar de finish staan. Er zit al een redelijk meters tussen. Ja. Maar daarachter zullen we, achter de sterke Erger, zullen we oer bakboord ik de Emanuel. Nou, die zal haast zijn vierde plak ik wel verzilver die wollen. En dat heeft al links, nog. we gaan op naar de finish. Ja. Prachtig. Hier, het... Ik heb voorzien dat er nooit wat meer sjouwen ligt. Ja. Hij shot net meer achterom. Nee. Gisteren is van hem net... het is nu gewoon... goos op een plankje en... ik weet bij hem van de Mol en toen stond mooi stil op de vrije voetbal dezelfde situatie. Hè? Vanuit de tweede positie naar de eerste positie te varen en steeds verder uitbouwen. Ja. En dat zullen we hier nou ook in de A-klasse. Hij is wel wat meer wieners wat wij hier van Mol. Ja. Maar dat vinden wij ook wel mooi, hè? Maar ze mooi er ook wat verdwaan. Ja, tuurlijk. Kom op, hè? Ja, dat zal jongen wel een... De Hans is wel even veel. Ja, jongens en jongen wel betieten bij het keer. Ja, dat is wel. Ja, Machem krijgt een beetje hun best. Misschien dat skip ging het er niet best in. Misschien de onderkant van de Machem dus ik tegen. Ja. Nou, de vrouwen Jansen zit in de laatste slag. Nou, hier een prachtig beeld. En ze geeft hun het wedstrijd op beloeken, ja. Rustig, ja. Beter dat je de spuigat nu. Ja, ze hebben even best hand. Heel ontspannen. Nou, commentator fietsen, die zullen we er achterop zetten. Gewoon al even heug. Ja, de man binnenrast. Ze slaan al op het dek. De tweede dooiwinning van de vrouwen Jansen. Verdomde krap. Heel mooi. Rustig, ja. Daar ben je. Ik denk dat ze dit raakt wat minder uitziel binnen dan het raakt ervoor. Als het zo is. Want de Machem die... Ja, dat idee heb ik. Ja, Machem met de wat rode wien, hè? Ja. Jongens hadden ze inmiddels gedacht hè, van jongens, we doen rustig gewoon en... Nee, zeker niet. Maar Machem heeft een goede slagen maken. Ja. Zo'n sterke Jerk komt er in links in. Ik al ontzettend. Hartstikke mooi van die man. Dat hier een mooie tweede plak Heli. Tuurlijk is het niet leuk als je... Het zwut, boven zijn zwuttel zit ik al wat hingen, hè, om wat stabiliteit mooi te gaan. Dus ik een iconische foto van dit schip dat ze hem dat ze het wedstrijdje in de roe gewoon hebben. Ja, knap, ja. Hartstikke mooi van die Makkemers. Ja. Het is ook sneu dat je van het eerste plakje uitdrukt wordt, maar in deze klas moet je blij wezen als je in de prijzen zetten. Denk je te Makkemer. We zien hier de vrouw en Jantje. Buiten even bij ons voorbij gelieden. Die sterke Jerko gewoon, de bruis voor de kop. Zit krijg maar even wat dichter naar de tonnen daar dan. Ja, die Makkemers door. Ja. Maar die heeft natuurlijk vrij draaien wel. Ja. Maar juist dat het best wel een oude, flinke afstand is. Ja. Het is niet zo dat het... dat die volle dichterbij komt is. Op een gegeven moment is de rekker wel uit, hè? Sorry. Nou, prachtig tweede plak. Dit is heel knap. Vanuit de achterhoorn, toch naar voren klauwen kan. Nou, dan heb je macht. Ja, zeker. Trots zetten. Ja. Wil dat van de buiten zorgen is dat de kop steeds dikker wordt hier op de Almen. Die neemt het jongen. Hij roept ze nog wel onder 5. Maar we hebben in ieder geval een prachtige wedstrijdje in Ken. Schitterend wedstrijdwetter. Eens even zien, dan komt de jonge Jan. Jonge Jan die doet ik best. Hè? Maar... Ja. Maar die krijgt nog een mooie vlaag nog. Ja.
Nou, er zit nou Pierre de Wien op een gegeven moment op his kop. Ja, zo is het wel. Hier, die jonge Jan. Een mooie shot nog even. Nou ja, voor een debutant met jongen word ik tevreden bij zo'n mooi vierde plak. Helemaal heel knap. Ja. Ja. Heel constant. En juist dat de man er heel veel iets bij binnen. Beheer het fluitje, misschien moet het schip even keurd worden. Ja. Want ik kan in situaties ontdekken dat ik denk van hé, dit hier even omgesmutten. En dan kan je me nou haasten als vijfde de streamer. Jongens, heb ik een degelijke wedstrijd. Steeds in voorhand. Ja, steeds in het voorhand zitten. Niet de kopgroep bedriegen kennen, maar wel steeds goed bijdraaien in het peloton. En juist ik dat er de man met een revies maar een vierde plakje. En maar juist ik gewoon dat er ontiegelijk kracht nou opkomen, hè? Dat nou de patroon zit. Dat deed Manuel hoor. Ja, die heeft dan toch een paar plakjes. Ja. Die heeft een paar plakjes zitten. Heren, Hooghiemstra. Ja. Maar zat die er met niet de grootste blij bij hun zegde plakje. Ja, dat wist ook wel Walter. Je moet toch proberen de eerste dagen zo min mogelijk punten te tellen. Ja. Hè? Dat je even wat rustiger binnenbed erop ging kennen. Precies. Want oors is het klauwen om het al geval te krijgen. Voor mij ging Bewaars even aan boord van bij Jelles Bandstra. Ik denk dat we... Of direct oerschakelen. Dat we haast even oerschakelen. Jelles Bandstra, ja. ook wenske. Vrouw Jantje, weer nummer 1 in de Grutte A. Dankjewel, dankjewel. Wat een wedstrijd wie dit. Want hoe kwam het nou eerst uit de start wij? Ja, volgens mij waren we vierde of vijfde uit de start. We gingen een beetje stuk om het ton. En we hebben hier op zich wel... En Johan roen ik mooi in het begin van de wedstrijd, toen we nog wat minder weer. Maar daarna hebben we een inhaalslag die bij de tweede cruise raakte. Dat ging zo mooi. Ja, want toen ging het net als eerst om de Bobbes te tonnen, dat scootje van Makkem, die Eeltje Baas. Wanneer toch dus dit keer mijn moment alles worden? Nou, het voordewiese raak ziet me heel erg naar de wind te zijn en toch van nou, met de Stubert stond en het meer op. Nou, toen koos Herre direct voor en op Hichten konden we niet toen pakken. En de verbinding die valt even een beetje fut. Ondertussen kunnen wij hem nog eventjes bijpraten van wat je bij de files gebeurt. Jestermar komt er aan. En die moet even een liedslagje op. Iets overpowered. Nu wil de hele wedstrijd zo spannend, denk ik. Door is wel de hele tijd nog een beetje een zenuw in de buik. Want wie net in één keer dienen. Nee, zeker net. We zeggen ik steeds achterom. En sterke Jerke ging ik heel hard. Hey! Ja, die ging ik echt heel hard, want die ziel van achter helemaal naar voren. Als we met z'n treden worden. En Makkem, ja, die houden ik steeds in de gaten. Dus, ja, sterke Jerke sprutsen, ze varen je nou nijs. Dus inderdaad heel nog van achterin naar een treddenplak. Ontzettend knap, dus zo is het al. Dat hast u dan wel in de gaten? Ja, we letten gewoon op het oren duggen. En dan kerst ik weer op anticiperen. En de wind die draaide een beetje. En ja, toen het wat harder begon te waaien, dan hingen wat moeite. Maar gelukkig ben we weer eerste worden. Geniet ervan, hartstikke mooi. Lukwenskik al hier, hè? Ja, en van u is natuurlijk gefeliciteerd, super, jongens. Super gefeliciteerd. Ja, met machtig zield. Ja. En wij hier kijk bij de finish ik nog even schot op schot bij de deviatie die als zonder er ook komen is. En die is er maar de zachtste. Ja. En zo'n situatie krijgen we nou haast. Mooi de Grutte Pier en de Grietje Opus. Wat een wedstrijd is. De Grutte Pier heeft de Grietje Opus naar pak. Ja, die Grutte Pier die is van Stiefles er toch weer helemaal opkomen. En dat is nog ten koste niet van de Grietje Opus. Maar Jester maar heb ik nog een paar plakjes gepakt. Ja. Ik zei het al, het is krijg een slupende tiger die steeds dichterbij kroept en zijn momenten pakt. Hè. Ja, knap ophellen. Ja, heel knap ophellen. Grietje Opus dan ziende. Wat 2 plakjes van hem. Ja, dat is dan wel weer spietig. Maar ja, als er mensen naar voren komen, dan gaan er wel mensen naar achter. Dat is... je draait een skip. Dat zou de rader ook wezen. Die gaat naar het Tonsita en die houdt die orenskip nog even een vuile wien. De redbad zit daarbij. En ziet zijn broers maar zitten krijgt Bob, die heeft er nog niet zoveel les van. Die kan er nog van profiteren. Ja. Want
De Wat in de roek vuile zet wien? hij bij de onderste schip nog even wat in de vuile wien. Ja, wie is er Vrouwtje nou Meijer aan dat. dit wordt ik weer een mooie foto vinden. Er gebeurt van alles, Walter. Ja, prachtig. Ja, dat moet je Vrouwtje zeggen, Meijer is die onderste. Ja. Die loopt op Ja, dat is die jonge Jasper. Dan staat mij beneden het hier maar dat tussen prikken kan. Want ziet zijn broers bij jou nog even de spoor. In ieder geval voor de redbad. Ja. Dat weer de jonge Jasper. Tolve. En nu komt ziet zijn broers maar. En dat de schibbe, schot op schot, man. Het is onvoorstelbaar. Dat is al lange tijd zien. Goh. Prachtig. Ja, dat die nog even. Ja. Mooie vinders weer dat nog even. Hè? Nou, dan is de wachtje nog op mevrouw Christina. En wij moeten daar eens even nemen met die... Protest. Best. Dan moeten wij haast even een uurtje met aangebasterde blauw is. Ja, ik denk dat dat waarschijnlijk mooi vrouwtje mooi. Ja, eieren te die maken heeft het al even hoor. Je hebt nou de protestvlagen er nevens het scherm net meer in. Oké. Dus- Die is dus zonder protestvlagen hoe de finish komen. Ja. Juist. Nou, de vrouw Christina helpt dan even een slagje op. VC. Vrouw Christina. Die nou rode wien. Ja, dit is natuurlijk het eerste hier dat het schip zielt en dan direct in de A-klasse. Op zich is het ook knap dat ze hem uitdraaien kunnen zonder en een oorsluiting hebben. Maar dat is natuurlijk zo, hè, van ik net hier van de breedste schepen. Niet volle mijn varen ken. En dames en heren, we komen haast nog even... bij hem op waarom. Dat we nog eventjes met Maaike even een korte nabespreking hebben. Wij nemen even een liedse pauze. En we komen haast bij hem waarom. Zeker. Tot zo. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Maak je die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot en met 8 augustus brengen wij het Scootse ziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen, in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Maak je het mooi, vanuit de kant, het wetter of wijstig best. Feel de street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.frl en onze social media. Op zoek naar de scheepswerf van Noord-Nederland? Welkom bij Multiship Holland. Vanuit Harlingen verzorgen we onderhoud, reparaties, refits, straalwerk en coatings voor een breed scala aan schepen. Van robuuste werkschepen tot exclusieve jachten. Dankzij onze moderne faciliteiten en een hefcapaciteit tot 100 ton kunnen we snel schakelen en efficiënt werken. Heeft uw schip vakmanschap nodig? Neem vandaag nog contact op of ontdek wat wij voor u kunnen betekenen via multishipholland.nl.
slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Alles onder één dak, dat is Campernet. Als dealer van Hymer, Carrado, Eriba en LMC vindt u bij ons een ruime keuze aan nieuwe en jong gebruikte campers. Maar ook voor onderhoud, reparaties en accessoires bent u van harte welkom. Zo heeft u alles voor uw camper onder één dak. Alles zien? Kom naar Drachten. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hegel Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Een tweede voor scootje Vrouwenjantje van Jilles Bandstra en zijn bemanning. Wat een wedstrijd hebben we hier gekregen. We moesten er even op wachten, maar we waren verwend. We kregen het commentaar van Liewe de Jong en Walter de Vries. Mooi dat je me weer binnen. Allereerst even een shout-out, Jerk, naar de wedstrijdcommissie, Liewe, of net? Ja, dat is gewoon fantastisch dat ze het geduld opbrengen konden om te wachten. Seizoen op een gegeven moment starten. Maar die helden ze toch weer uit. Een rottenstuk kwam er toch weer in. Want wij denken ik dat ze contact hebben met het Vleenveld van Lelystad. Dat ze wachten hebben dat die zeewiener is. En die hel ik steeds meer om. Nou, we hebben gewoon een fantastische wedstrijd, jongen, met alles in ziet. Want met alles in ziet, wat zie je erin dat het zo fantastisch weer? Nou, er weer een heel soort wisselingen in de vloot. Je moet natuurlijk schenken dat Jilles Bandstra won. Maar die moest er gewoon harder verwerken dan Juster. Want die moest vanuit de kopgroep, vanuit een vierde, vijfde plak, moest je naar voren klauwen. En pas in het tweede raak kon je de positie oernemen. Maar in het middenveld bar ik van alles. En wat wij wel heel frappant eigenlijk vonden, en is dat Pieter Jelle Stielker met de sterke jerken vanuit het achterin naar een tweede positie varen kon. Ja. Dat is ongelooflijk knap. Nou, dat dus. Maar ik zei niet als Jester, maar wat eigenlijk als wij zeiden, nou, het lijkt wel een tiger die steeds weer naar voren te sloept. En plakje voor plakje kwam hij naar voren.
En sneu dat het dan ten koste we natuurlijk hier van oorlogsscheppers. Maar ja, dat is wedstrijdziel. Diegene die voor je zit moet je inhalen. En diegene die erachter zit moet je erachter houden. Ja, er gebeurde gewoon heel soort. En bij de finish, dat we bij verschillende schepen, dan heb je 2 uur zielt, oorlogen zielt. En dan schot op schot, dat er nog van alles gebeurt. Dan gewoon fantastisch. Dat het geweldig. Zat dicht bij elkaar wegkomen, ja. Walter, laten we even bij het begin beginnen. De start. Hoe ging je die? Ja, die natuurlijk eerst al een paar keer uitstelde. Dus de skippers wel wat zenuwachtiger worden. En dan helpt die wien wat aan. En dan moeten alle die vakken wisselen. Want daar hebben we hier met allemaal aan. Maar er zijn wel 3 of 4 die een goede set in hebben om toch een oren vakker op te zetten. Nou, dan moet je naar die start en dan zie je dat sommigen toch een beetje concentratie van hen binnen zit. Maar omdat ze met die vakken aan de gang binnen, dan hebben ze net de start alle keer optimaal helpen. Van mij... Vrouwtje Meijer. Die zit er net echt mooi bij de start. En ik, de sterke Jerke zelf, die wie ik met die vak bezig. En dan ben je misschien toch eventjes demo bezig en iets minder maar de start. Ja. En dan moet je dat letterlijk wel een goede maatje. En dat hebben ze niet, want ze gewoon voortreffelijk hebben ze zield. Maar het is wel heel vol van belang. Maar het is natuurlijk een feest als je dit commentaar waar mooi maar zo'n wedstrijd, dat zoveel wisselingen binnen. Ja. En die wien die helpt steeds meer aan. En dus just, dat alles, iedereen met verrot om die dingen vooruit te krijgen. En hij doet het hele zwart erbij, omdat ze Saskia winnen, dat de wetter in gang gaat. En ze moeten er wat verdwaan om zo te vechten rond wien. Waren er gewoon ik nog misschien wel verrast toch dat de wien sappelt onluts? Dat het echt gewoon eigenlijk blijft stil weer. En nou wie het echt gewoon een onboordje. Of zie je dat? Er ziet wel wat meer aan te komen, maar ik hier net dacht dat er altijd hier naar heen ging en zo. Nee, dat hier ik niet verwachten. Nee, en dan krijg ik nog de golven erbij. Ja. Zo, dat zoals ik wel als we dan moest eigenlijk proberen een beetje meer, tenminste mijn gevoel, dat dan meer op snelheid varen giest en wat minder op hichten, want dan klappen die golven er. Vooral niet de laatste raakt, dan klappen die golven zo goed zien om, dan kan je beter een graadje leger sturen en wat meer op snelheid. Ja. En dat is natuurlijk prachtig mooi dat alle facetten van windkracht 2 naar een dikke 4 uur minstens. Dus dat is voor iedereen dat het werken. En prachtig mooie de liefdewels jongen en lui die de vakken op de loerte eruit halen en om heen te komen, want ze willen toch zeg maar de binnenste tonnen halen, juist krijgen we ze om. Dat de 3 skippen eigenlijk naar dezelfde tonnen te varen. En dan, dat is alle keer feest voor u om maar te zien. Ja, Liewe, de eerste tonronding, Makkum gaat er als eerste omheen. Wat gebeurt er daarna? Waarom kan Makkum dat net vasthouden? We hebben een oren slag maken. Nou, ik denk gewoon dat de vrouw Jansje dat die meer macht heeft. Dus juist gewoon dat jullie zei juist zelf al. We kennen Heeg en we kennen Hut. En Makkum is gewoon een stabiel schip. Die jongens zien er hartstikke goed mee. Maar zo'n vrouw Jansje heeft gewoon wat meer roer, heeft meer macht. En ik denk dat Klaas Koejeres, die vindt het natuurlijk sneu dat hij van het eerste plakje uitdrukt is. Maar hij heeft wel heel stabiel op dat tweede plak want tussen hem en nummer 3, Pieter Jilles, nou die koer er eigenlijk net bij komen we ook het zissen. Maar hij ziet het riant op het tweede plak. Ja. En dat zou je gewoon hoe het schip en hoe de bemanning. Ja. Dat die jongens gewoon een goed mooi draaien kennen. Want jij hebt de laatste slag naar de finish staan. Ja. Die pakt Pieter Jilles, neemt dan toch nog een via de troon, neemt dan nog een slag. Wie dat naar de finish staat. Wie dat een goeie zet om nog on te vallen op Makkum of zo is het van wie eigenlijk onmogelijk? Want voor uw gevoel zit er vrij bij. Dat hij hier wel, maar toen ze uiteindelijk door de finish wien, zitten er toch wel weer zo'n scheepslengtes tussen. Dat het niet een directe bedreiging weer, maar zegt wel dat de sterke Jerken staan er gewoon toch een beetje naar voren gaan. Maar het gaat weer gewoon te groot om Klaas Koperes te bedreigen. En van 15e naar 3e plak zie je dan. Hoe doe je dat? Monsterachtig. Hoe doe je dat? Goeie slagen, maatje. Het speel goed van elkaar hebben. Maar het waarschijnlijk mooi een adviseur ik steeds de rond te vinden ken om zijn slagen maatje te kennen. Ja.
Nou, onze rijden je dat niet. Nee. Een prachtige wedstrijd hier op Starum. Geweldig. Highlight voor jou? Nou, ik vond het wel bijzonder dat vrouwen Jansje op een gegeven moment toch weer met een paar klappen naar voren komen. Van mezelf wie het ook iets wat ik heel bijzonder vond, is dat Pieter Jilles met de sterke jerken vanuit de achterlijn naar voren komen. Vond ik wel heel opvallend. Wat wij ook nog jongen hebben, we wisten op een gegeven moment niet wat er met de grote pier onderhand weer, want die lag op een gegeven moment stief lijsten. En we zeggen dat zijn tuger heel erg bijfladderde. We zijn misschien de boppen wat verster doen. Dat spullen er bij. Ja, er zit een plooien in. Ja, er zit een grote plooien. We weten niet wat er onderhand weer. Dus misschien dat we daar naar achter komen kennen. Ja. Maar wat wij heel mysterieus vonden, is dat we Age Banstra maar de Vrije Verzena op een gegeven moment misten. En waar is die bedarre? Nou, waar is die bedarre? Ja, die wie fut. Helemaal uit de wedstrijd. Ja, wij hebben niet meer jongen. Die hebben hem net. Nee, en wij hebben dus niet veel jongen dat we zijn dat er een situatie van. Misschien had het wat met de eerste omloop te krijgen. Want toen hier bij de eerste boppenboei, dat vind ik bijzonder. Dat vrouwtje Meijer op een gegeven moment boppenboei een handje op sleeptouw hand heeft. Nou, dat werkt ik niet echt. Eerste tonronding wie dat heeft. Ja, dus wij denken, misschien heeft daar iets mee te krijgen aan de hand. Ja. Een bakboodsituatie, protestvlagen erin. En dat daar toch we misschien nu de wedstrijd gaan is. Je ziet je tot de boeien uit. Nou, dat hebben wij wel van plan. No? Ja? We willen het weten. We willen het helemaal uitzien. Ja. Tot van waar is Age Banstra bedarren? Dat is de grote vraag. Nou, als je het weten waar het Age Banstra bleun is, let het dus weten. Dan zie ik je het uit. En morgen komen we mooi een antwoord. Ja, morgen gaan we naar binnen. Naar binnen wetter. Is dat oorzielen, Walter? Ja, dat is wel een beetje oorziel. Vooral als we moesten peilen. Dan moesten meer rekening houden met de dieptes. En de raken die zal, dan krijg je wat de wienrichting is. Maar dan was dan met de raken meestal wat minder lang. En dat is maar gek. Wat draait de wien heen, maar nee, dat is wel een beetje oorziel. Ja. Nou, ik ben benieuwd. Of we en ging over meer, hè? Ja, voor in ieder geval. Ja, inderdaad. Nou, ik ben heel benieuwd of we best wel een spannende wedstrijd krijgen, maar een soort strijd, want dat ben wel de mooiste. Zeker, het is machtig mooi om je ben wedstrijden die kan wel niet lijsten. Hè? Nou, wil je morgen de wedstrijd volgen? Zorg dan gewoon weer naar onze livestream of ga naar de Indiek. Daar kun je het beste de wedstrijd zien van Heeg. Daar krijg dus van de IFKS 2026. Bedankt voor het zien en nog een hele mooie jong. Dankjewel. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.